Dit is een speciale uitzending van de Jensen Show. Welkom, dames en heren, jongens en meisjes, personen met vagina's en of penissen. Dit is mijn verjaardagsweek, geloof het of niet. Het is mijn verjaardagsweek. Ik word deze week 50. Lang zal ze leven, lang zal ze leven. 50 jaar oud, het is ongelooflijk. Hoe is het mogelijk? Wat een feest. Wat een week. 50 jaar oud. Robert Kerby Jensen. Geboren 12 april 1973 in Voorburg. Wordt deze week 50 jaar oud. En je weet, mensen gaan dat helemaal gek doen met 50 jaar. En gaan grote parties geven. En ik heb nog wel eens een avond met wat mensen gefantaseerd over wat voor een party ik had kunnen geven. Met alle domme showbiz-mensen en politieke mensen en weet ik veel wat allemaal. En dan ga je vieren dat je 50 wordt en dat je zo belangrijk bent en dat soort dingen. Nou, het is het allerlaatste wat ik doe voor mijn 50ste verjaardag. Dat is namelijk, ik vier het met zo min mogelijk mensen. Nou, laat ik zo zeggen, de mensen die belangrijk zijn in mijn leven. En dus dat is briljant en dat is mooi en dat is zoals het zou moeten zijn. Maar jullie zijn ook belangrijk voor mij, want jullie hebben ervoor gezorgd dat ik de afgelopen jaren dit heb kunnen doen. Wat we nu hier aan het opbouwen zijn en waar we mee verder gaan. En dat is Jensen.nl en we zijn compleet onafhankelijk. Ik kan compleet onafhankelijk opereren. Ik kijk naar al mijn oud-collega's in Hilversum. En het is een belachelijke figuur aan het worden. En het wordt maar erger en erger en erger. En ik kan hier mijn zoektocht naar de waarheid, hoe de wereld echt in elkaar steekt en hoe het echt werkt, die kan ik hier samen met jullie delen. En dankzij jullie kan ik dit voor heel veel mensen, kunnen we dit iedere keer laten zien. En ik ben daar zo dankbaar voor. En dat is ongelooflijk. En dat is denk ik ook, als je het leven zou willen uittekenen of willen voorspellen, als je geboren wordt of zo, dan zou het prachtig zijn als je op je 50ste een soort van vrijheid hebt waar je dit kan doen. En dat je daar ook je hele leven voor eigenlijk naar streeft om zo vrij mogelijk te zijn. En daarom ben ik daar zo dankbaar voor dat we dit hier kunnen doen, dankzij jullie. En dit is dus mijn verjaardagsweek. En ik ga jullie een cadeau geven. Dat heb ik besloten. En het is het worden een aantal shows. Die zullen misschien moeilijk verteerbaar zijn voor sommige mensen. Ik zal zo uitleggen waarom. Maar ze zullen voor de meeste mensen, je zal nooit meer hetzelfde naar het leven kijken. Dat is mijn cadeau voor mijn 50ste verjaardag aan jullie. En het is misschien niet makkelijk om de informatie die ik nu ga delen, de komende aantal shows. Ik weet nog niet hoe lang het gaat duren, want ik heb heel veel materiaal. We zijn hier al een tijdje mee aan de slag. Soms denken jullie misschien, als we even geen show doen of zo, dat we niet aan het werk zijn. We zijn altijd aan het werk. En dit, er was veel voorbereiding nodig om dit te vertalen en om dit goed te krijgen. En ik zal je er niet mee vermoeien, maar we zijn er altijd mee bezig. En ik ga zo meer uitleggen over het cadeau wat ik jullie ga geven. Het is geen makkelijk cadeau, maar het is een essentieel cadeau. En ik denk dat we daar nu met z'n allen aan toe zijn om naar het volgende niveau te gaan in het exposen van hoe de wereld echt werkt. En dat komt er dus zo aan. Maar ik geef jullie een cadeau en ik word 50 deze week. Wat me overigens geen ene flikker interesseert. Hè. Het doet me niks. Ik heb helemaal geen crisis. Of ik vond allemaal 50 prima, prachtig. Who cares? Ik leef niet anders dan ik altijd geleefd heb. Ik weet niet waarom sommige mensen zulke problemen hebben met die getallen. Who cares? Nou goed, dit even terzijde. Maar ik word dus 50.
En zoals jullie weten, wij doen dit hier compleet onafhankelijk. En puur door steun van jullie. Dus ik ga jullie een cadeau geven. En dat ga ik sowieso doen. Maar omdat sowieso doen we dit hier gratis altijd, dat weet je. Maar ik moet proberen om iedere maand de rekeningen te betalen. Dus iedere keer verzinnen we wat om weet je, mensen om hulp te vragen. Want dat hebben we echt nodig. Weet je moet het financieren. Zo werkt helaas de wereld. En compleet vrijblijvend. Ik weet, heel veel mensen hebben ons ook gesteund vorige maand. Doordat we natuurlijk opgelicht waren en bedonderd, belazerd waren we meer. En we moesten allemaal investeringen doen en dat is gelukt. En nu hebben mensen hun kleding inmiddels binnen bijna iedereen. Dus we hebben het hele systeem, we kunnen het nu onafhankelijk doen. We zijn er zo blij mee. Dus binnenkort als we een nieuwe kledinglijn doen of een nieuwe iets hebben, dan doen we het gewoon zelf. En er zit niemand meer tussen. Dankzij jullie. Het is geweldig wat jullie vorige maand gedaan hebben. Dus misschien denk je van, oké, weet je, ik heb al gegeven volgende maand. Daar gaat het mij niet om. Het is maar 2 tot 3% van de audience, de totale audience die ons financieel support. Dus daarom blijf ik het doen. En ik moet het ook doen, want ik heb voor de rest, wij hebben geen andere vorm van inkomsten, zoals jullie weten. Dus we hebben nu een ding. Als je mij wil feliciteren met mijn 50ste verjaardag en je kan het en je waardeert het en dan als je ons wil supporten met €50, dan zijn we zo dankbaar. Voor mijn verjaardag. 50 jaar word ik, 50. €50 donatie. Ik geef jullie een cadeau. Sowieso, ik doe alles gratis hier. Maar misschien lukt het. Jullie waardering stel ik zo op prijs. Ik ben zo dankbaar. En dat betekent ook dat we hier door kunnen gaan. Los van, weet je, alle nieuwe dingen die we doen. Dat we eigen nieuwe investeringen hebben gedaan. En dat moeten we constant blijven doen. Nieuwe bandwidth. Alles wordt duurder. Dat weet je ook. €50 support voor mijn verjaardag. Ik ben jullie eeuwig dankbaar. Dus dat is de actie die we nu even hebben. En ik zou het ook liever niet willen doen en niet hoeven vragen. Maar ja goed, dan had ik een ander pad moeten kiezen. Dan had ik net zoals John de Mol of Reinhard Oerlemans alleen maar sukkelige klote programma's moeten produceren. En dan was ik nu lui geweest en dat soort dingen. Dus ik heb daar nooit spijt van dat ik dat niet gedaan heb. Maar alleen op dit soort momenten soms als ik weet van, weet je wel, ik heb support nodig om ons in de lucht te houden. Maar bij deze, dank jullie wel als jullie dit willen doen. €50 voor mijn 50ste verjaardag. En here we go. Nou, dit is een andere uitzending. Vindt nu plaats dan we tot op heden gedaan hebben. 50 jaar word ik en een van de dingen als je 50 jaar wordt, misschien wat wel een beetje speelt, is dat je steeds meer scheid aan alles krijgt. En zeker als je het pad gekozen hebt van de waarheid, stap je daar niet meer van af. Ik kan me indenken als ik heb het even net over die andere gasten gehad die om die klote programma's produceren. Weet ik. Als je het pad van de neppigheid en de corruptie en de leugens volgt. Ik denk als je 50 bent en je bent er al zo diep in en je hebt er al zoveel geld verdiend, dan ga je door. Er zijn weinig mensen die er echt van afstappen. En meestal gaan kloten maar door en het wordt maar erger en erger. En die mensen worden maar more miserable than ever. En ik heb een andere kant gekozen. Ik heb de kant gekozen van de vrijheid. Ik ben de kant gekozen voor de waarheidonderzoeking. En waar ik dan zit, dan wil je eigenlijk alleen maar door. En je accepteert gewoon van, ik weet niet hoe het eindigt. Misschien maken ze je mond dood. Misschien vermoorden ze jezelf. Het maakt mij allemaal niet uit. Nogmaals, wat ik al vaker tegen jullie gezegd heb. Ik ben een verslagen man. Ik heb al verloren. Ik geef het toe. Maar dat maakt me zo gelukkig en sterk. Want van een verslagen man kan je het nooit winnen. Als je zegt van oké, je hebt al gewonnen. Joh, gaan jullie lekker verder in die wereld. Ik doe niet meer mee. Ik hoef geen respect meer daar te hebben. Ik hoef helemaal niks meer daar te hebben. Dus zo sta ik in de wereld als 50-jarige. En ik ga door. Nou, vandaag is een uitzending die zo de waarheid raakt. En dit worden lange uitzendingen. Dus nogmaals, ik zeg het is niet voor iedereen. Het is niet voor iedereen. Want vandaag toon ik aan en dat de wereld zoals we denken hoe die is, dat die niet zo is. En dit is een zo groot bewijs dat we in de maling genomen worden.
door een klein groepje mensen die ons en de mensheid al zo lang bespelen. En het worden hele lange uitzendingen. Veel mensen zullen afhaken nogmaals. Maar als je blijft hangen, zal het je leven veranderen. En ik weet, er zijn verschillende groepen mensen tussen ons. Je hebt de groep die al een tijd wakker is, omdat echt wakker. En al eerder dan ik, maatschappelijk gezien. Want laat me dit eventjes nog eerst over zeggen. Ik heb in mijn leven één heel krachtig moment gemaakt. Dat heb ik in het begin van Kiona ook verteld. En dat is een soort van bewustwording van dat dat was toen ik 24 was of 23. En dat was... Ik kwam uit een echte depressie. En niet ik ben depressief, ik voel me zo slecht. Zoals heel veel mensen dat woord gebruiken tegenwoordig. Dat is totaal niet wat depressie is. Depressie is donker. Depressie is niet te omschrijven. Als je dat voelt, als je dat echt... Dat is echt zwarter dan zwart. Daar zat ik in. Maar ik ben daaruit gekomen. En ik ben nooit meer terugbeland in dat zwarte. In het donkere. Maar ik ben daaruit beland. En... weet je, in essentie ging het erom dat de gedachtes... Ik kwam erachter, ik had het inzicht opeens... vanuit het donker zag ik opeens het licht. En wat was het licht? Dat de gedachten die ik had over mezelf en over alles... hoe ik naar de wereld keek... die waren helemaal niet van mij. Die waren me aangeleerd. En dat maakte me zo ongelukkig... omdat dat helemaal niet matchte met mijn hart, met mijn gevoel... met hoe ik was. En, weet je... Met de natuur, om het maar zo te zeggen. En met waar we allemaal onderdeel van zijn. Toen ik dat zag, is mijn leven veranderd. En het is nooit meer hetzelfde geweest. En het is altijd zo gebleven. Het is nooit teruggekomen. Het is nooit teruggekomen, dat gevoel. Maar ik weet wat het is. Ik weet wat het is. En ik weet waar dat vandaan komt. Dus het is erachter komen dat alles... wat je denkt, hoe het is, dat is niet zo. Het is je aangeleerd. En je moet het afleren om te zien hoe dingen echt zijn. En dat gaat vrij snel als je dat doorbroken hebt. Dus wat ik vanaf dat moment gezien heb... is dat eigenlijk het meeste is nep. Het is gelul, het is onzin. Het bestaat niet. Het is een perceptie. Nou, dat was mijn eerste echte wakker worden. En dat is de allerbelangrijkste. En wat ik daarna gedaan heb... ik ben mijn leven natuurlijk geweest leiden... en ik heb eigen dingen gedaan. En je onderzoekt meer... en je gaat door pieken en dalen. En dat soort dingen. Maar nooit zo erg als zeg maar een depressie. Dus je zag hoe nep de wereld is... vanaf dat moment dat ik dat inzicht had van mezelf. En je zag hoe nep het was. Nou, wat heb ik gedaan ook in mijn carrière? Ik heb de boel belachelijk gemaakt. Ik heb de showbiz belachelijk gemaakt. Ik heb veel humor. Want dat is ook belangrijk om te lachen, om het uit te lachen. Maar pas natuurlijk, en dat vind ik ook, daar moet je ook ouder voor zijn. En pas later, en ik ben daarmee begonnen 6 jaar geleden of zo. Dat je toch weer geconfronteerd wordt van... ja, maar er is nu iets aan de gang. Er klopt iets niet van... Oké, ik weet dat het nep is... Maar hoe werkt dat dan eigenlijk, die creatie van de perceptie? Van de realiteit waar ik zie dat heel veel mensen in leven. Terwijl ik denk het is nep. Wat een onzin allemaal. Nou, dat kan je lang weglachen. Maar op een gegeven moment voelde ik een kracht vrijkomen in de wereld die zo destructief en kwaad is. Wat ik bijna vergelijk met zeg maar, de depressieve gevoelens die ik had. Niet dat ik depressief werd van die kracht. Want de kracht kan mij niet raken. Alleen ik voel wel de donkerheid daarvan. En toen ben ik meer gaan duiken in van... op het juiste moment, toen ik er klaar voor was... van oké, wat is hier nou eigenlijk aan de hand? De leugenachtige media, wat ik voor mijn neus gezien heb... waar ik niet aan meegewerkt heb... want ik heb niet in de nieuwsmedia gezeten... maar ik weet precies hoe het werkt. En waarom gebeurt dit? En hoe wordt dit spel nou eigenlijk gespeeld? Nou, en daar heb ik een aantal inzichten in gekregen... door daarop te focussen. En daar ben ik op verder gegaan. En ik heb bijvoorbeeld mijn verleden gebruikt... als... iemand die in Hilversum een naam heeft en dat soort dingen. En toen heb ik die talkshow gedaan die zo anders was dan
alle andere talkshows op de televisie, die allemaal maar meelopen als schapen en in het systeem. Waardoor ik natuurlijk na 2 seizoenen gecanceld ben. En terwijl dat was natuurlijk compleet onnodig. Het was een heel ander geluid en het was vrij succesvol. Maar ik ben daarna natuurlijk doorgegaan. En dit was altijd mijn doel om in de vrije wereld te opereren. Om hier verder in te gaan. En om mensen deelname en deel te maken van mijn eigen zoektocht van hoe dingen echt in elkaar steken. Hoe dingen echt zijn. En ook een soort van delen van inzichten, gevoelens. En gewoon ook de neppigheid. En ook een soort van waarschuwing van het kwaad wat ik voel wat er aan zit te komen. En wat in ons leven al een tijd geleden is getreden. Wat ik nooit een plek kon geven. Maar wat ik nu heel duidelijk zie. En natuurlijk zeker sinds corona. Waarom zag ik corona zo snel als eerste ongeveer? Er zijn niet veel mensen op deze wereld die het standpunt innam. En die kon uitleggen wat hier aan de hand was. Er zijn er maar een handjevol mensen die dat en zeker in de media hebben gedaan. Wat ik gedaan heb wereldwijd. En dat is niet mezelf op de borst slaan. Maar het is gewoon, voor mij is het zo overduidelijk nep. En ik zag toen, maar door corona heb ik zo duidelijk gezien de kwade krachten en hoe ver ze gaan, deze mensen, als je ze mensen wil noemen, maar deze kracht, hoe anti-menselijk ze zijn, hoe anti-mens het is. Hoe het eigenlijk is, het gewoon je leven zo verrot mogelijk maken. En de jaren daarna hebben we natuurlijk diep gekeken naar hoe dingen dus echt werken in de wereld. En daar is een wereldwijd wakker worden uit ontstaan. Wat fantastisch is en wat onze redding zou kunnen zijn. Maar, en dit is niet zo'n leuke boodschap voor het verjaardagscadeau. Laten we heel eerlijk zijn. We zitten in een eindfase waar we of op miraculeuze wijze uitkomen door wat ik altijd noem de muur van menselijk bewustzijn, waar ik heel veel vertrouwen in heb. Door het wakker worden van heel veel mensen. Maar het is een narrow escape als het gaat lukken. Waarom zeg ik dit? Omdat de plannen die uitgevoerd worden op dit moment en alles waar mensen zoiets van hebben van het klopt toch allemaal niet. Die plannen zijn al zo lange tijd geleden ontwikkeld. En die worden nog steeds doorgevoerd. En vanavond of vandaag of vanmiddag, wanneer je het ziet, weet ik veel, toon ik aan, bewijs ik voor jullie allemaal dat dit al zo lange tijd geleden verzonnen is. En toen ik dit voor het eerst geconfronteerd werd met deze informatie, dat was voor mij ook een soort van eye-opener waar je echt zo'n ding van hebt van oké, kijk, het spirituele, het goddelijke, om het maar zo te zeggen, wat het allerbelangrijkste is in je mensen. Ik zeg niet dat zeg ik wel. Daar was ik uit. Ik heb dat complete vertrouwen in dat. En daarom zeg ik ook van, het maakt me niet uit als ze mijn mond doodmaken. Het maakt me niet uit als ze me vermoorden. Het maakt me niet uit. Take me, please. Ik heb helemaal vertrouwen in dat geheel. Dat is fijn. Dat is allemaal goed. Dat klopt. Maar het maatschappelijke, om het maar zo te zeggen. Het maatschappelijke van hoe die maatschappij en hoe mensen dus reageren op elkaar en hoe mensen hoe dat in elkaar steekt. Wat ik vanavond met jullie ga delen, of vandaag met jullie ga delen, is een begin van voor mij toen ook van oké, dit is overduidelijk het bewijs dat dit gewoon een gecreëerd systeem is door een heel klein groepje mensen die alles in handen hebben. Allemaal. En dat het krankzinnige is dat het niet iets is van de afgelopen jaren. Het is iets van echt wel 100 jaar plus jaar geleden. En misschien veel langer dat die krachten en die mensen in families en informatie, weet je, die ze klein houden in geheime genootschappen,
die dat alleen maar met elkaar blijven delen om de meerderheid eronder te krijgen. Maar waarom zitten we nu in een eindfase? Omdat je zal zo meemaken, je zal zo zien, dat het plan is dus is zo lange tijd geleden ingezet. Met als doel om de mens te controleren. Het is allemaal controle van de bevolking. Het is controle van de bevolking. Maar voornamelijk ook hoeveel mensen er op deze planeet leven. En die paar mensen, die aantal mensen die dan mogen leven op deze planeet, moeten onder totale controle staan van een klein groepje mensen. En die zijn daar allemaal mee bezig geweest. En ik weet dat mensen naar mij zitten te kijken en denken, die gast is helemaal gek geworden. Maar dat brengt nou op het punt de verschillende groepen mensen die er op deze planeet rondlopen. Ik begin bij mensen die dit dus hier al heel lang mee bezig zijn. Dat is een heel klein groepje mensen. En die waarschijnlijk ook alle fragmenten die ik ga draaien vandaag en laat zien en deel met jullie al kennen. Maar zelfs binnen dat kleine groepje zullen heel veel mensen dit nog nooit hebben gehoord en gezien en meegemaakt. Wat ik ga delen. Maar dat is een heel klein groepje. Door Kiona, wat ik dus uiteindelijk, even iets positiefs, zie als een grote fout van de gasten die dit controleren, omdat dit zo'n fake en nonsens ding was, is dat kleine groepje veel groter geworden. Die nog steeds verbaasd zullen zijn van de informatie die ik zo ga delen. Maar dat is dus het positieve. Dus die groep is groter geworden. Maar dit is een core van een groep die hier al zo lang mee bezig is. Die heel veel weet van hoe het echt speelt en hoe het echt werkt. Dat moet altijd de combinatie zijn tussen het spirituele en het daadwerkelijk doorprikt hebben van het menselijke. Als je alleen maar doorprikt hebt van de maatschappij. Als je alleen maar de maatschappij doorprikt hebt, mis je altijd één deel. Je mist altijd het allerbelangrijkste namelijk. Van onze relatie tot iets groters. Want dan krijg je toch altijd mensen die blijven toch in een soort van vernauwde doos zitten van het menselijke brein, de rationaliteit, het rationele. Die mensen zitten vast in het rationele, ondanks het feit dat ze veel weten van wat er niet klopt. Maar nog steeds zijn ze van de ene naar de andere kant te manoeuvreren. Dat is niet die groep. Er is een hele kleine groep die combinatie heeft tussen het spirituele, het echt daadwerkelijke menselijke, en die dus de maatschappij heeft doorprikt. En de krachten daarachter dus ziet en weet hoe ze het spelen. Hele kleine groep. Maar die is groter geworden. En dat is heel belangrijk. Maar de tweede groep is ook super belangrijk. Dat zijn mensen die echt wakker geworden zijn. En die zeggen, hier klopt helemaal niet. Nee, er klopt hier iets niet. En die groep is, wat ik begrijp van de mensen die in die eerste groep zitten, dat die groep is nog nooit zo groot geweest. Want in het begin was het, niemand wist hoe corrupt het was. Ze hebben het zo goed weg weten te houden. Daarom nogmaals zeg ik dat Kiona fout geweest is. Het is te overduidelijk dat het niet klopt. En dat de krachten dus ergens anders liggen dan die sukkels in die politiek en wat in de media en wat die gepresenteerd worden in de media als de mensen die de boel in een gezonde democratie, in een parlementaire democratie, zeg maar aan het touwtjes zogenaamd trekken. En die de boel organiseren. Die zijn er natuurlijk helemaal niet. Die groep is zo groot geworden. En voor die groep, er zijn er heel weinig mensen die de informatie die ik zo met jullie ga delen, weten. Maar voor deze groep zal het wederom de bevestiging zijn. En ik denk dat daar heel veel mensen van jullie onder zitten in die tweede groep. Dit zal de bevestiging worden van wat jullie voelden dat er aan de hand is. Dat er iets niet klopt. En dat we gemanipuleerd worden. En dat we bespeeld worden. Nou, dan heb je dus die groep is zo groot geworden. Die is zo groot geworden. En dat zal onze redding moeten zijn. De narrow escape, vlak voor de finishlijn, het ravijn in. De vierde groep is echt een groep die mij nu ook, wat ik nu allemaal zeg, voor gek verklaart. Die iedereen voor gek verklaart. Die niet eens willen denken in complottheorieën. Want de mensen die denken dat alles willekeur is.
Het gebeurt gewoon zo. Nee, het is allemaal zo complex. En dat er een groepje mensen zijn die het allemaal kunnen besturen. Ja, nee, dat is absurd. Nee, dat is... ten eerste, dit is nog de ergste van deze mensen. Die zeggen van, ik wil niet eens zo denken dat het zo zou kunnen zijn. Nee, doe mij nog maar een café latte. Weet je, deze mensen zijn verloren. En gevaarlijk. Ze zijn echt gevaarlijk. Omdat ze zo dom zijn. Er is niks aan de hand. Geen kritische denkers, niks. Maar dat is die groep. En die is gigantisch. Dat is de grootste groep. Maar dus die groep van de wakker wordende mensen. En dat is altijd, die groep zal het moeten gaan redden. Het hele menselijke experiment. Om het maar zo te zeggen. Maar Kiona heeft voor mij laten zien, ik heb het heel vaak gezegd, ik zei het van het begin. We hebben in fascisme geleefd. Fascistische tijden. En mensen die denken nu dat het allemaal weer een beetje normaal is. Ze laten ons even vrij. Er komt een shit op ons af de komende tijd. Het is ongelooflijk. Maar ik zeg dit niet om mensen bang te maken. Ik zeg dit om mensen sterker te maken. Ik zeg dit om mensen voor te bereiden. Dat is ook altijd wat ik gedaan heb met Kiona. Ik heb nooit mensen bang gemaakt. Nooit. Ik heb laten zien van wat er niet klopte aan het hele narratief, het hele verhaal. Is het beangstigend dat we bespeeld worden en dat we voorgelogen worden? Tuurlijk is dat een verschrikkelijk ding. Maar dat is niet waar je bang voor hoeft te zijn. Je hoeft niet bang voor te zijn. Het zijn sukkels. Ze dienen uitgelachen te worden. En er dient gezegd te worden tegen al deze idioten. Fuck you, we gaan niet meer mee. En dat dus moet je sterker maken. Je moet voorbereid zijn op de nonsens en de fake, de echte fakeheid die ze op ons af gaan vuren de komende tijd. En de komende jaren. Het wordt nog veel erger dan corona. En waarom ga ik er nu zo hard in? Waarom zeg ik dat? Het heeft denk ik te maken met ook dat ik ook weer, weet je, weer verder wil op een andere manier van laten zien hoe dingen echt zijn. En daar moet ik mezelf ook in pushen. Ik heb ook mijn gemakzuchtige kant. Maar omdat dit al zo'n lange tijd uitgedacht is. Dit is zo lang geleden bedacht. En er zijn zulke kwade mensen. En er wordt altijd gezegd. Waarom zijn er dan niet meer klokkenluiders? Waarom zijn er niet meer mensen die het verteld hebben? Maar weet je wat het ding is? En dit wordt voornamelijk door die groep van mensen die zeggen van, het is allemaal maar willekeur. Dan moeten we klokkenluiders zijn. Die willen niet luisteren naar klokkenluiders. Want die zijn er namelijk wel geweest. En daar gaan we het nu over hebben. En daar hebben we het over. Waar we het over gaan hebben is het volgende. Een fantastische man. Hij heet Dr. Lawrence Dunegan. Dr. Lawrence Dunegan. Dit is de setting. 1969. Er is een bijeenkomst van, geloof het of niet, een bijeenkomst van kinderartsen en studenten op 20 maart 1969 in de Pittsburgh Pediatric Society. Was gevestigd op de Ridge Avenue in Pittsburgh. Daar was een spreker die dag. Die heette Dr. Richard Day. Dat was een vooraanstaand professor en arts en medisch directeur van de organisatie, en daar komt hij, Planned Parenthood. Planned Parenthood is in Amerika, het is de grote abortuskliniek, om het maar zo te zeggen. Het is opgericht in 1921 door Margaret Sanger, een voorstander van anticonceptie
en een lid van de American Eugenics Society. Nou, dan weet je wat eugenics is. Dat is gewoon één ras, één mens, één superieur ras. Eugenics. Daar was zij de voorzitter van. En die lobbyde voor zogenaamd vrouwenrechten, toegang hebben tot anticonceptiemethoden en onderwijs. Maar waar het natuurlijk eigenlijk om gaat, het is gewoon de bevolkingscontrole. Alles wat je vanavond gaat horen, en vandaag, ik zeg iedere keer vanavond, omdat ik zo'n late night gevoel heb, maar alles wat je gaat horen gaat over bevolkingscontrole. Er is een groepje mensen die wil controleren hoeveel mensen op deze planeet zijn, wat deze mensen doen, en die moeten gecontroleerd worden. Dus Dr. Richard Day, die was daadwerkelijk de directeur van de organisatie Planned Parenthood. Die gaf in 1969 in Pittsburgh een speech. Daarna, na die speech, ging die uit eten met een kleiner groepje mensen. En dat was gezellig. Het waren allemaal topmensen in hun veld. En onder dat groepje, een van de mensen was Dr. Lawrence Dunegan. Waar ik het net al over had. En Dr. Lawrence Dunegan, die was ook een kinderarts. En die was ook een gerenommeerd iemand daar in de States. En op een gegeven moment, als directeur van Planned Parenthood, Dr. Richard Day wist wat de plannen waren die dit kleine groepje mensen had voor de wereldbevolking. En Dr. Richard Day die zei tegen iedereen, ik wil dat je geen aantekeningen maakt hiervan. Dit is echt wat ik deel met jullie. Maar dit is hoe het plan is. Dit is wat ze willen gaan doen. En dit gaat ze ook gewoon lukken nu, want de techniek gaat zo veranderen dat ze daar komen met het eindresultaat. Complete controle over de mensheid. Dus die Dr. Richard Day, die vertelde alle plannen van wat je kan zeggen, wat de mensen van de globalisten, van de New World Order, van de echte, diepe, geheime societies, de society, die onze perceptie van hoe de wereld is, al zo lang bespelen. Dr. Lawrence Dunegan heeft dat allemaal aangehoord. En heeft toen hij thuis kwam, hij vond het een hele indrukwekkende wat hij allemaal hoorde. Maar hij vond het ook zo letterlijk fantastisch. Hij denkt, dit kan nooit zo plaatsvinden. Sommige dingen zijn wel logisch, maar sommige dingen hebben we echt waar. Gaat het daar naartoe? Wat een afgrijzelijke wereld. Dus Dr. Lawrence Dunegan heeft bij thuiskomst in 1969 aantekeningen gemaakt van wat daar gezegd is. Wat dus Richard Day heeft verklaard en uitgelegd over de plannen van deze griezels, van wat ze met de wereld willen. Nou, moeten we weten dat is 1969, en ik ga dat hier heel vaak, ga ik het erover hebben. 1969, dat is nu 54 jaar geleden. 54 jaar geleden. Toen Dr. Lawrence Dunegan, die is op een gegeven moment naar buiten getreden hiermee, met in een interview met een dame genaamd Randy Engel. En Dr. Lawrence Dunegan, die heeft verteld wat hij die avond gehoord heeft in 1969. Wat dus 1969, wat 54 jaar geleden is. Hij deed dit interview in 1989. Dus 1969 is 54 jaar geleden, maar 1989 is 34 jaar geleden. Hij heeft dit letterlijk gehoord uit de mond van iemand die weet wat de plannen is van deze griezels met de wereld. Dr. Richard Day is overleden in 1989. Dus de man die dit in 1969 allemaal verteld heeft. Die is overleden in 1989. Dr. Lawrence Dunegan is overleden in 2004. Dus dat is ook inmiddels al 20 jaar geleden. Dus deze mensen leven niet meer. Maar deze mensen hebben bestaan. Deze mensen zijn er. Het is nog steeds te vinden dat ze bestaan hebben. De informatie die hier vrijgegeven wordt en vrijkomt is ongelooflijk. Ze hebben bestaan. Het is nog steeds gedocumenteerd. Misschien wordt het ooit een keer weggehaald als dit verhaal groter wordt. Maar toen ik dit voor het eerst hoorde, toen wist ik, alles is gecreëerd. Alles is nep. Niks van wat wij denken hoe dingen plaatsvinden, gebeurt
met willekeur, gebeurt spontaan. Het is allemaal gepland. Dit is een groepje mensen die al zo lang de perceptie van wat wij denken wat er gebeurt kunnen bespelen en beïnvloeden. En ik begin meteen met een klein fragment. Dit is het slechtste audiofragment wat we hebben. Daarna wordt het beter. Het is allemaal audio. Maar dit is dus Dr. Lawrence Dunegan. Die vertelde wat hij in 1969 gehoord heeft. Hij vertelt dit in 1989. Wat hij in 1969 gehoord heeft over het volgende. En dat is namelijk wat het eindspel is waar ze naartoe willen. En wat je nu ziet gebeuren om je heen. Dat is wat ik zo vaak zeg. De chip in je hand. Waar alles in zit. Waardoor je helemaal gecontroleerd kan worden door alles. Door deze griezels. Je hebt niks meer. Alles zit erin. Je identiteit, je bankpas, dat soort dingen. En ze kunnen je afsluiten wanneer ze willen. Het is gewoon China maal 10. Dat is wat ze willen. Dat is het eindspel. Overigens, wat ik allemaal vandaag ga uitzenden. En de komende dagen. Dit is waar we David Icke het meeste van gehaald heeft. Dit is waar Alex Jones het meeste van gehaald heeft. Dit is waar de meeste mensen die vertellen van dit zijn de plannen en zo is. Dit is een hele belangrijke bron geweest. En daarna, wat deze mensen gedaan hebben. Want weet je, het zijn geen conspiracy complotdenkers, de Ikes en de Jones, weet ik wat allemaal. Dit zijn mensen die hebben dit gehoord. En die zijn toen zelf op zoek gegaan. Klopt dit allemaal? En die zijn erachter gekomen, ja, het klopt. Maar die krijgen natuurlijk het label complotdenker. Omdat de domme mensen en de media die gaan zeggen, er is geen bewijs voor dat het zo is. Maar niemand kijkt naar dit soort bewijzen. Wat hier heeft plaatsgevonden en wat hier gezegd is. Dr. Lawrence Dunegan zegt meer dan 30 jaar geleden het volgende, dat dit het plan is wat ze hebben voor de mensheid en wat hem verteld is 54 jaar geleden. This cashless society, this is the first time, I believe, in the history of the human race where the entire population of the world can be controlled economically so that somebody can say, I know I'm pushing the right buttons, I know how much credit you have electronically, I know where you spend your money electronically, and you cannot buy, you cannot sell unless you get on my computer. Right now you have a half a dozen credit cards in your pocket, but pretty soon they'll be narrowed to one credit card, and then when the ostensible reason is people lose their credit cards, and we have to get rid of that and put the implant in. That's right. And where can you put the implant? On your hand or on your forehead? Where it has to be accessible to the skin. So your right hand in your forehead. Dus ze praten hier over de chip die alles kan controleren. En er wordt een implant in je hand. En dit is meer dan 30 jaar geleden. En het is hem verteld 54 jaar geleden. Ik ga dit zo vaak herhalen. En het wordt zo vervelend, maar ik blijf het doen. 54 jaar geleden werd verteld van dit is waar het naartoe gaat. Een implant in je hand waar je helemaal gecontroleerd wordt. En wat zie je nu? Wat zie je nu in de media? Wat zie je overal? Wat zie je in Zweden gebeuren? Mensen die laten nu al iets implanteren in hun hand. En het wordt nu gewoon een beetje normaal gemaakt. Tatoeages met implanten en weet ik veel wat allemaal. Ze zijn natuurlijk nu zover, maar het plan is al zo oud en hier werken ze heel systematisch, heel slim naartoe. Dit is het plan van de griezels. 54 jaar geleden verteld, maar tientallen jaren daarvoor al bedacht. Het is alleen de techniek moet eventjes meelopen en moet even komen. En mensen als groep moeten langzaam gemanoeuvreerd worden en gemanipuleerd worden psychisch naar die situatie. En dan is het einde van de mens. En dan komt er een nieuwe mens en dat is een computer. En dat is een robot en die is totaal te controleren door andere robot. En natuurlijk de mensen die de robot programmeren. Dit is de mensheid. Dit is waar ze naartoe willen. En wat je gaat horen en zien de komende dagen is eigenlijk informatie die dus gedeeld is in 1969, verteld is in 1989. En opeens wordt alles duidelijk en alles is logisch van wat we eigenlijk in ons, ik ben nu 50 dus, wat ik in mijn mensenleven gezien heb. Maar als je ouder bent, dan ga je ook zeggen van, wauw,
dit is dus zo gebeurd. Maar nog belangrijker is, er worden dingen straks verteld in 1989... naar aanleiding van informatie uit 1969... die nu in 2023 actueel zijn en die je met je eigen ogen ziet gebeuren. Dus wat bevestigt dit? Dit is een plan wat uitgerold wordt over de mensheid. En wij worden gewoon voorgelogen en we worden gemanipuleerd. Dus hier is het interview. Het is Randy Engel, die hoor je niet. Maar je hoort de statements van Dr. Lawrence Dunegan... over de informatie die hij kreeg in 1969. En laten we eerst eens beginnen met... of er een macht is, een kracht... die daadwerkelijk dus dit aan het organiseren is. There has been much written and much said by some people who have looked at all the changes that have occurred in American society in the past 20 years or so, and who have looked then retrospectively to earlier history of the United States and indeed of the world, and come to the conclusion that there is a conspiracy of sorts which influences, indeed controls, major historical events not only in the United States but around the world. This conspiratorial interpretation of history is based on people making observations from the outside, gathering evidence, and coming to the conclusion that from the outside they see a conspiracy. Their evidence and conclusion are based on evidence gathered in retrospect, period. I want to now describe what I heard from a speaker in 1969, which in several weeks will now be 20 years ago. The speaker did not speak in terms of retrospect, but rather predicting changes that would be brought about in the future. The speaker was not looking from the outside in, thinking that he saw conspiracy. Rather, he was on the inside, admitting that indeed there was an organized power, force, group of men who wielded enough influence to determine major events involving countries around the world. And he predicted, or rather expounded on changes that were planned for the remainder of this century. As you listen, if you can recall the situation, at least in the United States in 1969 and the few years thereafter, and then recall the kinds of changes which have occurred between then and now, almost 20 years later, I believe you'll be impressed with the degree to which the things that were planned to be brought about have already been accomplished. Some of the things that were discussed were not intended to be accomplished yet by 1988, but are intended to be accomplished before the end of this century. There is a timetable, and it was during this session that some of the elements of the timetable were brought out. Anyone who recalls early in the days of the Kennedy presidency, the Kennedy campaign, when he spoke of progress in the decade of the 60s, that was kind of a cliche in those days, the decade of the 60s. Well, by 1969, our speaker was talking about the decade of the 70s, the decade of the 80s, and the decade of the 90s. So that I think that terminology, that way of looking at things and expressing things, probably all comes from the same source. Prior to that time, I don't remember anybody saying the decade of the 40s and the decade of the 50s. So I think this overall plan and timetable had taken important shape with more predictability to those who control it sometime in the late 50s.
that's speculation on my part. In any event, the speaker said that his purpose was to tell us about changes which would be brought about in the next 30 years or so that an entirely new worldwide system would be in operation before the turn of the century. As he put it, we plan to enter the 21st century with a running start. He said as we listened to what he was about to present, he said, some of you will think I'm talking about communism. Well, what I'm talking about is much bigger than communism. At that time, he indicated there is much more cooperation between East and West than most people realize. In his introductory remarks, he commented that he was free to speak at this time. He would not have been able to say what he was about to say even a few years earlier, but he was free to speak at this time because now, and I'm quoting here, everything is in place and nobody can stop us now. That's the end of that quotation. He went on to say that most people don't understand how governments operate, and even people in high positions in governments, including our own, don't really understand how and where decisions are made. He went on to say that the people who really influence decisions are names that, for the most part, would be familiar to most of us, but he would not use individuals' names or names of any specific organizations. But that if he did, most of the people would be names that were recognized by most of his audience. He went on to say that they were not primarily people in public office, but people of prominence who were primarily known in their private occupations or private positions. The speaker was a doctor of medicine, a former professor at a large Eastern university, and he was addressing a group of doctors of medicine, about 80 in number. His name would not be widely recognized by anybody likely to hear this, and so there's no point in giving his name. The only purpose in recording this is that it may give a perspective to those who hear it regarding the changes which have already been accomplished in the past 20 years or so, and a bit of a preview to what at least some people are planning for the remainder of this century, so that we or they would enter the 21st century with a flying start. Some of us may not enter that century. His purpose in telling our group about these changes that were to be brought about was to make it easier for us to adapt to these changes. Indeed, as he quite accurately said, they would be changes that would be very surprising and in some ways difficult for people to accept. And he hoped that we, as sort of his friends, would make the adaptation more easily if we knew somewhat beforehand what to expect. Somewhere in the introductory remarks, he insisted that nobody have a tape recorder and that nobody take notes, which for a professor was a very remarkable kind of thing to expect from an audience. Something in his remarks suggested that there could be negative repercussions against him if it became widely known what he was about to say to our group, if it became widely known that indeed he had spilled the beans, so to speak. When I first heard that, I thought maybe that was sort of an ego trip, somebody enhancing his own importance. But as the revelations unfolded, I began to understand why he might have had some concern about not having it widely known what was said.
Although this was a fairly public forum where he was speaking, remarks were delivered, but nonetheless he asked that no notes be taken, no tape recorder be used, suggesting there might be some personal danger to himself if these revelations were widely publicized. Again, as the remarks began to unfold and some of the rather outrageous things that were said at that time, they certainly seemed outrageous, I made it a point to try to remember as much of what he said as I could, and during the subsequent weeks and months and years to connect my recollections to simple events around me, both to aid my memory for the future, in case I wanted to do what I'm doing now, record this, and also to try to maintain a perspective on what would be developing if indeed it followed the predicted pattern, which it has. At this point, so that I don't forget to include it later, I'll just include some statements that were made from time to time throughout the presentation, just having a general bearing on the whole presentation. One of the statements was having to do with change. People get used, the statement was, people will have to get used to the idea of change. So used to change that they'll be expecting change. Nothing will be permanent. This often came out in the context of a society of where people seem to have no roots or moorings, but would be passively willing to accept change simply because that was all they had ever known. This was sort of in contrast to generations of people up until this time, where certain things you expect to be and remain in place as reference points for your life. So change was to be brought about, change was to be anticipated and expected and accepted, no questions asked. Another comment that was made from time to time during the presentation was, people are too trusting. People don't ask the right questions. Sometimes being too trusting was equated with being too dumb. But sometimes when he would say that and say people don't ask the right questions, it was almost with a sense of regret, as if he were uneasy with what he was a part of and wished that people would challenge it and maybe not be so trusting. Another comment that was repeated from time to time, this particularly in relation to changing laws and customs and specific changes. He said everything has two purposes. One is the ostensible purpose, which will make it acceptable to people. And second is the real purpose, which would further the goals of establishing the new system and having it. Frequently he would say, there's no other way. There's just no other way. This seemed to come as sort of an apology, particularly when at the conclusion of describing some particularly offensive changes. For example, the promotion of drug addiction, which we'll get into shortly. He was very active with population control groups, the population control movement, and population control was really the entry point into specifics following the introduction. He said the population is growing too fast. Numbers of people living at any one time on the planet must be limited, or we will run out of space to live. We will outgrow our food supply, and we will overpollute the world with our waste. People won't be allowed to have babies just because they want to or because they are careless. Most families would be limited to 2. Some people would be allowed only 1, and the outstanding person or persons might be selected and allowed to have 3. But most people would allow to have only 2 babies. That's because the zero population growth is 2.1
children per completed family, so something like every 10th family might be allowed the privilege of the third baby. To me, up to this point, the word population control primarily connoted limiting the number of babies to be born, but this remark about what people would be allowed and then what followed made it quite clear that when you hear population control, that means more than just controlling births. It means control of every endeavor of the entire world population. A much broader meaning to that term than I had ever attached to it before hearing this. As you listen and reflect back on some of the things you hear, you will begin to recognize how one aspect dovetails with other aspects in terms of controlling human endeavors. Well, from population control, a natural next step then was sex. He said sex must be separated from reproduction. Sex is too pleasurable and the urges are too strong to expect people to give it up. Chemicals in food and in the water supply to reduce the sex drive are not practical. The strategy then would be not to diminish sex activity, but to increase sex activity, but in such a way that people won't be having babies. And the first consideration then here was contraception. Contraception would be very strongly encouraged, and it would be connected so closely in people's minds with sex that they would automatically think contraception when they were thinking or preparing for sex. And contraceptives would be made universally available. Nobody wanting contraception would be find that they were unavailable. Contraceptives would be displayed much more prominently in drugstores and right up with the cigarettes and the chewing gum out in the open rather than hidden under the counter where people would have to ask for them and maybe be embarrassed. This kind of openness was a way of suggesting that contraceptives are just as much a part of life as any other item sold in the store. And contraceptives would be advertised. And contraceptives would be dispensed in the schools in association with sex education. The sex education was to get kids interested early, making the connection between sex and the need for contraception early in their lives, even before they became very active. At this point, I was recalling some of my teachers, particularly in high school, and found it totally unbelievable to think of them agreeing to, much less participating in distributing contraceptives to students. But that only reflected my lack of understanding of how these people operate. That was before the school-based clinic programs got started. Many cities in the United States by this time have already set up school-based clinics, which are primarily contraception, birth control, population control clinics. The idea then is that the connection between sex and contraception introduced and reinforced in school would carry over into marriage. Indeed, if young people, when they matured, decided to get married, marriage itself would be diminished in importance. He indicated some recognition that most people probably would want to be married, but that this certainly would not be any longer considered to be necessary for sexual activity. No surprise then that the next item was abortion, and this now back in 1969, 4 years before Roe v. Wade. He said abortion will no longer be a crime. Abortion would be accepted as normal and would be paid for by taxes for people who could not pay for their own abortions. Contraceptives would be made available by tax money so that nobody would have to do without contraceptives. If school sex programs would lead to more pregnancies in children, that was really seen as no problem. Parents who think they are opposed to abortion on moral or religious grounds will change their minds when it is their own child who is pregnant.
So this will help overcome opposition to abortion. Before long, only a few diehards will still refuse to see abortion as acceptable, and they won't matter anymore. Homosexuality also was to be encouraged. People will be given permission to be homosexuals. That's the way it was stated. They won't have to hide it. And elderly people will be encouraged to continue to have active sex lives into their very old age as long as they can. Everyone will be given permission to have sex, to enjoy however they want. Anything goes. This is the way it was put. And I remember thinking how arrogant for this individual or whoever he represents to feel that they can give or withhold permission for people to do things. But that was the terminology that was used. In this regard, clothing was mentioned. Clothing styles would be made more stimulating and provocative. Recall back in 1969 was the time of the miniskirt, when those miniskirts were very, very high and very revealing. He said it's not just the amount of skin that is exposed that makes clothing sexually seductive, but other more subtle things are often more suggestive. Things like movement and the cut of clothing and the kind of fabric, the positioning of accessories on the clothing. If a woman has an attractive body, why should she not show it, was one of the statements. There's was not detail on what was meant by provocative clothing, but since that time, if you watch the changes in clothing styles, blue jeans are cut in a way that they're much more tight-fitting through the crotch. They form wrinkles. Wrinkles essentially are arrows, lines which direct one's vision to certain anatomic areas. And this was around the time of the burn your bra activity. He indicated that a lot of women should not go without a bra. They need a bra to be attractive. So instead of banning bras and burning them, bras would come back, but they would be thinner and softer, allowing more natural movement. It was not specifically stated, but certainly a very thin bra is much more revealing of the nipple and what else is underneath than heavier bras that were in style up to that time. Ik had jullie gezegd, dit is een andere uitzending dan normaal. En sommige mensen zullen afgehaakt zijn. Maar voor de mensen die er nog steeds zijn, dit is gewoon echt fascinerend. Nogmaals. Dit is een gesprek of een speech die iemand gehouden heeft. Of informatie van 54 jaar geleden, 34 jaar geleden verteld. Dus dit is ongelooflijk. Een paar dingen uit het eerste stuk. Dit is natuurlijk beangstigend. Alles is op zijn plaats en niemand kan ons nu stoppen. Nou, als je dan, dit is pas het begin, maar als je hoort, ik heb al laten horen dat ze dus die chip al gepland hadden. En je ziet, het gaat maar door. Met andere woorden, dat klopt. Alles is op zijn plaats en niemand kan ons nu stoppen. Prachtig stuk wat hij ook natuurlijk zegt, dat politici niet eens doorhebben waar die plannen nou allemaal vandaan komen. En dat is natuurlijk. Mensen zullen moeten wennen om te veranderen. En dat is natuurlijk om mensen constant te verwarren ook. Hè? Dus dan destabiliseer je. Wat hij zegt inderdaad, voor die tijd, voor 1969. Waar was het eigenlijk een soort van, je had een basis in het leven en het was stabiel en daar zorgde je voor, zeg maar, of het nou gezin was of wat dan ook. Er was een stabiliteit. Daarna moest dat verwoest worden. En waarom dat verwoest moet worden, dat komt straks ook weer naar buiten. Maar het is uiteindelijk allemaal bevolkingscontrole. Controle van de hoeveelheid mensen op deze planeet en wat ze doen en hoe wij daar beter van kunnen worden. Maar mensen moeten wennen om constant te veranderen. En dan dat seks is natuurlijk ongelooflijk. Het is. Ik had laatst een gesprek. Dus eigenlijk wat hij dus zegt, wat hij gezegd is dat om ervoor te zorgen dat er niet zoveel kinderen meer geboren worden, gaan we juist het tegenovergestelde doen. We gaan zeggen niet dat seks slecht is. Nee, seks komt nu overal los.
Seks moet overal zijn. In media, wat komt zo ook nog ter sprake. In de films en dat soort dingen. Seks, er moet zelfs heel veel seks zijn. Alleen het moet niet het doel hebben om kinderen te maken. En dat is natuurlijk wat je hebt gezien. En het wordt natuurlijk allemaal verteld als... het is de vrijheid, de seksuele vrijheid van de vrouw. En seks is goed en mensen moeten veel seks hebben. En dat soort dingen. Maar het resultaat is dat er natuurlijk minder mensen op de planeet zijn. Dat er minder mensen op... ik vond een van de dingen die hij vertelde van... hij kwam eigenlijk met dat excuus van de Club van Rome. Weet je wel, grenzen aan de groei uit eind jaren 60. Van want mensen vervuilen te veel en dat soort dingen. Dat is natuurlijk helemaal niet waarom er minder mensen moeten zijn. Het probleem is aan het feit dat zij vinden dat er te veel mensen zijn op deze planeet, is omdat een grote groep is moeilijker te controleren. Een kleine groep kan een hele grote groep controleren met heel veel manipulatie en tegenwoordig ook natuurlijk met techniek. Maar die groep moet niet te groot worden. Dat is de reden van bevolkingscontrole. Want nogmaals, er zijn niet te veel mensen op deze planeet. Rupert gaat het nog 1 keertje erbij zetten. Het is fantastisch. Als je alle mensen die nu op deze planeet hebt, al die miljarden mensen, dat is 7 miljard of zo. Als je al die mensen naast elkaar zet met een vierkante meter, dan vul je de provincie Zeeland, Noord-Brabant en een klein stukje van Limburg. Maar dan moet je indenken dat de rest van de wereld helemaal leeg is. Helemaal leeg. Nou, dan heb je natuurlijk mensen die zeggen van maar 1 vierkante meter kan je ook niet op leven. Jensen, je bent gek. Oké. We geven iedereen... Hoeveel vierkante meter was het ook alweer, Rupert? We geven iedereen 100 vierkante meter. Wat veel meer is dan de gemiddelde mens opleeft. Maar je geeft ik bedoel, misschien niet jij, misschien niet in Nederland, maar als je kijkt naar Azië en dat soort dingen, in Afrika. Je geeft iedereen 100 vierkante meter. Alle mensen op deze planeet. Dan vul je net iets meer dan de helft van de staat Alaska. En de rest van de wereld is leeg. En alle mensen op deze planeet, al die 7 miljard, het klinkt allemaal zoveel. Maar het is natuurlijk op die grote planeet is het helemaal niks. Iedereen heeft 100 vierkante meter en je vult net 60% van Alaska. Alaska, de staat Alaska in Amerika. Dus er zijn helemaal niet te veel mensen op deze planeet. Maar als er meer mensen bijkomen, zijn ze niet te controleren door het kleine groepje die onze perceptie van de realiteit constant creëert. En dus ook het gedrag van mensen weet te beïnvloeden. Dus, maar ook de seks moest overal, iedereen moet maar seks hebben. Iedereen moet alles, seks, zolang het maar geen kinderen creëren is. En ik had met een jonge vriend van mij had ik het erover. En die is seksueel zeer actief. En even als voorbeeld, het is heel controversieel, maar ik geloof hier echt in. Hij is seksueel heel actief, hij is seksueel hij is aantrekkelijk voor vrouwen. En vrouwen werpen zich op hem, als het ware. Hij is 23, 24. Maar hij zegt tegen mij, weet je wat het is? Ik vind seks gewoon een beetje saai worden. Ik zeg, hoezo vind je seks saai worden? Ik zeg, kijk naar die mooie dames die je allemaal om je heen hebt. Hij zegt, ja, maar weet je wat het is? Het is zo makkelijk allemaal. Het is allemaal zo makkelijk. En toen zei ik tegen hem, ik zeg, ja, maar dit bevestigt weer een beetje wat ik een hele tijd al voel. Is dat de relatie man-vrouw vroeger was veel meer dat de vrouw natuurlijk, weet je wel, die moest het echt toelaten. En je moest echt je best doen om, zeg maar, de auto in de garage te parkeren als man zijnde. Daar moest je echt je best voor doen. En dat was een heel spel en dat was niet zo los. En het ding is, sinds dit, en dat zie je dus dat gewoon een plan is wat al zo lang werkt, is het zo, het is de vrouw en meisjes en jonge meisjes behandelen het niet meer als iets echt heel bijzonders, want zogenaamd zij willen ook plezier en zij willen lol hebben. Maar het is natuurlijk zo, en het is de waarheid, en het is gewoon zo dat een vrouw en een meisje die daadwerkelijk kinderen wil hebben en een gezin wil stichten en dat soort dingen, die moet natuurlijk, zeg maar,
Het moet een tempel zijn waar je binnentreedt. En dat moet ook zo beschermd worden. Het moet een kerk zijn. Het moet echt gewoon uniek zijn. En dat maakt het heel aantrekkelijk voor mannen. En als je ziet hoe mensen nu gewoon seks hebben met elkaar en zo makkelijk. En dat klopt inderdaad. Praat met jonge mensen. Dit is dus zo lange tijd geleden bedacht. En het werkt, want geen van de jongeren wil kinderen. Probeer ze maar te vinden. Wil je kinderen? Nou nee, voor mij hoeft het niet. Ja, misschien wel eentje of weet ik wat allemaal. Het is allemaal bedacht. En kijk hoe het gedrag van mensen is aangepast om het resultaat te bereiken. En ze hebben het zo slim gedaan. Ze hebben echt gedacht van, seks kan je niet. Weet je, de aantrekkingskracht tussen man en vrouw is zo sterk. Ze hebben het geprobeerd natuurlijk. Hè, want de man-vrouw aantrekkingskracht creëert kinderen. Maar dat is zo sterk, dat krijgen ze niet, dat lukt ze niet. Dus ze komen dan op andere manieren. Van, weet je, in plaats van seks heel bijzonder te maken of heel uniek en voornamelijk om uiteindelijk iets te creëren, een gezin en dat soort dingen. Nee, je maakt het zo los als maar kan. Je promoot het dat seks fantastisch is en geweldig en alles mag, alles kan. En het resultaat is dat er minder kinderen komen. Is natuurlijk bijzonder. En natuurlijk ook gewoon dat dit dus in 1969 verteld is van, weet je, anticonceptie, condooms en zo, wordt gewoon overal verkocht. En dat was toen natuurlijk in de jaren 60. Dat je denkt van, nee, dat gaat nooit gebeuren. En wat is uiteindelijk gebeurd? Dat is allemaal gebeurd. Homoseksualiteit aanmoedigen. Natuurlijk, alles moet gepromoot worden. Alles wat maar niet kinderen creëert, want het is bevolkingscontrole. En natuurlijk kunnen mensen mij in een hoek douwen. Dat ik zeg van dat vrouwen geen vrije seks kunnen hebben. Nee, natuurlijk. Iedereen kan alles. En homoseksualiteit, alles voor mij, alles is oké. Alleen je ziet dat een klein groepje de grote groep bespeelt op zo'n slimme manier. En natuurlijk, als je weet wat het eindresultaat van het geheel is. Ze hebben niet de beste bedoelingen met iedereen. En dat is overduidelijk. We gaan door. Everybody has a right to live only so long. The old are no longer useful. They become a burden. You should be ready to accept death. Most people are. Ze verzinnen andere manieren om daar te komen. Maar de plannen, en daar gaat het om, daarom doe ik dit. De plannen zijn al zo oud. En het is verzonnen. En het zijn een stelletje losers en een stelletje griezels die dit doen. De media toont zijn ware gezicht. Maar Robert Jensen buigt voor niemand. Steun het echte geluid via Jensen.nl en wees onderdeel van de vooruitgang. Ze zitten achter me aan. Kampen met mentale problemen, extreme ideeën. De Nederlandse presentator die schokkende onthullingen doet over de invloed van links. Zoals we hier al vaker hebben aangetoond, de mainstream media wordt gebruikt als wapen tegen het vrije woord. Wapen tegen mensen die zich uit durven te spreken en die onderzoek doen naar de waarheid en het uit durven te dragen. De vaccinatieschade, de vaccinatiedoden. Dit is waarom deze man natuurlijk moet aftreden. Het opsluiten van mensen in hun huis, lockdowns, avondklokken. En de mainstream media irriteert dat enorm, want zij zijn gewend om de leugens te verspreiden en de spelletjes te spelen die ze al decennia lang spelen en waar ze een monopolie op hebben. En waarom komen ze nou zo achter mij aan? Omdat onze audience steeds groter wordt. In België, in Nederland. En dat is fantastisch en dat is een grote bedreiging voor ze. Ze zijn bang. En soms zelfs bedreigen en zeggen, daar moet een tramschutter langs en we weten waar je woont en je bent een psychopaat en dergelijke. Dat gebeurt in die filmpjes van Robert Jensen. En het grappige is, ik ben niet bang voor hun. Ik ben nooit bang voor de waarheid. Ik sta altijd achter wat ik zeg. Ik blijf strijden voor de waarheid. Ik buig nooit voor deze sukkels. Bedreigen ze, schelden ze je uit. Mensen worden heel erg opgejuurd. Nou ja, Jensen doet dat heel vaak aan. Maar dat kunnen we alleen onafhankelijk doen in de vrije media. En daar hebben jullie support voor nodig. Als jullie waarderen dat wij dit doen, steun ons alsjeblieft financieel. We hebben het nodig, want dat is toch hoe de wereld helaas werkt. Ga naar Jensen.nl en jullie support, jullie hulp, jullie waardering houdt ons in de lucht. En wij strijden door tot de laatste snik. Dat beloof ik je. Ga naar Jensen.nl en steun het echte geluid. Het vrije geluid laat zich niet censureren.
is mijn verjaardagsweek. Ik word 50 deze week. En zoals jullie weten, wij doen dit hier compleet onafhankelijk en puur door steun van jullie. Dankzij jullie kan ik dit voor heel veel mensen laten zien. Als je mij wil feliciteren met mijn 50ste verjaardag en je kan het en je waardeert het. En als je ons wil supporten met €50, dan zijn we zo dankbaar. Voor mijn verjaardag. 50 jaar word ik 50. Dank jullie wel als jullie dit willen doen. €50 voor mijn 50ste verjaardag. En here we go. Ga naar Jensen.nl en steun het echte geluid. Welkom, strijders voor onze vrijheid en onze rechten. Dit is de Jensen Show. Robert Jensen. We gaan door. 1969. Dr. Lawrence Dunegan had een gesprek met Dr. Richard Day. Dr. Richard Day, een insider die wist wat de plannen waren. Technologie. Technology. Earlier he said sex and reproduction would be separated. You would have sex without reproduction, and then technology was reproduction without sex. This would be done in the laboratory. Indicated already much research was underway about making babies in the laboratory. There was some elaboration on that, but I don't remember the details, how much of that technology has come to my attention since that time. I don't remember in a way that I can distinguish what was said from what I subsequently have just learned as general medical information. Families would be limited in size. We already alluded to not being allowed more than 2 children. Divorce would be made easier and more prevalent. Most people who marry will marry more than once. More people will not marry. Unmarried people would stay in hotels and even live together. That would be very common. Nobody would even ask questions about it. It would be widely accepted as no different from married people being together. More women will work outside the home. More men will be transferred to other cities in their jobs. More men would travel into work. Therefore, it would be harder for families to stay together. This would tend to make the married relationship less stable, and therefore tend to make people less willing to have babies. And the extended family would be smaller and more remote. Travel would be easier, less expensive for a while, so that people who did have to travel would feel that they could get back to their families, not that they were abruptly being made remote from their families. But one of the net effects of easier divorce laws, combined with the promotion of travel and transferring families from one city to another, was to create instability in the families. If both husband and wife are working and one partner gets transferred, the other one may not be easily transferred. So one either gives up his or her job and stays behind while the other leaves, or else gives up the job and risks not finding employment in the new location. Rather diabolical approach to this whole thing. Euthanasia. Everybody has a right to live only so long. The old are no longer useful. They become a burden. You should be ready to accept death. Most people are. An arbitrary age limit could be established. After all, you have a right to only so many steak dinners, so many orgasms, and so many good pleasures in life. And after you've had enough of them, and you're no longer productive in working and contributing, then you should be ready to step aside
for the next generation. Some things that would help people realize that they had lived long enough. He mentioned several of these. I don't remember them all. Here are a few. The use of very pale printing ink on forms that people necessary to fill out, so that older people wouldn't be able to read the pale ink as easily and would need to go to younger people for help. Automobile traffic patterns. There would be more high-speed traffic lanes, traffic patterns that older people would, with their slower reflexes, would have trouble dealing with, and thus tend to lose some of their independence. Big item which was elaborated at some length was the cost of medical care would be made burdensomely high. Medical care would be connected very closely with one's work, but also would be made very, very high in cost, so that it would simply be unavailable to people beyond a certain time. And unless they had a remarkably rich supporting family, they would just have to do without care. And the idea was that if everybody sees enough what a burden it is on the young to try to maintain the old people, then the young would become agreeable to helping mom and dad along the way, provided that this was done humanely and with dignity. And then the example was there could be like a nice farewell party, a real celebration. Mom and dad had done a good job. And then after the party's over, take the demise pill. The next topic is medicine. There would be profound changes in the practice of medicine. Overall, medicine would be much more tightly controlled. The observation was made, Congress is not going to go along with national health insurance that in 1969 he said is now abundantly evident, but it's not necessary. We have other ways to control health care. These will come about more gradually, but all health care delivery would come under tight control. Medical care would be closely connected to work. If you don't work or can't work, you won't have access to medical care. The days of hospitals giving away free care would gradually wind down until that was virtually non-existent. Costs would be forced up so that people won't be able to afford to go without insurance. People pay. You pay for it, you're entitled to it. It was only subsequently that I began to realize the extent to which you would not be paying for it. Your medical care would be paid for by others, and therefore you would gratefully accept on bended knee what was offered to you as a privilege. Your role being responsible for your own care would be diminished. As an aside here, this is not something that was developed at that time. I didn't understand at the time, but as an aside, the way this works, everybody's made dependent on insurance. And if you don't have insurance and you pay directly, the cost of your care is enormous. The insurance company, however, paying for your care does not pay that same amount. If you are charged, say, $600 for the use of an operating room, the insurance company does not pay $600 on your part. They pay $300 or $400. And that differential in billing has the desired effect. It enables the insurance company to pay for that which you could never pay for. They get a discount that's unavailable to you. When you see your bill, you're grateful that the insurance company can do that, and in this way you are dependent and virtually required to have insurance. The whole billing is fraudulent. Anyhow, continuing on now, access to hospitals would be tightly controlled. Identification will be needed to get into the building. Security in and around hospitals would be established and gradually increased so that nobody without identification could get in or move around inside the building. Theft of hospital equipment, things like typewriters and microscopes and so forth, would be allowed, and exaggerated, reports of it would be exaggerated, so that this would be the excuse needed to establish the need for strict security until people got used to it.
And anybody moving about in a hospital would be required to wear an identification badge with a photograph and telling why he was there, employee or lab technician or visitor or whatever. And this is to be brought in gradually, getting everybody used to the idea of identifying themselves until it was just accepted. This need for ID to move about would start in small ways, hospitals, some businesses, but gradually expand to include everybody in all places. It was observed that hospitals can be used to confine people for the treatment of criminals. This did not mean necessarily medical treatment. At that time, I did not know the word psycho prison, as in the Soviet Union, but without trying to recall all the details, basically he was describing the use of hospitals both for treating the sick and for confinement of criminals for reasons other than the medical well-being of the criminal. Definition of criminal was not given. The image of the doctor would change. No longer would he be seen as an individual professional in service to individual patients, but the doctor would be gradually recognized as a highly skilled technician, and his job would change. The job is to include things like executions by lethal injection. The image of the doctor as being a powerful, independent person would have to be changed. And he went on to say, doctors that make entirely too much money, they should advertise like any other product. Lawyers would be advertising too. Keep in mind, this was an audience of doctors being addressed by a doctor, and it was interesting that he would make some rather insulting statements to his audience without fear of antagonizing us. The solo practitioner would become a thing of the past. A few diehards might try to hold out, but most doctors would be employed by an institution of one kind or another. Group practice would be encouraged, corporations would be encouraged, and then once the corporate image of medical care, as this gradually became more and more acceptable, doctors would more and more become employees rather than independent contractors. And along with that, of course, unstated but necessary, is the employee serves his employer, not his patient. So that's, and we've already seen quite a lot of that in the last 20 years, and apparently more on the horizon. The term HMO was not used at that time, but as you look at HMOs, you see this is the way that medical care is being taken over since the national health insurance approach did not get through the Congress. A few diehard doctors may try to make a go of it, remaining in solo practice, remaining independent, which parenthetically is me. But they would suffer great loss of income. They'd be able to scrape by maybe, but never really live comfortably as those who were willing to become employees of the system. Ultimately, there would be no room at all for the solo practitioner after the system is entrenched. Next heading to talk about is health and disease. He said there would be new diseases to appear, which had not ever been seen before, would be very difficult to diagnose and be untreatable, at least for a long time. No elaboration was made on this, but I remember not long after hearing this presentation, when I had a puzzling diagnosis to make, I would be wondering, is this what he was talking about? Is this a case of what he was talking about? Some years later, as AIDS ultimately developed, I think AIDS was at least one example of what he was talking about. I now think that AIDS probably is a manufactured disease. Cancer. He said we can cure almost every cancer right now. Information is on file in the Rockefeller Institute if it's ever decided that it should be released. But consider, if people stop dying of cancer, how rapidly we would become overpopulated. You may as well die of cancer as something else.
efforts at cancer treatment would be geared more toward comfort than toward cure. There was some statement that ultimately the cancer cures which were being hidden in the Rockefeller Institute would come to light because independent researchers might bring them out despite these efforts to suppress them. But at least for the time being, letting people die of cancer was a good thing to do because it would slow down the problem of overpopulation. Another very interesting thing was heart attacks. He said, there is now a way to simulate a real heart attack. It can be used as a means of assassination. Only a very skilled pathologist who knew exactly what to look for at an autopsy could distinguish this from the real thing. I thought that was a very surprising and shocking thing to hear from this particular man at that particular time. This and the business of the cancer cure really still stand out sharply in my memory because they were so shocking and at that time seemed to me out of character. He then went on to talk about nutrition and exercise, sort of in the same framework. People would have to eat right and exercise right to live as long as before. Most won't. This in the connection of nutrition, there was no specific statement that I can recall as to particular nutrients that would be either inadequate or in excess. In retrospect, I tend to think he meant high-salt diets and high-fat diets would predispose toward high blood pressure and premature arteriosclerotic heart disease, and that if people were too dumb or too lazy to exercise as they should, then their circulating fats would go up and predispose to disease. And he said something about diet information about proper diet would be widely available, but most people, particularly stupid people who had no right to continue living anyway, they would ignore the advice and just go on and eat what was convenient and tasted good. There were some other unpleasant things said about food. I just can't recall what they were, but I do remember of having reflections about wanting to plant a garden in the backyard to get around whatever these contaminated foods would be. I regret I don't remember the details, the rest of this about nutrition and hazardous nutrition. With regard to exercise, he went on to say that more people would be exercising more, especially running, because everybody can run. You don't need any special equipment or place. You can run wherever you are. As he put it, people will be running all over the place. And in this vein, he pointed out how supply produces demand, and this was in reference to athletic clothing and equipment, as this would be made more widely available and glamorized, particularly as regards running shoes. This would stimulate people to develop an interest in running, and as part of a whole sort of public propaganda campaign, people would be encouraged then to buy the attractive sports equipment and to get into exercise. Again, in connection with nutrition, he also mentioned that public eating places would rapidly increase, that this had a connection with the family too. As more and more people ate out, eating at home would become less important. People would be less dependent on their kitchens at home. And then this also connected to convenience foods being made widely available. Things like you could pop into the microwave. Whole meals would be available prefixed. And of course we've now seen this in some pretty good ones. But this whole different approach to eating out and to previously prepared meals being eaten in the home was predicted at the time to be brought about convenience foods. And the convenience foods, though, would be part of the hazard. Anybody who was lazy enough to want the convenience foods rather than fixing his own also better be energetic enough to exercise, because if he was
too lazy to exercise and too lazy to fix his own food, then he didn't deserve to live very long. This was all presented as sort of a moral judgment about people and what they should do with their energies. People who are smart, who would learn about nutrition, and who are disciplined enough to eat right and exercise right are better people and are the kind you want to live longer. Somewhere along in here, there was also something about accelerating the onset of puberty, and this was said in connection with health, and later in connection with education, and connected to accelerating the process of evolutionary change. There was a statement that we think we can push evolution faster and in the direction we want it to go. I remember this only as a general statement. I don't recall it. Wauw. Het is allemaal zo heftig. Oude mensen oud laten voelen door alles de letters kleiner te maken, hulp nodig hebben van jonge mensen, het makkelijker maken van het elimineren van ouderen. Gewoon minder kinderen, oude mensen dood, onafhankelijke artsen moeten verdwijnen, iedereen moet mee in dat systeem. Wat hij zegt over de insurance, dat is natuurlijk wereldwijd, maar voornamelijk een Amerikaans ding. Het is zoveel. Ik weet niet waar ik moet beginnen. Maar ik vind ook dat eat at home, weet je, hoe dat allemaal veranderd is. Gewoon allemaal, als je het bekijkt door de lens van populatiecontrole, bevolkingscontrole. Het is mensen gaan uit eten naar die fastfoodrestaurants en dat soort dingen. Dus er is geen nut meer van de familie waar iemand kookt en zorgt voor de familie. Het maakt het allemaal losser. Iedereen gaat naar buiten, iedereen gaat weg en dat soort dingen. En dat is bewust zo erin gebracht. Het is ook weer zo'n ding. Het is echt heel grappig. Ja, het is ook weer controversieel, maar ik zeg het ook. Het is grappig als ik praat met vrienden van mij of zo die dan getrouwd zijn en dat soort dingen. En dan vraag ik, kan jouw vrouw koken? Het is toevallig iets waar ik gepassioneerd over ben en dat ik graag doe. Maar dat is persoonlijk, dus het is niet een seksistisch ding. Maar ik kan je vrouw koken? En het is eigenlijk altijd nee. Ik kook tegenwoordig, is het een soort van ding. Maar dat is ook zo'n ding wat natuurlijk echt veranderd is. Maar je ziet nu gewoon dat mensen hier bewust mee bezig zijn. Het feit dat, ja, waar moet je over beginnen? Weet je, dat er kanker te genezen is. En dat het allemaal gedocumenteerd is in de Rockefeller Institute. Het zijn alle namen die we inmiddels weten. En hoe het spel gespeeld wordt. Die komen weer naar boven hier. En daar is ook weer zo'n ding van, waarom worden die gasten allemaal zo oud? 90, 100 jaar oud, weet je, die griezels. Die worden allemaal 100 jaar oud. En allemaal, het gaat maar door, het leeft maar door. En iedereen wordt, de gemiddelde leeftijd zou dan naar beneden gaan. Ik heb nog een paar fragmenten voor deze show. Ik zei, het is een lange zit, maar als je wil weten hoe de wereld echt werkt. Met andere woorden, ik ga het nog één keer vertellen. 1969 vertelde Dr. Richard Day dit allemaal. En wat je hoort, de fragmenten, is Dr. Lawrence Dunegan in 1989. Laten we het eens hebben over religies en over het onderwijs. Another area of discussion was religion. This is an avowed atheist speaking. And he said, religion is not necessarily bad. A lot of people seem to need religion with its mysteries and rituals, so they will have religion. But the major religions of today have to be changed because they are not compatible with the changes to come. The old religions will have to go, especially Christianity. Once the Roman Catholic Church is brought down, the rest of Christianity will follow easily. Then a new religion can be accepted for use all over the world. It will incorporate something from all of the old ones to make it more easy for people to accept it and feel at home in it. Most people won't be too concerned with religion. They will realize that they don't need it.
In order to do this, the Bible will be changed. It will be rewritten to fit the new religion. Gradually, key words will be replaced with new words having various shades of meaning. Then the meaning attached to the new word can be close to the old word, and as time goes on, other shades of meaning of that word can be emphasized, and then gradually that word replaced with another word. I don't know if I'm making that clear, but the idea is that everything in Scripture need not be rewritten, just key words replaced by other words, and the variability in meaning attached to any word can be used as a tool to change the entire meaning of Scripture and therefore make it acceptable to this new religion. Most people won't know the difference, and this was another one of the times where he said, the few who do notice the difference won't be enough to matter. Then followed one of the most surprising statements of the whole presentation. He said, some of you probably think the churches won't stand for this. And he went on to say, the churches will help us. There was no elaboration on this. It was unclear just what he had in mind when he said the churches will help us. In retrospect, I think some of us now can understand what he might have meant at that time. I recall then only of thinking, no, they won't, and remembering our Lord's words where he said to Peter, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell will not prevail against it. So, yes, some people in the churches might help, and in the subsequent 20 years we've seen how some people in churches have helped. But we also know that our Lord's words will stand, and the gates of hell will not prevail. Another area of discussion was education, and one of the things in connection with education that I remember connecting with what he said about religion was, in addition to changing the Bible, he said that classics in literature would be changed. I seem to recall Mark Twain's writings was given as one example. But he said the casual reader reading a revised version of a classic would never even suspect there was any change, and somebody would have to go through word by word to even recognize that any change was made in these classics. The changes would be so subtle, but the changes would be such as to promote the acceptability of the new system. Ja, die manipulatie met woorden. De manipulatie met het veranderen van wat hier gezegd wordt, de Bijbel. Een paar dingen, langzaam dingen eruit halen, veranderen. De kerken zullen ons helpen. Dat is natuurlijk shocking als je purist bent en als je echt voor de waarheid gaat en voor het echte. Maar ja, wat zie je nu? Kijk naar de paus. Nee. En het onderwijs. Het onderwijs. Wat was het plan daarvoor, wat al bekend was in 1969? As regards education, he indicated that kids would spend more time in schools, but in many schools they wouldn't learn anything. They'll learn some things, but not as much as formerly. Better schools in better areas with better people, their kids will learn more. In the better schools, learning would be accelerated. And this was another time where he said, we think we can push evolution. By pushing kids to learn more, he seemed to be suggesting that their brains would evolve and that their offspring then would evolve, sort of pushing evolution in where kids would learn and be more intelligent at a younger age, as if this pushing would alter their physiology. Overall, schooling would be prolonged. This meant prolonged throughout the school year. I'm not sure what he said about a long school day. I do remember he said that school was planned to go all summer, that the summer school vacation would become a thing of the past, not only for schools but for other reasons. People would begin to think of vacation times year-round, not just in the summer.
For most people, it would take longer to complete their education. To get what originally had been in a bachelor's program would now require advanced degrees and more schooling. So that a lot of school time would be just wasted time. Good schools would become more competitive. I inferred when he said that he was including all schools, elementary up through college, but I don't recall whether he said that. Students would have to decide at a younger age what they would want to study and get onto their track early if they would qualify. It would be harder to change to another field of study once you got started. Studies would be concentrated in much greater depth, but narrowed. You wouldn't have access to material in other fields outside your own area of study without approval. This seemed to be more where he talked about limited access to other fields. I seem to recall that as being more at the college level, high school and college level perhaps. People would be very specialized in their own area of expertise, but they won't be able to get a broad education and won't be able to understand what is going on overall. He was already talking about computers in education, and at that time he said anybody who wanted computer access or access to books that were not directly related to their field of study would have to have a very good reason for so doing, otherwise access would be denied. Another angle was that the schools would become more important in people's overall life. Kids, in addition to their academics, would have to get into school activities unless they wanted to feel completely out of it. But spontaneous activities among kids, the thing that came to my mind when I heard this was sandlot football and sandlot baseball teams that we worked up as kids growing up. I said to kids wanting any activities outside of school would be almost forced to get them through the school. There would be few opportunities outside. Now, the pressures of the accelerated academic program and accelerated demands where kids would feel they had to be part of something, one or another athletic club or some school activity. These pressures he recognized would cause some students to burn out. He said the smartest ones will learn how to cope with the pressures and to survive. There will be some help available to students in handling stress, but the unfit won't be able to make it. They will then move on to other things. In this connection, and later on in the connection with drug abuse and alcohol abuse, he indicated that psychiatric services to help would be increased dramatically. In all the pushing for achievement, it was recognized that many people would need help, and the people worth keeping around would be able to accept and benefit from that help and still be super achievers. Those who could not would fall by the wayside and therefore were sort of dispensable. Expendable, I guess is the word I want. Education would be lifelong. Adults would be going to school. There will always be new information that adults must have to keep up. When you can't keep up anymore, you're too old. This was another way of letting older people know that the time had come for them to move on and take the demise pill. If you got too tired to keep up with your education, you got too old to learn new information, then this was a signal you begin to prepare to get ready to step aside. In addition to revising the classics, which I alluded to a while ago with revising the Bible, he said some books would just disappear from libraries. This was in the vein that some books contain information or contain ideas that should not be kept around, and therefore those books would disappear. I don't remember exactly if he said how this was to be accomplished, but I seem to recall carrying away the idea that this would include thefts, that certain people would be designated to go to certain libraries and pick up certain books and just get rid of them. Not necessarily as a matter of policy, just simply steal it. Further down the line, not everybody will be allowed to own books, and some books
nobody will be allowed to own. Het laatste is natuurlijk ook weer zo ontzettend interessant. Ook sowieso over de scholen. Dat natuurlijk de scholen moeten zo belangrijk worden. Want uiteindelijk moet de staat de kinderen opvoeden. En dat zie je dat gewoon wat er gebeurt. Weet je, met de seksuele voorlichting en dat soort dingen. De staat doet het gebeurt allemaal niet meer thuis. En de staat. Maar dat hij dus zegt, kijk, we praten hier dus over, dit komt uit 1989. De informatie komt uit 1969. Het ding is dat een van de positieve dingen wat je hier aan hoort, is dat natuurlijk de ideeën zijn er en ze gaan net zo lang door totdat ze er zijn. Maar het gaat natuurlijk niet zoals ze willen altijd, weet je. En daarom komt er iedere keer een soort van crisis. Daarom komt er een Kiona, daarom komt er een aanslag. Daarom, iedere keer als het te langzaam gaat, komt er een shock in het systeem, zodat ze weer nieuwe dingen kunnen doorvoeren en invoeren. En een van die dingen wat ze dus niet gelukt is om sommige boeken te verwijderen in de bibliotheek en dat soort dingen. Dus wat wordt er nu over ons uitgestort? Die hele woke mentaliteit. Dus nu krijg je inderdaad boeken die weggehaald worden, boeken worden veranderd, teksten worden veranderd, passages worden verwijderd uit boeken. Dit mag niet meer verkocht worden, zus mag niet meer verkocht worden. Dus ze zijn constant met hetzelfde plan bezig wat zo lange tijd geleden bedacht is, met het einddoel van een gechipte, geminimaliseerde, zo klein mogelijke populatie. En ze verzinnen andere manieren om daar te komen. Maar de plannen, en daar gaat het om, daarom doe ik dit. De plannen zijn al zo oud. En het is verzonnen. En het zijn een stelletje losers en een stelletje griezels die dit doen. Laatste fragment voor vandaag. Veranderende wetten. En het aanmoedigen van drugsgebruik. Another area of discussion was laws that would be changed. At that time, a lot of states had blue laws about Sunday sales and certain Sunday activities. They said the blue laws would all be repealed. Gambling laws would be repealed or relaxed so that gambling would be increased. Indicated then that governments would get into gambling. We've had a lot of state lotteries pop up around the country since then. And at the time, we were already being told that would be the case. Why should all that gambling money be kept in private hands when the state could benefit from it, was the rationale behind it. But people should be able to gamble if they want to, so it would become a civil activity rather than a private or illegal activity. Bankruptcy laws would be changed. I don't remember the details, but just that they would be, and I know subsequent to that time they have been. Antitrust laws would be changed or be interpreted differently, or both. In connection with the changing antitrust laws, there was some statement that, in a sense, competition would be increased. But this would be increased competition within otherwise controlled circumstances. So it's not a free competition. I recall having the impression that it was like competition, but within members of a club. There would be nobody outside the club who would be able to compete. Sort of like teams competing within a professional sports league. If you're in the NFL or the American or National Baseball leagues, you compete within the league, but the league is all in agreement on what the rules of competition are. Not a really free competition. Drug use would be increased, alcohol abuse would be increased, and law enforcement efforts against drugs would be increased. On first hearing that, it sounded like a contradiction. Why increase drug abuse and simultaneously increase law enforcement against drug abuse? But the idea is that, in part, the increased availability of drugs would provide a sort of law of the jungle, whereby the weak and the unfit would be selected out. There was a statement made at that time, before the earth was overpopulated, there was a law of the jungle where only the fittest survived. You had to be able to protect yourself against the elements and wild animals and disease, and if you were fit, you survived. But now that we've become so civilized, we're over-civilized, and the unfit
are and able to survive only at the expense of those who are more fit. And the abuse of drugs then would restore, in a certain sense, the law of the jungle and selection of the fittest for survival. News about drug abuse and law enforcement efforts would tend to keep drugs in the public consciousness and would also tend to reduce this unwarranted American complacency that the world is a safe place and a nice place. The same thing would happen with alcohol. Alcohol abuse would be both promoted and demoted at the same time. The vulnerable and the weak would respond to the promotions and therefore use and abuse more alcohol. Drunk driving would become more of a problem, and stricter rules about driving under the influence would be established so that more and more people would lose their privilege to drive. This also had connection with something we'll get to later about overall restrictions on travel. Not everybody should be free to travel the way they do now in the United States. People don't have a need to travel that way. It's a privilege, was kind of the high-handed way it was put. Again, much more in the way of psychological services would be made available to help those who got hooked on drugs and alcohol. The idea being that in order to promote this, drug and alcohol abuse to screen out some of the unfit, people who otherwise are pretty good also would be subject to getting hooked. And if they were really worth their salt, they would have enough sense to seek psychological counseling and to benefit from it. So this was presented as sort of a redeeming value on the part of the planners. It was as if he were saying, you think we're bad in promoting these evil things, but look how nice we are. We're also providing a way out. More jails would be needed. Hospitals could serve as jails. Some new hospital construction would be designed so as to make them adaptable to jail-like use. Wauw. Zoveel informatie, zoveel belachelijke dingen die gewoon dat plan wat in 1969 dan zo verteld wordt, wat al jaren daarvoor uitgedacht is. En moet je nagaan, in 1969 presenteerde hij het als van, dit is gewoon zoals het gaat. Het is dus, we hebben alle poppetjes al zitten en alles werkt al. Dus daarvoor hebben ze alles al verzonnen en ze hebben het allemaal geïmplementeerd. En die drugs en alcohol en dat soort dingen, precies hoe hij dat omschrijft in 1989. Dit is precies zoals het gegaan is die jaren daarna, na 1969. Dat Richard Day dat deelde, die informatie. Want die dacht ook van, jij kan het wel delen, want het is toch te laat. Het gaat die kant op. En daarna zag je dat gebeuren. Drugs. Daarvoor was het er niet. Het is bizar. Dat kunnen mensen zich nu niet indenken, maar dat is natuurlijk bizar allemaal. Oh, dit is fascinerend. En als je het vol hebt gehouden tot dit moment, dan denk ik dat je daar heel even en heel diep over na gaat denken. En dat je ook de waarheid wil weten, hoe het echt zit, hoe het spel gespeeld wordt. De belachelijkheid, de misleiding, de bespeling van de perceptie van ons allemaal. Maar het is allemaal niet om mensen bang te maken. De positiviteit, de positieve ding, daar kom ik dan weer op. Kijk, weet je, ze doen het en ze zullen nooit ophouden totdat ze hebben wat ze willen. En dat gaat dus generatie op generatie gaat dat door. Maar ze lopen iedere keer achter. En dan moeten ze weer wat verzinnen. En het ding is, het wordt steeds belachelijker wat ze over ons heen storten. Maar ze komen iedere keer weer dichter bij hun doel. Maar ze zijn er nog niet. En dat is het voordeel. Ze zijn er nog niet. En een van de belangrijkste dingen is voor ons om te zien dat het een stelletje sukkels zijn. En wij moeten met z'n allen zeggen, fuck you. De media toont zijn ware gezicht. Maar Robert Jensen buigt voor niemand. Steun het echte geluid via Jensen.nl en wees onderdeel van de vooruitgang. Ik zeg ook altijd van, ik ga hiermee door tot de dag dat ik sterf. Of dat de schoen van de militair in mijn nek staat.
De belangrijkste les die we de afgelopen jaren hebben geleerd is dat we vrijheid niet voor lief moeten nemen. Maar dat geldt voor meer dingen. Er zijn heel veel mensen die denken dat bijvoorbeeld de Jensen show, waar ze altijd naar kijken, dat dat altijd zal blijven. Dat dat er gewoon is. Dat het een vanzelfsprekendheid is. En dat is het niet. Wij hebben jullie steun keihard nodig. Jullie weten het, we doen het niet met subsidie van de overheid. We willen juist kritisch zijn op de overheid. En niemand in de mainstream media kan het meer zijn. Wij wel. Hier, de jongen. Iedere Nederlander eens per maand testen op corona. Iedere Nederlander minstens eens per maand een coronatest. Ook als er geen klachten zijn. Iedere Nederlander, 17,3 miljoen. Why don't you just go fuck yourself? We willen niks te maken hebben met adverteerders, grote bedrijven, want we weten in de kern is dat het kwaad. Moderna is not a real company. It is a shell company for the US military and intelligence agencies. Nogmaals, neem het niet voor lief dat wij hier altijd zijn. Dat is echt niet zo. Het leger. Jongens, daar zijn ze weer. Zijn ze weer Jensen.nl in de gaten aan het houden. We kunnen het alleen maar doen dankzij jullie. Als jullie blijven waarderen wat we hier aan het doen zijn, gaan wij door. Wij geloven hier bij de Jensen Show echt dat onze beste tijden nog voor ons liggen. En daar zijn we bereid voor te vechten, maar we nemen niet voor lief hoe hard het gevecht is en hoe moeilijk het is. Ga naar Jensen.nl, steun ons en red het vrije woord. Het vrije geluid laat zich niet censureren. Welkom, strijders voor onze vrijheid en onze rechten. Dit is de Jensen Show. Robert Jensen. Hier zijn we met de Jensen 50ste verjaardagsshow deel 3 alweer. Maar wel met wat actuele updates. En ik wil jullie even bedanken. Ten eerste voor de fantastische reacties die ik gekregen heb over de afgelopen 2 uitzendingen. En dat is natuurlijk dat zijn de uitzendingen. Het gesprek wat Dr. Lawrence Dunegan ooit heeft opgenomen. Dat hij had met Dr. Richard Day, die eigenlijk een insider was, of een echte insider was van mensen die wisten wat de plannen waren voor de komende 50, 60 jaar met de mensheid, met de maatschappij. En het is een gesprek wat plaatsvond in 1969 en uiteindelijk heeft Dr. Lawrence Dunegan hier verslag van gedaan in 1989. En als je ziet wat daar dus al die jaren geleden voorspeld is, wat er daarna uitgekomen is van die, niet voorspellingen, maar gewoon van de plannen. Het zijn geen voorspellingen, het zijn gewoon plannen die gewoon heel systematisch uitgevoerd zijn. En ik heb zoveel reacties gehad, hele heftige reacties ook, hele diepe reacties, maar voornamelijk mensen die heel dankbaar zijn dat ik dit gedeeld heb. En voor mij was dit ook, toen ik hier achter kwam, een aantal jaren geleden zo'n eye-opener, dat ik echt gedacht heb van ik moet op het juiste moment moet ik dit delen met de rest van zeg maar mijn medestrijders. En de afgelopen jaren zijn zoveel mensen wakker geworden en zoveel mensen zijn anders naar de wereld gaan kijken. Maar ik weet zeker dat dit een bevestiging is van dat er dus altijd iets niet klopte en dat er iets niet logisch was aan hoe de maatschappij en hoe de wereld ons eigenlijk getoond werd dat die is. En er is natuurlijk iets heel anders aan de gang en de echte wereld, de echte bestaan zit heel anders in elkaar. We worden gewoon gemanipuleerd. Dingen die we denken dat echt zijn, zijn niet echt. Het is gewoon het spelen met de perceptie om het gedrag van mensen te veranderen. En hier is gewoon het bewijs. Het is het absolute bewijs. En ik heb veel meer nog. En
ik vind het zo belangrijk om dit te blijven doen. Om dit helemaal aan jullie te tonen. Het is inderdaad mijn verjaardagscadeau aan jullie. We gaan hier vandaag nog mee door. En misschien ook nog in de uitzending van aanstaande donderdag. Want er is zoveel meer nog. En ik weet, dit is ook... Voor sommige mensen heeft dit een beetje deprimerend gewerkt. En zelfs voor mensen in mijn team. Die waren een beetje neerslachtig op een gegeven moment. Want ook al wist je heel erg veel, om zo geconfronteerd te worden met hoe het echt werkt. En hoe we eigenlijk in de maling genomen worden. Niet eigenlijk in de maling genomen worden. Hoe we in de maling zijn genomen. Is echt ongekend. En zeker als je ook weet waar het naartoe allemaal moet leiden. Maar goed, je kan maar beter weten wat het eindspel is en wat het einddoel is van deze griezels. Want dan, je kan maar beter weten dat ze al zo ver zijn. En dat het allemaal gewoon een systeem is. En dat het allemaal gewoon in essentie fake is. En niks met de realiteit te maken heeft. Je kan maar beter weten, want dan ben je er ten eerste op voorbereid. Maar we kunnen er ook nog wat aan veranderen. Maar zeker voor ons als mensen en iedereen als mens is het goed. Is het veel beter om de waarheid te kennen. Hoe dingen echt zitten. Dan om jezelf maar in slaap te sussen en jezelf weg te cijferen, weg te manipuleren, weg te laten manipuleren, om het maar zo te zeggen. Want dat levert helemaal niks op. Dus het is misschien allemaal lastig en heftig om te horen, maar het is mega interessant. Dus dank voor jullie fantastische reacties. En ook natuurlijk dank voor jullie steun aan de Jensen Show. Door middel van mij een verjaardagscadeau terug te geven van €50. Heel veel mensen hebben dat gedaan. En dat helpt ons zo enorm. Zodat we dit soort uitzendingen kunnen blijven doen. Dat we in de lucht blijven. Want jullie weten, we zijn compleet fan-supported. Of gewoon door mensen die strijders zijn. En die ons graag in de lucht willen houden. En die dit waarderen. Dat wij dit gewoon gratis doen met een groep mensen. We krijgen van niemand betaald. Geen subsidies, geen adverteerders. Dat kan je ook niet hebben. Anders kan je dit nooit uitzenden. Kan je niet in de vrijheid opereren. En dat doen wij. En dat blijven wij doen. En dank jullie wel. Daarom gaan we ook nog even door met de actie van waarom niet? Ik bedoel, vorige week woensdag was ik jarig. Je kan toch een hele week kan je verjaardag vieren. Dus we gaan er nog even mee door. Wie zegt dat je dat maar op 1 dag moet doen? Als jij het waardeert wat we hier allemaal aan het doen zijn. En je wil onze cadeau geven. Dan is €50 voor mijn 50ste verjaardag. Het wordt zo enorm gewaardeerd vanuit ons. Jullie waardering voor ons. Dit is zo fantastisch. En dank jullie wel voor wat jullie allemaal gedaan hebben. En het zorgt er gewoon voor dat wij door kunnen blijven gaan. En dat is belangrijk. En dat zullen we doen. Dus zo het volgende deel van het gesprek. Wat Dr. Lawrence Dunegan ooit genoteerd heeft. De informatie die hij hoorde van een echte insider van deze kwade gasten. Dr. Richard Day, die overleden is in 1989. Dr. Lawrence is overleden in 2004. Maar die heeft dus eind jaren 80 heeft hij het dus allemaal verteld van wat hij daar gehoord heeft. En hij was ook met stomheid geslagen. Want hij dacht echt in 1969 van dit kan toch helemaal niet gebeuren. En hij heeft gewoon die 20 jaar lang heeft hij gewoon precies zien plaatsvinden wat deze Dr. Richard Day voorspeld heeft. Maar hij voorspelde ook dingen over de toekomst die wij nu zien gebeuren. Inclusief het absolute eindspel. En dat is natuurlijk gewoon de chip in de hand en geen cash meer. En dat we helemaal te controleren zijn. Dit is al voorspeld in 1996. Niet voorspeld, maar dit vertelt dat het einddoel is. Dat het plan is door Dr. Richard Day. Maar zoveel meer openbaringen. Maar eerst even een actueel ding. En dat is namelijk iets wat vandaag in het nieuws verscheen. En het deed mij denken allereerst aan Malcolm X. Dat is natuurlijk zo'n zwarte leider in Amerika. Die natuurlijk ook omgelegd is. En die eigenlijk een fantastische vent was. Die echt voor vrede ging. Voor begrip onder elkaar. Die helemaal niet geloofde in zwart-wit. Hij wordt wel eens, ik heb het ook wel eens verkeerd begrepen. Waar hij nou eigenlijk voor stond. Want we worden zo gemanipuleerd in die media. Dat je niet meer weet soms. Als je het maar oppervlakkig volgt. Dan neem je snel een stelling in. En dan kom je er later achter dat het niet klopt. Maar Malcolm X die heeft een keer gezegd. Dat de media zo machtig zijn om deze redenen. En het is fantastisch hoe hij dat omschreef. En dat klopt helemaal. Hij zegt de media is machtig. Want de media kan iemand die onschuldig is doen lijken alsof die schuldig is. En de media kan schuldige mensen doen lijken alsof ze onschuldig zijn. En dat is zo'n wijsheid die ook alweer zoveel jaren geleden
uitgesproken is. En nog steeds klopt tot op de dag van vandaag. Als je ziet dat de Bill Gates en weet ik veel, al die griezels, de George Soros, worden neergezet in de media als een soort van helden. En een soort van fantastische. Dus deze criminelen worden als onschuldigen neergezet. En mensen die exposen waar deze gasten allemaal mee bezig zijn. En ik bedoel de Dr. Fauci's, de Tedros van de World Health Organization. Al deze mensen, ook in ons eigen land. Al die leugenaars die ons 2 jaar lang hebben opgesloten voor een virus wat geen killervirus was. Al deze mensen worden neergezet door de media als onschuldige mensen. Terwijl ze dus zo schuldig zijn als het maar kan zijn. En onschuldige mensen worden neergezet als schuldig. Een goed voorbeeld is natuurlijk Julian Assange. Moet je kijken wat een omgekeerde waarheidswereld natuurlijk waar we in leven. En wat natuurlijk gewoon verschrikkelijk is dat we dit moeten zien. En het is een wereld die veranderd dient te worden. En dat kunnen we alleen maar doen door het te exposen en door te gaan. En niet alleen wij, we zijn natuurlijk hier, maar goed, we dragen ons steentje bij. Maar het is wereldwijd zijn mensen aan het opstaan hiertegen. Maar Julian Assange heeft met WikiLeaks aangetoond de oorlogsmisdaden van Amerika en de Verenigde Naties en iedereen die erbij betrokken is. Maar de oorlogsmisdaden van het Westen. Hij heeft het aangetoond. Hij heeft het bewijs getoond met die WikiLeaks. En in plaats van hem nou te vieren, zo van goed dat je dat hebt aangetoond, heeft de media alleen maar met een hetze bezig geweest om deze man neer te zetten als een schuldig persoon. En daarom rot hij nu nog steeds weg in een Engelse gevangenis. Terwijl daadwerkelijk de feiten die hij heeft aangetoond over de oorlogsmisdaden van Amerika wordt weggewuifd en wordt genegeerd in de media. En dit is zo'n voorbeeld waar Malcolm X het over had. Onschuldige mensen schuldig doen lijken en schuldige mensen onschuldig doen lijken. Dus opeens, het Amerikaanse leger is allemaal goed en de Amerikaanse doen het allemaal zo fantastisch. Maar nee, het is de klokkenluider. Het is de persoon die daadwerkelijk feitelijk aantoont de corruptie en het kwaad in de wereld. Nee, die moet de gevangenis in. En de media werken daaraan mee. Een ander voorbeeld daarvan is natuurlijk Edward Snowden. Die is ook zo, die werkte bij een van de intelligence agencies in Amerika. Die toonde aan dat er gespioneerd wordt op de hele wereldbevolking, maar voornamelijk de Amerikaanse bevolking. Dat zag hij daar gebeuren. Maar iedereen wil worden de hele dag, alles wordt opgenomen, alles wordt gedocumenteerd. Het is een enorme centrale. Hij heeft het aangetoond, hij heeft het bewezen. En wat gebeurt er? En dat is allemaal onwettelijk, hè? Je hebt er allemaal parlementaire enquêtes en onderzoeken. En dan zitten ze daar allemaal in de Senaat. En dan moet de FBI-director komen, de CIA-director komen. En die liegen gewoon glashard. De James Clappers, de John Brennans. Die liegen gewoon glashard. Die zeggen van nee, dat gebeurt helemaal niet. Terwijl Snowden toonde aan dat die gasten zaten te liegen. Dus dat zijn de criminelen. Maar die zie je nog steeds op CNN als experts. Als de heilige mensen. En wat is er met Snowden gebeurd? Die moet onderduiken in Rusland. Die kan zijn eigen land niet meer in. Die wordt neergezet als de crimineel. Omdat hij aangetoond heeft hoe slecht die organisaties zijn. En hoe onwettelijk ze zijn. En wat ze aan het doen zijn. En in plaats van dat aan te pakken wordt het ook door de media compleet genegeerd. Nee, Edward Snowden is de crimineel. Wederom dat Malcolm X voorbeeld. En dat is nu dus ook weer gebeurd met die Oekraïne. Er is een man die heet Jack Teixeira. En die is 21 jaar. Hij is een Air National Guardsman in Amerika. En hij heeft wat computers gehackt. Hij heeft wat documenten laten lekken. Waaruit blijkt dat die hele oorlog die tussen Rusland en Oekraïne, dat de rol die Amerika daarin speelt. En dat het helemaal niet zo is zoals de media ons vertellen. Nou, dat is kort uitgelegd wat in die leaks staan. Wat doet de mainstream media weer? Die maakt weer van die Jack Teixeira. Uitzonderingen daar gelaten. Een paar mensen nemen het op voor die Jack. Maar die maken van die Jack de kwade gast. En die moet gestraft worden. Hoe kan je classified information lekken? Dat kan niet. Dat is een gevaar voor de Amerikaanse voor de nationale veiligheid. Die wordt als de vijand gezien. En terwijl we dus dagelijks worden voorgelogen over daadwerkelijk die oorlog in Oekraïne. Die documenten tonen dat aan. Het zit heel anders in elkaar. Niemand gelooft dat Oekraïne dat kan winnen.
En het is eigenlijk gewoon een oorlog die Amerika ook aan meehelpt om maar in stand te houden. En het gaat maar door, Die documenten laten het allemaal zien. In plaats van daarop te focussen hoe we wederom misleid worden en gemanipuleerd. Nee hoor. Er wordt weer van iemand die onschuldig is. Die eigenlijk dus, die moet gezien worden als een held dat hij dit gedaan heeft. De leugens van de maatschappij, van de wereld. Van de gecreëerde wereld. Door kwade krachten. Hij toont de leugens aan, maar hij wordt als schuldige neergezet. En die zit natuurlijk in de gevangenis en die komt daar waarschijnlijk nooit meer uit. Wat een wereld leven wij in. En dan heb je dus ook te maken met dan die veiligheidsdiensten, waar we het dus hier over hebben, die dus al die dingen maar doen, die bespioneren op ons allemaal. Allemaal onwettelijk, mag niet. Hè? In de wet staat gewoon dit mag niet. Ze doen het toch. Alles wat wij doen, wij worden constant in de gaten gehouden. Constant gecontroleerd. En het bewijs is er. Het bewijs is er. Maar ze zouden er moeten zijn voor onze veiligheid. En zo presenteren ze zich ook natuurlijk van, ja, we zijn voor de veiligheid. Voor de burger. Nou, daar is natuurlijk iets voor te zeggen dat je een departement hebt of een organisatie die ervoor zorgt dat het veilig blijft. Voor jou als burger. Maar in de omgekeerde waarheidswereld blijkt steeds meer en meer dat het tegenovergestelde waarheid. Het is dat wij worden gezien als de schuldigen. Wij worden gemanipuleerd. Wij worden constant in de gaten gehouden omdat wij de criminelen zouden kunnen zijn. In plaats van dat ze focussen op daadwerkelijk dingen die aan de gang zijn en dat oplossen. Want nou, vandaag komt er dus de AIVD komt met een rapport in Nederland. En dat doen ze dus 1 keer per jaar een jaarverslag. De kans op jihadistische aanslagen neemt toe, stelt de AIVD vast in haar jaarverslag. Nou heb ik dit de laatste keer ook al gezegd. Het is gewoon bijna lachwekkend. Kijk, luister, je hebt van die organisaties die zijn er voor onze veiligheid om te zorgen dat we veilig zijn. Maar dan komen ze ieder jaar of ieder half jaar of zo, met waarschuwingen, rapporten. Nou, als je het leest, je denkt bijna van, nou, ik stap uit het leven. Het is te gevaarlijk allemaal. Terwijl je een organisatie hebt die van ons belastinggeld ervoor moet zorgen dat het juist allemaal niet gebeurt. Maar het is schrikbarend waar ze allemaal voor waarschuwen. Dit gebeurt. En het is zoiets van, ja, maar daar hebben jullie voor om ervoor te zorgen dat dat niet gebeurt. Maar wij worden in angst gehouden voor al die dingen die zouden kunnen komen. En dit rapport is ongelooflijk. En de kop van de Telegraaf: 100.000 Nederlanders geloven dat het land wordt geregeerd door kwaadaardige elite. Zo'n 100.000 Nederlanders geloven dat het land wordt geregeerd door een kwaadaardige elite. Ook links roert zich. Het aantal aanhangers van het anarchisme en marxisme stijgt, vooral bij vrouwen uit de grote steden. Nederland heeft een grimmig jaar achter de rug, schrijft de Algemene Inlichtingen en Veiligheidsdienst in haar verslag over 2022, waarin de Russische aanval in Oekraïne ook in Nederland doordreunde en haat, antisemitisme en complottheorieën voortwoekerden. Haat, antisemitisme, complottheorieën. Als je nou van de AIVD bent, weet je, waar ben je nou verantwoordelijk voor? Dat is toch gewoon voor aanslagen en dat ze voorkomt dat er grote dingen gebeuren. Maar haat, complottheorieën, antisemitisme, kom eens met voorbeelden dan. Wat zijn de complottheorieën? Wat is dan dat antisemitisme wat zo... Kom eens echt met het grootste voorbeeld. Wat is er gebeurd? Haat is zo'n breed begrip. Opnieuw groeide het wantrouwen tegen de overheid. Ja, vind je het gek? Media, vind je het gek? Rechtspraak en wetenschap. Dus de AIVD noemt dat anti-institutioneel extremisme. Dat is extremisme weer. Dus als je kritisch bent op je overheid, als je kritisch bent op de media, kritisch bent op de rechtspraak, kritisch op de wetenschap, dan ben je meteen institutioneel extremist. Maar welke groep, dit is wat je als mens altijd moet zijn. Welke groep, hoe willen ze dan het liefst dat wij zijn met z'n allen? Gewoon schapen die meegaan, die zich maar laten prikken, die alles maar geloven, die maar thuis zitten, die zich gewoon naar de afgrond laten leiden. En die niks doen, niks zeggen, niet in de weg zitten van wat? Van wat? Van het beleid wat ze er doorheen willen voeren. Maar wie wil het beleid er doorheen voeren? Ja, het kabinet. Het kabinet doet helemaal niks. Die voert een plan uit.
Veel aanhangers geloven dat Nederland bestuurd wordt door een sinistere macht achter de schermen die het volk wil onderdrukken, omvolken of uitroeien. Dat is helemaal niet zo raar, want er zijn heel veel voorbeelden van. En wat ik vandaag weer ga doen, een gesprek uit 1969, gedocumenteerd in 1989, voorspelt precies wat er allemaal gebeurt nu en wat er de afgelopen jaren allemaal gebeurd is. De AIVD schat dat dit narratief over een kwaadaardige elite op dit moment het populairste extremistische narratief is. Het precieze aantal is niet met zekerheid vast te stellen, maar de AIVD schat dat waarschijnlijk meer dan 100.000 personen er in meer of mindere mate in geloven. De aanhangers van het narratief zeggen dan ook in bezet gebied te leven en in oorlog te zijn met de elite. Personen die deel uitmaken van de elite moeten worden gearresteerd, berecht in tribunalen en volgens sommigen ter dood worden gebracht. De groeiende populariteit van deze theorie is ook op lange termijn gevaarlijk, schrijft de dienst. Aanhangers zijn geneigd om geweld te gaan gebruiken of goed praten. Tot nu toe vallen de gewelddadige uitwassen mee. Maar ze leveren wel het frame dat er een elite is die de vijand is, waarmee aanhangers in oorlog zijn. Door de woordkeuze van sommige aanjagers ontstaat er bewust ambiguity, die bij aanhangers tot gewelddadig handelen kan leiden. Maar waar hebben we het hier over? Sowieso. Het is altijd gewoon, dat is gewoon historisch zo, dat is feitelijk zo. Een klein groepje mensen bestuurt altijd de meerderheid. Dat is de elite. En als die daadwerkelijk aantoonbaar alleen maar voor zichzelf zorgen, dat bijvoorbeeld ook tijdens de coronacrisis zij alleen maar rijker worden en de rest stort in elkaar. Hoe kan je nou zeggen dat we niet geleid worden door een klein groepje mensen? En noemen ze de elite of noemen ze wat? Er is niks kwaadaardig aan, dit is constatering van een feit. En het ding is, als zij al zeggen dat 100.000, het zijn natuurlijk honderdduizenden. En als je kijkt naar wereldwijd, hoeveel mensen wakker aan het worden zijn, dan is het, weet je wat het ding is? De aantallen hebben we al. Het is een gelopen race voor die elite, voor het kleine groepje mensen. En dat zullen ze waarschijnlijk ook voelen. En dat zullen ze om hen heen gaan slaan. En we zijn nog lang niet klaar met deze gasten. En ze willen nog meer voor hunzelf hebben en nog minder voor ons. Dat wij er nog minder voor ons zijn. Wij moeten zo snel mogelijk uitgekleed worden met z'n allen. En gecontroleerd worden met z'n allen. Want dit gaat gewoon te hard. Het is maar een klein groepje mensen. Hoe meer mensen wakker worden, hoe eerder we een kans hebben. De grootste dreiging komt nog steeds uit de hoek van radicaal islam. Oh, leuk! Gaan we de moslims nog eens een keer onder de bus gooien daar ook in dit rapport. Wie is nou eigenlijk op dit moment niet een terrorist? We zijn het allemaal volgens dit rapport. Want het is namelijk ook links. Zowaar links. De AIVD ziet de kans op terroristische aanslagen toenemen, omdat terreurbeweging ISIS, ondanks dat het al 2 keer een nieuw kalief werd uitgeschakeld, enigszins herpakt. Oké. Dus het is nog steeds, de moslims zijn nog steeds zo gevaarlijk. Dus nu hebben we dus zeg maar de honderdduizenden mensen die dus denken dat we bestuurd worden en dat we verkeerd geleid worden vanuit een kwaadaardige elite, een rijke groep mensen die het alleen maar voor zichzelf probeert goed te maken en goed te zorgen, meer macht naar zichzelf toe te trekken en de rest kan doodstorten. Dat is dus een grote groep. En dan hebben we natuurlijk nu de moslims is nog steeds zo gevaarlijk. Even kijken hoor. En nu ook een marxisme. De dreiging vooral. Even kijken. Zowaar op links rommelt het. Al is de onmiddellijke dreiging voor Nederland minder. Nee, natuurlijk. Want links is altijd. Die voert het plan goed uit. Die loopt mee. Dat zijn schapen die lopen mee in de passen. Die doen precies wat ze gezegd worden. En die zorgt ervoor dat de plannen die ze met ons voor hebben. Dat roept klimaat. En dan gaan ze erin mee. En loopt dit. Dus links moet altijd beschermd worden. Dat zijn natuurlijk altijd nog steeds de heilige mensen. Hè, die moeten dom gehouden worden. Op links rommelt het, al is het onmiddellijke dreiging minder. Opvallend is de toename van belangstelling voor marxisme en anarchisme van jongeren uit grote steden. Vooral vrouwen. De vrouwen voelen zich aangetrokken tot radicaal linkse thema's. Terwijl bij veel rechtsextremisten blanke masculiniteit een belangrijk thema is, houdt een deel van de linkse actiescène zich bezig met het strijd tegen wat ze het patriarchaat noemen. De positie van de witte man. Oké, dus nu hebben we de witte man natuurlijk weer te pakken. We hebben linkse vrouwen is het gevaar. Moslims zijn het gevaar. De AIVD waarschuwt voor de opkomst van het zogenoemd insurrectionele netwerk van anarchisten. Ze zijn soms klaar tot illegale, gewelddadige acties, bomaanslagen. Dit is ook zo mooi. Thema's voor anarchisten zijn streng vreemdelingenbeleid en het
grendelen van de Europese buitengrenzen door Frontex, op dit moment geleid door een Nederlander. Ook duiken linksextremisten op, wat zij zien als buitensporig geweld door de politie, de wooncrisis. Dus dus links is nu ook weer even. Anarchisten zetten zich af tegen groepen als Extinction Rebellion, die binnen de grenzen van de burgerlijke ongehoorzaamheid blijven, volgens de AIVD. Hebben jullie wel eens gezien wat die gasten gedaan hebben? Extinction Rebellion. Maar het is natuurlijk die klimaatnonsens, de maffia propaganda. En dat moet er doorheen kosten wat het kost. Dus dat zijn de goede gasten. Die blijven binnen burgerlijke gehoorzaamheid. Heb je gezien? Ze hebben hele steden in Amerika afgefikt. Extinction Rebellion. Maar dat hoort binnen het burgerlijke gehoorzaamheid. Maar er is geen dreiging van Extinction Rebellion. Maar weet je wat het is? Sowieso, nogmaals, ik kom echt weer terug op het punt. Zij zijn toch de mensen die ervoor zouden moeten zorgen dat wij hier geen last van hebben. Jullie regelen het wel. Dat is jullie taak. Zeg als er iets extreems aan de hand is of iets heftigs. Maar worden dit soort rapporten, worden dit soort diensten niet wederom gebruikt om ons bang te maken en om ons tegen elkaar uit te spelen? Want iedereen, wat is dat? Iedereen maar verdelen in die groepen. Wat ze uitkomen allemaal. Wat ze uitkomt. Die is dat, die is dat, die is dat en die is dat. En de een ziet dat als gevaar, de ander ziet dat als gevaar. En op een gegeven moment staan we weer allemaal tegenover elkaar. Dit is weer manipulatie en het is verschrikkelijk en het irriteert me. Voornamelijk omdat het natuurlijk allemaal voorspeld is zo lange tijd geleden. Wederom ga ik de fout in met het woord voorspeld. Maar het is gewoon het plan. Het is een gecreëerd plan om ons allemaal tegen elkaar uit te spelen. En een onderdeel daarvan is dat wij ons niet meer veilig moeten voelen. Want als je je niet meer veilig voelt, en dat zag je bij corona ook, en dat werkt zo goed. Als mensen bang zijn, dan gaan ze opeens vragen aan de overheid, help me. Daarvoor was het altijd van, de overheid is niet te vertrouwen, politici zijn niet te vertrouwen. De media is ook niet te vertrouwen, ze liegen maar wat. En wat gebeurt er? Corona. Dus mensen worden bang gemaakt. En dan is het, doe iets overheid. En dan zitten de hele avond zitten ze naar die media te kijken. Nou, dat gedrag dient er zo snel uitgesloopt te moeten worden. En ik denk door hun eigen toedoen, en ik ga het woord elite dan maar gebruiken, door hun eigen gedrag, door deze belachelijke Kiona-nonsens en de beperkingen van de vrijheden, of zeg maar het afnemen van vrijheid, het daadwerkelijk tyrannische beleid, het forceren van prikken, dat soort dingen, daardoor zijn, het is hun eigen schuld dat zoveel mensen nu eindelijk zien met wie we te maken hebben. En wat voor kwaad. En dat kan nooit meer gebeuren. Dus here we go. Volgende onderdeel, volgende fase van mijn verjaardagsshow. Dr. Lawrence Dunegan. In 1969. In Pittsburgh. Op 20 maart 1969. Hij zat daar met wat andere wetenschappers. En hij zat daar met onder andere Dr. Richard Day. Ooit de president van Planned Parenthood in Amerika. Dr. Richard Day deed gewoon een boekje open over wat de plannen zijn voor de wereld. Door dat kleine groepje mensen. Hij was een insider. We hebben heel veel behandeld al in de afgelopen 2 afleveringen. Ik moet je heel zeggen, mijn hart breekt voor de mensen die dat niet aankonden of die het nooit gehoord hebben en die nog steeds maar doorleven alsof de wereld zo is zoals die lijkt. Want dit is het echte bewijs. We beginnen eerst even met dat veiligheidsgevoel, wat aansluit op wat ik net zei. Maar ook dat ze bewust ervoor gezorgd hebben dat bepaalde delen van steden er altijd minder mooi uitzien dan andere delen. En dat ze in bepaalde delen van steden het eigenlijk maar laten aftakelen, verloederen. En dat daar ook de meeste criminaliteit blijft zitten. Dat is allemaal bewust gecreëerd. Maar hij gaat ook verder over dat misdaad gebruikt wordt om de samenleving te beheren. Hier is Dr. Lawrence Dunegan in 1989 over een gesprek uit 1969. Change. Nothing is permanent. Streets would be rerouted, renamed. Areas you had not seen in a while then would become unfamiliar. Among other things, this would contribute to older people feeling that it was time to move on. People would feel they couldn't even keep up now with the changes in
areas that were once familiar. Vacant buildings would be left to stand empty and to deteriorate, and streets would be allowed to deteriorate in certain localities. The purpose of this was to provide the jungle the depressed atmosphere for the unfit. Somewhere in this same connection, he mentioned buildings and bridges would be made so that they would collapse after a while. There would be more accidents involving airplanes and railroads and automobiles. All of this to contribute to the feeling of insecurity, that nothing was safe. Not too long after this presentation, and I think one or two even before, in the area where I live, we had some newly constructed bridge to break, another newly constructed bridge defect discovered before it broke, and I remember reading just scattered incidents around the country where shopping malls would fall in right where they were filled with shoppers. And I remember that one of the shopping malls in our area, first building I'd ever been in where you could feel this vibration throughout the entire building when there were a lot of people in there. And I remember wondering at that time whether this shopping mall was one of the buildings he was talking about. Talking to construction people and architects about it, they'd say, "Oh no, that's good. Building vibrate like that. That means it's flexible and not rigid." Well, maybe so. We'll wait and see. Other areas, though, would be well maintained. Not every part of the city would be slummed. There would be the created slums and other areas well maintained. Those people able to leave the slum for better areas then would learn to better appreciate the importance of human accomplishment. This meant that if they left the jungle and came to civilization, so to speak, they could be proud of their own accomplishments, that they made it. There was no related sympathy for those who were left behind in the jungle of drugs and deteriorating neighborhoods. And then a statement that was kind of surprising: we think we can effectively limit crime to the slum areas so it won't be spread heavily into better areas. I should maybe point out here, these are obviously not word-for-word quotations after 20 years, but where I say that I'm quoting, I'm giving the general drift of what was said close to word for word, perhaps not precisely so. But anyhow, I remember wondering, how can you be so confident that the criminal element is going to stay where you want it to stay? But he went on to say there would be increased security would be needed in the better areas. That would mean more police, better coordinated police efforts. He did not say so, but I wondered at that time about the moves that were afoot to consolidate all the police departments of suburbs around major cities. I think the John Birch Society was one who was saying, support your local police, don't let them be consolidated. And I remember wondering if that was one of the things he had in mind about security. It was not explicitly stated. But anyhow, he went on to say there would be a whole new industry of residential security systems to develop, with alarms and locks and alarms going into the police department so that people could protect their wealth and their well-being. Because some of the criminal activity would spill out of the slums into better, more affluent-looking areas that looked like they'd be worth burglarizing. But, and again, it was stated like as a redeeming quality. See, we're generating all this more crime, but look how good we are. We're also generating the means for you to protect yourself against the crime. Sort of repeated thing throughout this presentation was the recognized evil, and then the self-forgiveness, saying, well, see, we've given you a way out.
American industry came under discussion. It was the first that I'd heard of the term global interdependence, or that notion. The stated plan was that different parts of the world would be assigned different roles of industry and commerce in a unified global system. The continued preeminence of the United States and the relative independence and self-sufficiency of the United States would have to be changed. This was one of the several times where he said, in order to create a new structure, you first have to tear down the old. And American industry was one example of that. Our system would have to be curtailed in order to give other countries a chance to build their industries, because otherwise they would not be able to compete against the United States. And this was especially true of our heavy industries that would be cut back while the same industries were being developed in other countries, notably Japan. And at this point there was some discussion of steel, and particularly automobiles. I remember saying that automobiles would be imported from Japan on a equal footing with our own domestically produced automobiles, but the Japanese product would be better. Things would be made so they would break and fall apart. That is in the United States. So that people would tend to prefer the imported variety, and this would give a bit of a boost to foreign competitors. One example was Japanese. In 1969, Japanese automobiles, if they were sold here at all, I don't remember, but they certainly weren't very popular. But the idea was you would get a little bit disgusted with your Ford, GM, or Chrysler product or whatever, because little things like window handles would fall off more, and plastic parts would break that, had they been made of metal, would hold up. Your patriotism about buying American would soon give way to practicality, that if you bought Japanese or German or imported, that it would last longer and you'd be better off. Patriotism would go down the drain then. There was mention elsewhere of things being made to fall apart too. One of the, I don't remember specific items that, if they were even stated, other than automobiles, but I do recall of having the impression, sort of in my imagination, of a surgeon having something fall apart in his hands in the operating room at a critical time. Was he including this sort of thing in his discussion? But somewhere in this discussion about things being made deliberately defective and unreliable, not only was to tear down patriotism, but to be just a little source of irritation to people who would use such things. Again, the idea that you not feel terribly secure, promoting the notion that the world isn't a terribly reliable place. The United States was to be kept strong in information, communications, high technology, education, and agriculture. The United States was seen as continuing to be sort of the keystone of this global system, but heavy industry would be transported out. One of the comments made about heavy industry was we had enough environmental damage from smokestacks and industrial waste, and some of the other people could put up with that for a while. This, again, was supposed to be a redeeming quality for Americans to accept. You took away our industry, but you saved our environment. So we really didn't lose anything. Ik stop hem heel even, want dit is globalism. Dit is dus dat globalisme wat daar dus gewoon zo bedacht is. Het verdelen van de wereld, het verdelen van industrieën. Natuurlijk, zij zijn degene, dat kleine groepje. Ik zeg het gewoon, de elite. Ik vind het een scheidwoord, maar die gasten die staan nog steeds in het centrum daarvan. Die worden er alleen maar beter van. Maar door
de hele wereld als een speelveld te hebben in plaats van alleen een sterk Amerika, daar is het ze allemaal om te doen. En dit is zo'n goed voorbeeld, maar voornamelijk ook die auto-industrie. Ze hebben het gewoon allemaal opnieuw verdeeld. Die auto-industrie. Er was dus helemaal geen Japanse auto's in Amerika in de jaren 60. Maar ze hebben expres de Amerikaanse auto's slechter gemaakt, zodat er goedkopere, betere auto's uit Japan, die aantrekkelijker werden. En daar kwam dus ook dus bij dat mensen meer globalistisch gingen denken, minder nationalistisch. Maar als je ziet, de achteruitgang is enorm van bijvoorbeeld Amerikaanse auto's, hoe die er vroeger uitzagen. Prachtig. En moet je nu eens zien, het is allemaal troep. En hij zegt ook later, zegt hij ergens, dat uiteindelijk, hij begreep dat toen nog niet, maar dat iedere auto hetzelfde zou zijn. Dus dat eigenlijk alle materialen die werden allemaal op één plek gemaakt en het werd wel anders gelabeld, gebrand. Maar in principe de basis was hetzelfde. Het zag er ietsje anders uit. Het kreeg een iets andere vorm. Maar het was in essentie dezelfde auto. Nou, dat zien we dus anno 2023. Dat heel veel van die auto's zijn allemaal gewoon hetzelfde. En je ziet hier ook gewoon dat milieu, wat natuurlijk gebruikt wordt om te zeggen van ja, het is beter om de zware industrie weg te doen. Wat is beter voor het milieu? Nou, daar komt het milieu. Maar een van de eye-openers is hier, want dat klopt wel, wat dus gezegd is eind jaren 60, is dat Amerika, alle industrie moet weg en dat soort dingen moet verdeeld worden, want we hebben een wereldwijde markt. Maar wat moet blijven is, Amerika moet technologie zijn, informatie en agriculture. En tot op de dag van vandaag 2023, daarom stop ik hem ook even. Kijk, als je kijkt naar Nederland, de agrarische sector in Nederland, het is de ene grootste ter wereld. Wat is nummer 1? Amerika. En zo zie je maar, voor Nederland is het ook een ander plan. Volgens mij is het meer distributie, alleen maar distributie en weet ik veel wat, logistiek. En voor de rest niks. Maar daarom worden die boeren weggehaald. Het is de ene grootste. Dat moet allemaal weer naar de States. Want dat plan klopt nog steeds wel. Wat zit nou allemaal in Amerika? Ja, een soort van informatiecentrum als het ware. Dus ja, al de Silicon Valley, de nieuwsmedia, Hollywood zit allemaal daar. En de agrarische sector is de grootste ter wereld. Maar daar moet natuurlijk gewoon ook nog meer naartoe gaan. Want dat moet het centrum worden van de wereld. En daarom zie je ook dat de Bill Gatesen van deze wereld, die kopen al dat land in Amerika. Rupert Murdoch heeft laatst ook weer een enorm groot stuk land gekocht in Amerika. Al die griezels kopen dat. Dus Amerika gaat alleen nog maar worden technologie, informatie en de agrarische sector. En Nederland is een ander plan voor. Daar hoort de agrarische sector niet bij. Dus iedereen zou leeggeroofd worden. Wereldwijd. Het moet dan allemaal naar de States. Dit is de verklaring. En dit komt uit eind jaren 60. Gedocumenteerd. Je hoort Dr. Lawrence, hoor je praten. Eind jaren 80. Daar wilde ik hem even onderbreken. We gaan door met shifting populations. And along this line, there were talks, there was then discussion about people losing their jobs as a result of industry and opportunities for retraining, and particularly population shifts would be brought about. This is sort of an aside, but I think I'll explore the aside before I forget it more. Population shifts were to be brought about so that people would be tending to move into the Sun Belt. There would be sort of people without roots in their new locations. And traditions are easier to change in a place where there are a lot of transplanted people as compared to trying to change traditions in a place where people grew up and had an extended family where they had roots. Things like new medical care systems. If you pick up from Northeast Industrial City and you transplant yourself to the South, Sun Belt or Southwest, you'll be more accepting of whatever kind of, for example, controlled medical care you find there than you would accept a change in the medical care system where you had roots and the support of your family. Also in this vein,
it was mentioned that he used the plural personal pronoun we. We take control first of the port cities, New York, San Francisco, Seattle. The idea being that this is a piece of strategy. The idea being that if you control the port cities with your philosophy and your way of life, the heartland in between has to yield. I can't elaborate more on that, but it is interesting that if you look around the most liberal areas in the country, and progressively so are the seacoast cities, the heartland, the Midwest, does seem to have maintained its conservatism. But as you take away industry and jobs and relocate people, then this is a strategy to break down conservatism. When you take away industry and people are unemployed and poor, they will accept whatever change seems to offer them survival, and their morals and their commitment to things will all give way to survival. That's not my philosophy, that's the speaker's philosophy. Anyhow, going back to industry, some heavy industry would remain just enough to maintain sort of a seed bed of industrial skills, which could be expanded if the plan didn't work out as it was intended, so that the country would not be devoid of assets and skills. But this was just sort of a contingency plan. It was hoped and expected that the worldwide specialization would be carried on. But perhaps repeating myself, but one of the upshots of all of this is that with this global interdependence, then national identities would tend to be de-emphasized. Each area dependent on every other area for one or another elements in its life. We would all become citizens of the world rather than citizens of any one country. And along these lines, then we can talk about sports. Sports in the United States was to be changed in part as a way of de-emphasizing nationalism. Soccer, a worldwide sport, was to be emphasized and pushed in the United States. And this was of interest because in this area, the game of soccer was virtually unknown at that time. I had a few friends who attended an elementary school other than the one I attended where they played soccer at their school, and they were a real novelty. This was back in the 50s. So to hear this man speak of soccer in this area was kind of surprising. But anyhow, soccer is seen as an international sport and would be promoted, and the traditional sport of American baseball would be de-emphasized and possibly eliminated. Eliminated because it might be seen as too American. And he discussed how eliminating this, one's first reaction might be, well, you pay the players poorly and they don't want to play for poor pay, so they give up baseball and either go into some other sport or some other activity. But he said that's really not how it works. Actually, the way to break down the baseball would be to make the salaries go very high. And the idea behind this was that as the salaries got ridiculously high, there would be a certain amount of discontent and antagonism as people resented athletes being paid so much, and the athletes would begin more and more to resent among themselves what other players were paid, and would tend to abandon the sport. And these high salaries then also could break the owners and alienate the fans. And then the fans would support soccer, and the baseball fields could be used as soccer fields. Wasn't said definitely this would have to happen, but if the international flavor didn't come around rapidly enough, this could be done. There was some comment along the same lines about football, although
I seem to recall he said football would be harder to dismantle because it was so widely in the colleges as well as the professional leagues, and would be harder to tear down. And there was something also about the violence in football that met a psychological need that was perceived, and people have a need for this vicarious violence, and so football, for that reason, might be left around to meet that vicarious need. Same thing, too, with hockey. Hockey had more of an international flavor and would be emphasized. There was some foreseeable international competition about hockey, and particularly soccer. At that time, hockey was international between the United States and Canada. I was kind of surprised because I thought the speaker just never impressed me as being at all a hockey fan, and I am. But and it turns out he was not. He just knew about the game and what it would do to this changing sports program. But in any event, soccer was to be the keystone of athletics because it's already a worldwide sport in South America and Europe and parts of Asia, and the United States should get on the bandwagon. And all this would foster international competition so that we would all become citizens of the world to a greater extent than citizens of our own narrow nations. There was some discussion about hunting. Not surprisingly, hunting requires guns, and gun control is a big element in these plans, and I don't remember the details much, but the idea is that gun ownership is a privilege and not everybody should have guns, and hunting was an inadequate excuse for owning guns, and everybody should be restricted in gun ownership. The few privileged people who should be allowed to hunt could maybe rent or borrow a gun from official quarters rather than own their own. After all, everybody doesn't have a need for a gun, was the way it was put. Very important with sports was sports for girls. Athletics would be pushed for girls, and this was intended to replace dolls. Baby dolls would still be around, a few of them, but you would not see the number and variety of dolls, and dolls would not be pushed because girls should not be thinking about babies and reproduction. Girls should be out on the athletic field just as the boys are. Girls and boys really need not be all that different. Tea sets were to go the way of dolls, and all these things that traditionally were thought of as feminine would be greatly de-emphasized as girls got into more masculine pursuits. And just one of the things I recall was that the sports pages would be full of the scores of girls' teams just right there, right along with the boys' teams. And that's recently begun to, after 20 years, recently begun to appear in our local papers. The girls' sports scores are right along with the boys' sports scores. So all of this to change the role model of what a young girl should look to be while she's growing up. She should look to be an athlete rather than to look forward to being a mother. Entertainment. Movies would gradually be made more explicit as regards sex and language. After all, sex and rough language are real, and why pretend that they are not? There would be pornographic movies in the theaters, on television, and VCRs were not around at that time, but they had indicated that these cassettes would be available, and video cassette players would be available for use in the home, and pornographic movies would be available on these VCRs as well as in the neighborhood theater and on your television. It said something like people, you'll see people in the movies doing everything you can think of. Went on to say that, and all of this is to bring sex out in the open. That was another comment that was made several times, a term, sex out in the open. Violence would be made more graphic. This was intended to desensitize people to violence. There might need to be a time when people would witness real violence and be a part of it. Later on, it'll become clear where this is headed.
So there would be more realistic violence in entertainment, would make it easier for people to adjust. People's attitudes towards death would change, and they would not be so fearful of it, but more accepting of it, and not be so aghast at the sight of dead people or injured people. We don't need to have a genteel population paralyzed by what they might see. People would just learn to say, well, I don't want that to happen to me. This was the first statement suggesting that the plan includes numerous human casualties, which the survivors would see. This particular aspect of the presentation came back in my memory very sharply a few years later when a movie about the Lone Ranger came out, and I took my very young son to see it, and early in the movie were some very violent scenes. One, the victim's shot in the forehead, and there was sort of a splat where the bullet entered his forehead and some blood, and I remember regretting that I took my son, and remember of feeling anger toward the doctor who spoke. Not that he made the movie, but he agreed to be part of this movement, and I was repelled by the movie, and it brought back this aspect of his presentation very sharply in my memory. As regards music, he made a rather straightforward statement like, music will get worse. And in 1969, the rock music was getting more and more unpleasant. It was interesting that just his word, the way he expressed it, it would get worse, acknowledging that it was already bad. Lyrics would become more openly sexual. No new sugary romantic music would be publicized like that which had been written before that time. All the old music would be brought back on certain radio stations and records for older people to hear. And older folks would have sort of their own radio stations to hear it. And the younger people, their music, as it got worse and worse, would be on their stations, and he seemed to indicate that one group would not hear the other group's music. Older folks would just refuse to hear the junk that was offered to young people, and the young people would accept the junk because it was identified them as their generation and helped them feel distinct from the older generation. I remember at the time of thinking that would not last very long because even young kids wouldn't like the junk. When they got a chance to hear the older music that was prettier, they would gravitate toward it. Unfortunately, I was wrong about that. When the kids get through their teens and into their 20s, some of them improve their taste in music. But unfortunately, he was right. They get used to this junk, and that's all they want. A lot of them can't stand really pretty music. He went on to say the music would carry a message to the young, and nobody would even know the message was there. They'd just think it was loud music. At the time, I didn't understand quite what he meant by that, but in retrospect, I think we know what the messages are in the music for the young. And again, he was right. This aspect was sort of summarized with a notion that entertainment would be a tool to influence young people, won't change the older people. They're already set in their ways. But the changes would be all aimed at the young who are in their formative years, and the older generation would be passing. Not only could you not change them, but they're relatively unimportant anyhow. Once they live out their lives and are gone, the younger generation being formed are the ones that would be important for the future in the 21st century. He also indicated all the old movies would be brought back again, and I remember on hearing that, through my mind ran quickly the memories of a number of old movies that I wondered if they would be included, the ones that I thought I would like to see again. Along with bringing back old music and old movies for older people, there were other privileges that also would be accorded older folks. Free transportation, breaks on
purchases, discounts, tax discounts, a number of privileges just because they were older. And this was stated to be sort of a reward for the generation which had grown up through the Depression and had survived the rigors of World War II. They had deserved it, and they were going to be rewarded with all these goodies. And the bringing back of the good old music and the good old movies was going to help ease them through their final years in comfort. En dit is weer een voorbeeld van wat hij al vaker aanhaalt. Is dat het is natuurlijk een duivels plan allemaal. En deze mensen creëren het allemaal zelf. Deze mensen creëerden de Great Depression. En de oorlogen, grote rol spelen deze mensen. To put it mildly. En dan belonen ze dan even die generatie, die oude generatie. Ze praten het heel even goed van, ja, maar je krijgt gratis, je mag gratis op de bus. Maar het plan in essentie is natuurlijk duivels. En dat geeft hij een paar keer aan, dat die vent, die Richard Day, dat hij wist dat het allemaal duivels was. Maar dan af en toe gooit hij erin van, ja, maar kijk, tuurlijk, we creëren wel een hele hoop criminaliteit in die voorsteden. Dat doen we bewust en dat laten we ook zo. Maar kijk, het wordt ook veiliger, want we geven mensen alarmsystemen. En we geven mensen beveiligers en dat soort dingen. Dus het is in essentie, hou dat nooit, vergeet dat nooit. Het is duivels. Het is duivels. Hetzelfde hoe mensen natuurlijk ook geprogrammeerd zijn nu van, ja, maar wat is er nou zo erg aan dat vrouwen en mannen gewoon helemaal hetzelfde zijn nu tegenwoordig? Het maakt allemaal niet meer zo uit en dat soort dingen. Ja, weet je wat daar nou erg aan is? Is dat natuurlijk duizenden en duizenden jaren het op een bepaalde manier gegaan is. En dat heeft de mensheid ontwikkeld. Dat is hoe het werkt. Man, vrouw, kinderen, gezin en zo is het altijd gegaan. Nou, prima als je je daar prettig mee voelt dat dat stopt. Maar zoals het nu aan de gang is, stopt dat. Mensen zullen geen kinderen meer nemen. Mensen zullen niks meer doen. Mensen worden ontmoedigd. En dat is ook het plan. Want uiteindelijk alles, en dat geeft hij in de eerste uitzending ook aan. Uiteindelijk gaat het om bevolkingscontrole. Het controleren van de bevolking, maar ook het aantal mensen dat daadwerkelijk op deze planeet rondloopt. En daar zijn die griezels daar heel openlijk over. Genoeg voorbeelden van dat ze vinden dat er te veel mensen op deze planeet rondlopen. En mensen papegaaien dat na. Maar die gaan dan zeggen, ja, maar het is toch ook gewoon te veel mensen. Nou, weet je, stap van de aarde af. En laat het dan aan ons over, de mensen die hier willen leven, om er iets groters en mooiers van te maken. Praat het niet goed, het duivelse plan. Maar zoveel dingen, ik zou zoveel kunnen analyseren, maar ik denk dat jullie dit ook weer even moeten, het moet even bezinken en je moet even over mediteren, over nadenken, over praten. Maar ik vind een van de dingen is ook, wat hij ook zegt, dat gewoon echt het plan was om met muziek het verschil en meerdere voorbeelden van, om de jongere en de oudere generatie uit elkaar te spelen. Dat die niks meer met elkaar hebben. En dat is dus ook zo bewust gedaan. En dat is dus ook gewoon echt gelukt. Maar een van de dingen wat ik altijd me afvroeg is, waarom staat in de krant, als bijvoorbeeld, ik zeg wat even over mij nu. Er staat er oudste tv-presentator en complotdenker Robert Jensen. Er staat er tussen aanhalingstekens nu tegenwoordig 50. Waarom staat er altijd een leeftijd achter? Nou, dat kwam ook dus uit die vorige uitzendingen naar boven. Het is gewoon, mensen moeten zich oud gaan voelen. En mensen moeten hun leeftijd gaan voelen. Terwijl het natuurlijk allemaal bullshit is. Maar het is het uitspelen van elkaar. Maar ook zelf dat je denkt van, ik heb eigenlijk niks meer te zoeken op deze planeet. Want ze willen gewoon graag van oude mensen af. Ze willen van oude mensen af. Die zijn vervelend, die kosten alleen maar geld. Ze hebben er niks meer aan. En ze moeten er vanaf. Het is duivels. En ja, het is natuurlijk prachtig ook als je ziet dat inderdaad uit zo'n lezing uit de eind jaren 60 gewoon al naar voren komt dat meisjes moeten gewoon meer naar atletiek gaan. Meisjes moeten meer sport gaan doen en niet meer de hoop hebben, of niet meer gaan denken met poppen en dat ze moeder zijn en met een poppenhuis en dat soort dingen. Nee, sporten. Je hebt het allemaal zien gebeuren tot nu, de transgender movement, dat er niet eens meer een verschil mag zijn tussen man en vrouw. Het is allemaal hetzelfde en zo gaat het maar door. En wat is daardoor de essentie van? Is dat mensen geen families meer starten en geen kinderen meer krijgen. En dat het dus uiteindelijk gewoon het aantal mensen op deze planeet drastisch naar beneden gaat. En dat
is al aan de gang natuurlijk. Wauw, ik moet dit ook weer even verwerken. En voornamelijk ook natuurlijk omdat, laat ik weer eens hoe ik dit ooit begon. En we hebben nog 1 deel te gaan, die komt aanstaande donderdag. Hoe dit ooit begon. Want ik kwam meteen met hun einddoel. Wat hij dus ook gehoord had eind jaren 60 al. En wat hij dus gedocumenteerd heeft eind jaren 80. En dat is precies waar we nu in zitten. Dit is wat ze willen. En ik herhaal het nog een keer. This cashless society, this is the first time, I believe, in the history of the human race, where the entire population of the world can be controlled economically, so that somebody can say, I know I'm pushing the right buttons, I know how much credit you have electronically, I know where you spend your money electronically, and you cannot buy, you cannot sell unless you get on my computer. Right now you have a half a dozen credit cards in your pocket, but pretty soon they'll be narrowed into one credit card, and then when the ostensible reason is people lose their credit cards, and we have to get rid of that and put the implant in. That's right. And where can you put the implant in? On your hand or on your forehead? Where it has to be accessible to the skin. So your right hand to your forehead. De implant. En je ziet het nu gebeuren. De implanten hebben ze het nog niet zo heel veel over, maar het gebeurt al. Maar de cashless society en dat cash gaat verdwijnen. Het is alleen maar in het nieuws op dit moment. Dus we zitten in het eindspel van die gasten. En het mag ze niet lukken. Maar we worden constant in de gaten gehouden. We worden constant tegen elkaar uitgespeeld. En we moeten dat doorprikken. We moeten zien dat we gewoon zo ontzettend gemanipuleerd worden. En ik ben benieuwd naar dit. Dit speelt vannacht. Is er een interview. Heeft Tucker Carlson met Elon Musk. De mysterieuze Musk. Maar er is een clip. Een teaser zoals dat heet in onze business. Is naar buiten gebracht. En waarin Elon Musk dus gewoon zegt. Dat de CIA, FBI. Toen hij Twitter overnam, dat de CIA, FBI hadden toegang tot alle informatie. Inclusief wat gebruikers van Twitter denken dat privé is. Maar hetzelfde zal gelden voor Instagram. Hetzelfde zal gelden voor Facebook. Dat je, weet je, die direct messaging. Dat je denkt, ik kan het alleen met de persoon zelf doen. Ook daar hadden ze toegang toe. The degree to which various government agencies effectively had full access to everything that was going on Twitter blew my mind. I was not aware of that. Would that include people's DMs? Yes. Wauw. Ja, we weten het al. Het is mooi om bevestigd te krijgen. We worden gecontroleerd, we worden gemanipuleerd. Maar het belangrijkste voor ons met z'n allen is om gewoon tegen die gasten te zeggen: fuck you. De media toont zijn ware gezicht. Maar Robert Jensen buigt voor niemand. Steun het echte geluid via Jensen.nl en wees onderdeel van de vooruitgang. Dit is mijn verjaardagsweek. Ik word 50 deze week. En zoals jullie weten, wij doen dit hier compleet onafhankelijk en puur door steun van jullie. Dankzij jullie kan ik dit voor heel veel mensen laten zien. Als je mij wil feliciteren met mijn 50ste verjaardag en je kan het en je waardeert het. En als je ons wil supporten met €50, dan zijn we zo dankbaar. Voor mijn verjaardag. 50 jaar word ik, 50. Dank jullie wel als jullie het willen doen. €50 voor mijn 50ste verjaardag. En here we go. Ga naar Jensen.nl en steun het echte geluid. Het vrije geluid laat zich niet censureren.
is een speciale uitzending van de Jensen Show. Welkom bij mijn vierde verjaardagsshow. Ja, want ik hou er altijd van om groots te leven, om alles eruit te halen. Het leven is ook mijn verjaardag. Als ik 50 word, dan is het niet een dag. Nee, het is gewoon een hele week. En dat geeft mij de kans om jullie wederom te bedanken voor het feit dat jullie ons steunen met een verjaardagscadeau aan mij. Maar eigenlijk is het aan ons en het project waar we mee bezig zijn van €50. Omdat ik 50 geworden ben. En ik heb natuurlijk dus ik wil je onwijs bedanken. Het is fantastisch. Dit houdt ons in de lucht. Dankjewel. Maar het is ook het verjaardagscadeau wat ik aan jullie heb gegeven. Waar ik ook blij mee ben en dankbaar voor ben dat dit zo gewaardeerd wordt. Want ik heb zoveel reacties gehad van mensen. Omdat dit zijn echt de afgelopen 4 verjaardagsshows, om het maar zo te zeggen. Dit zijn niet de makkelijkste uitzendingen. Sterker nog, het is zo confronterend dat ik veel mails gehad heb en veel berichten van mensen gehad heb dat ze eigenlijk in eerste instantie een beetje terneergeslagen waren. En bijna, ja, ik wil niet zeggen depressief, maar echt wel, het was zo confronterend. Maar het mooie is dat ze allemaal zeiden dat nadat ze dat even verwerkt hadden, dat ze voelden van, nee, het is goed dat ik dit weet. En met andere woorden, het maakt me sterker. En hoeveel in de afgelopen jaren hebben we nou niet meegemaakt dat je in eerste instantie een soort van klap krijgt en dat je denkt van, oh, dit is wel heel heftig en waarom zien andere mensen dit niet en dit is toch verschrikkelijk en hier moet ik even mee omgaan. En dat je dat in eerste instantie gewoon een terneergeslagen, een down gevoel gaf, maar waar je uiteindelijk dus sterker uit bent gekomen. En wat is nou datgene waardoor je er sterker uitkomt, is omdat je dus geconfronteerd wordt met hoe we misleid worden met z'n allen. Hoe kwaad een groepje is die de mensheid bespeelt. Maar waar je ook mee geconfronteerd wordt, is de waarheid van hoe dingen echt zijn. En die waarheid, en daar gaan we het binnenkort nog langer over hebben. Die waarheid om daarin te leven is veel krachtiger dan de gemakkelijkheid waarin je kan mee laten slepen in de leugens. In een gemakkelijke wereld. Loop nou maar mee, doe maar mee, ga nou maar mee met je tijd. Welk excuus, welke nonsens argument zou kunnen verzinnen. Gewoon om het maar een beetje makkelijk te hebben. Voor mensen zoals wij werkt dat niet. Wij willen gewoon weten hoe dingen zitten. Wij onderzoeken hoe dingen zitten. Wij geloven niet zomaar in eerste instantie alles wat ons verteld wordt, dat de realiteit of werkelijkheid is. We hebben te veel meegemaakt in het verleden. We zien het nu te duidelijk dat er een soort van perceptie van de realiteit gecreëerd wordt. En die dient altijd gewoon, soms klopt het en soms klopt het niet. Of vaak klopt het niet. Maar er zitten krachten achter die dit op die manier bespelen. En de afgelopen 3 afleveringen die hebben dat heel duidelijk aangetoond. En dit is de 4e. En ik zou vandaag graag wat actuele dingen willen bespreken. Zoals bijvoorbeeld het hele Fox News tegen de mensen die het bedrijf wat die stemmachines maakt. Daar is een uitspraak over geweest bij de rechtshof. Nou, die is een uitspraak. Ze hebben het gesetteld, zoals dat heet. Met andere woorden, Fox News moet een bedrag betalen aan die gasten, Dominion. En ik heb de waarheid ligt anders dan hoe het lijkt. En ik ga daar maandag over verder. Maar het is heel belangrijk. Maar gaan we maandag over verder. Het hele stikstofdebat in de Tweede Kamer is natuurlijk zo absurd. En het is zo ongelooflijk dom, want het is de grootste, niet de grootste leugen, want dat was Kiona, maar dit is nogmaals een leugen. Het is een leugen dat we een stikstofcrisis hebben. En als je ziet het debatten en hoe ze praten over hoeveel miljarden het gaat, het is een en al theater. En de mensen die dat allemaal aan het opvoeren zijn, die weten niet eens meer dat ze in een toneelstuk geplaatst zijn. Door andere mensen, door andere krachten. En ze geloven er ook in. En het is niet te geloven wat je daar ziet. Ik zou het daar graag over willen hebben. Maar
het meeste van deze twee dingen waar ik het over wilde hebben vandaag komen terug in deel 4 van de verjaardagsshow. Want dit is een plan. Dit is onderdeel van een plan. En het wordt allemaal logisch als je weet wat het plan is. En het plan is al zoveel jaren geleden gemaakt. Nogmaals, wat we uitzenden is een gesprek en relaas van Dr. Lawrence Dunegan. En dat heeft hij in 1989 opgenomen. Hij is overleden in 2004. Hij heeft in 1989 is dit opgenomen. Hij heeft verteld wat iemand hem verteld heeft. Dat is namelijk Dr. Richard Day, een insider. In 1969 in Pittsburgh. Dr. Lawrence was een kinderarts, vooraanstaand kinderarts in Amerika. En Dr. Richard Day, die was bijvoorbeeld de baas van Planned Parenthood voor een tijdje. Dus die zat hoog in, on the ladder, in de chain. Hij wist waar de griezels mee bezig waren. En hij voerde dat plan ook uit. En hij besloot een aantal medewetenschappers gewoon te vertellen van waar het naartoe gaat met de wereld. Want het is een verzonnen iets waar we in zitten. En nou, de afgelopen 3 uitzendingen, ik weet heel veel mensen, het heeft heel veel indruk gemaakt en terecht ook. Dan wordt het opeens logisch als je ziet wat er allemaal gebeurd is de afgelopen jaren. En de afgelopen tientallen jaren. En alle dingen waarbij je je zo afvraagt van hoe kan dit? Hoe kan dit nou gebeuren? Dit is niet logisch. Wordt opeens logisch omdat je weet dat het onderdeel is van een plan. En het is zo goed uitgelegd en het is zo moedig van Dr. Lawrence dat hij dat gewoon toen de tijd na die lezing van Dr. Richard Day, een heel klein groepje in Pittsburgh, dat hij het heeft opgeschreven. Dr. Richard Day is overleden in 1989. Dat hij het heeft opgeschreven. Ik realiseer me nu opeens dat hij eigenlijk pas naar buiten is gekomen, Dr. Lawrence Dunegan, in 1989. Want alles wat je hoort zegt hij in 1989. Nadat Dr. Richard Day is overleden. Heel interessant. Schiet me nu opeens te binnen. Krijg ik door. Maar het is allemaal verzonnen toen de tijd. En ze hebben allemaal psychologische trucs. En ze kunnen natuurlijk de media gebruiken om te verkopen aan ons allemaal. Van dat het allemaal logisch is en dat het op deze manier gaat. Maar er is een hele grote groep die zoiets heeft van het is allemaal niet logisch. En de afgelopen 3 uitzendingen hebben gewoon bewezen dat het een plan is. En het wordt uitgevoerd met het doel. Dat is ook, en dit komt uit 1989. Dit is het doel. Ik ga het nogmaals uitzenden. Want we zijn heel dicht bij dat moment dat ze dit nu gewoon willen doorvoeren. En Kiona was hier ook een onderdeel van. This cashless society, this is the first time, I believe, in the history of the human race, where the entire population of the world can be controlled economically so that somebody can say, I know I'm pushing the right buttons, I know how much credit you have electronically, I know where you spend your money electronically, and you cannot buy, you cannot sell unless you get on my computer. Right now you have a half a dozen credit cards in your pocket, but pretty soon they'll be narrowed into one credit card. And when the ostensible reason is people lose their credit cards, and we have to get rid of that and put the implant in. That's right. And where can you put the implant in? On your hand or on your forehead? Where it has to be accessible to the skin. So your right hand to your forehead. We zijn dichtbij een compleet gecontroleerde samenleving waar mensen gechipt worden en alles. En geen cash meer, dus je kan helemaal niks meer doen met cash. Het is allemaal geregistreerd. We zijn er dichtbij. En nogmaals, dit is Dr. Lawrence Dunegan in 1989 met informatie die hij hoorde in 1969. Dus het is al daarvoor, 1969, wisten ze al dat het hier naartoe gaat. En ze doen het gewoon stapje voor stapje voor stapje voor stapje voor stapje. Nou, het laatste deel is ook weer een eye-opener en zet je schrap. Want dit gaat bijvoorbeeld over reisbeperkingen en de geïmplementeerde ID, voedselcontrole. Hoeveel zien we daar niet van nu? Weercontrole, terrorisme, financiële controle en huisbezit tot het verleden. Dit is maar een aantal topics die dus besproken zijn in 19
69 door Dr. Richard Day. Genoteerd door Dr. Lawrence Dunegan, die de uitspraak die het naar buiten bracht in 1989. Nadat Dr. Richard Day dus is overleden. So here we go. Deel 4. En nogmaals ontzettend bedankt voor jullie €50 donaties. We doen het nog 1 uitzending. Want dat houdt ons in de lucht. Dan kunnen wij doorgaan op deze vrije manier. En anders kunnen we deze informatie niet delen. En ik denk dat dit een mooi verjaardagscadeau van mij is aan heel veel mensen. Want dit is zo'n eye-opener. En dank jullie wel voor het verjaardagscadeau dat jullie mij hebben gegeven en ons hier, zodat wij door kunnen gaan. Want ik wil ook even complimenten geven voor mijn team die het allemaal heeft moeten ondertitelen. En het is uren materiaal. En om dat te ondertitelen, we zijn met een klein team, dat hebben we allemaal gedaan de afgelopen weken. We werken keihard en dank jullie wel voor jullie waardering. So here we go. Hier is Dr. Lawrence Dunegan over zijn gesprek met, over de lezing van Dr. Richard Day in Pittsburgh in 1969. Zet je schrap. Then the presentation began to get rather grim, because once that generation passed, and that would be in the late 80s and the early 90s, where we are now, most of that group would be gone. And then gradually things would tighten up, and the tightening up would be accelerated. The old movies and old songs would be withdrawn. The gentler entertainment would be withdrawn. Travel, instead of being easy for old folks, travel then would become very restricted. People would need permission to travel, and they would need a good reason to travel. If you didn't have a good reason for your travel, you would not be allowed to travel. Everyone would need ID. This would at first be an ID card you would carry on your person, and you must show when you're asked for it. It was already planned that later on some sort of device would be developed to be implanted under the skin that would be coded specifically to identify the individual. This would eliminate the possibility of false ID, and also eliminate the possibility of people saying, well, I lost my ID. The difficulty about the skin implanted ID was stated to be getting a material that would stay in or under the skin without causing a foreign body reaction, whereby the body would reject it or cause infection, and that this would have to be material on which information could be recorded and retrieved by some sort of scanner while it was not rejected by the body. Silicone was mentioned. Silicone at that time was thought to be well tolerated. It was used to augment breasts. Women who felt their breasts were too small would get silicone implants. I guess that still goes on. In any event, silicone was seen at that time as the promising material to do both, to be retained in the body without rejection, and to be able to retain information retrievable by electronic means. Food supply would come under tight control. If population growth didn't slow down, food shortages could be created in a hurry, and people would realize the dangers of overpopulation. Ultimately, whether the population slows down or not, though, the food supply is to be brought under centralized control so that people would have enough to be well nourished, but they would not have enough to support any fugitive from the new system. In other words, if you had a friend or relative who didn't sign on, and growing one's own food would be outlawed. This would be done under some sort of pretext. In the beginning, I mentioned there were 2 purposes for everything. 1, the ostensible purpose, and 2, the real purpose. And an ostensible purpose here would be that growing your own vegetables was unsafe, it would spread disease or something like that. So the acceptable idea was to protect the consumer, but the real idea is to limit the food supply.
Dit is ook zo interessant. Hè? Ze zeggen één ding. Het is als je je eigen voedsel creëert in de tuin en dat soort dingen. Dat is slecht en het is niet gezond en het is niet gemonitord. Het kan infecties. Het kan leiden tot infecties en ziektes. Dat zeggen ze. Maar het doel is iets anders. En moet je nagaan. Dit is eind jaren 60. En dat zien we dus nu echt gebeuren. Dat er gewoon beperkingen gesteld worden, anno 2000. Want nu gaan ze gaan er gewoon voor. En daarom zitten we in het eindspel. En ik denk dus dat ze het niet gaan redden. Want je ziet dus dat ze dit al veel eerder hadden willen doen. Maar de agenda is nog steeds hetzelfde. En je ziet het nu in sneltreinvaart uitgerold worden. Dat je dus ook niet meer eens je eigen groenten mag verbouwen in je eigen tuin. En kijk eens hoe ze het willen centraliseren, die hele voedsel. Want dat vind ik de eye-opener van de laatste uitzending. Dat nu weet ik zat ook een beetje te struggelen. Wat is nou exact het punt waarom die boeren weg moeten uit Nederland? Nou, maar dat is omdat het plan voor Amerika is, daar komt geen grote industrie meer. Dat wordt ergens anders neergezet. Het is informatie, het is Silicon Valley en het is agriculture. Het is landbouw. Dus Amerika is nu nummer 1, Nederland is nummer 2. En voor Nederland is een ander doel. Maar het moet allemaal naar Amerika. Dus het moet hier gesloopt worden. Dus die idioten die daar voor die stikstof staan en die hele rotzooi in de Tweede Kamer, die zijn gewoon dat plan aan het uitvoeren. En ze hebben niet door dat ze dat plan aan het uitvoeren. Ze denken dat er een stikstofcrisis is. Maar dat is het plan. Dat is weer dus 2 dingen. Vertellen aan de ene kant, dit is waarom het is. Het is een stikstofcrisis. Stikstofcrisis is heel erg. En anders hebben we het in Nederland zwaar en kunnen we niet meer ademhalen en de hele rotzooi. Maar het doel is natuurlijk echt om de boeren weg te krijgen en die hele business naar Amerika te gooien. En dat is zo'n lange tijd geleden al bedacht. Maar je ziet dat ze nu in sneltreinvaart alles aan het doorvoeren zijn. En dat is onze grote kans. Want ze zijn dus in paniek. Het gaat niet hard genoeg. Maar daarom doen ze dus bizarre dingen. En heftige dingen. En komen ze met een virus. Wat natuurlijk iedereen die een beetje kan nadenken. Dat was helemaal niks. Maar ze zitten maar te spinnen. Want ze moeten dit over de eindstreep krijgen. En het gaat niet snel genoeg. En iedere keer als het niet snel genoeg gaat, doen ze iets extreems. Maar onze kans is, dat zie je dus nu ook. Ze lopen dus achter. Ze hadden al gehoopt daar eerder te zijn. Maar ze lopen dus achter. En dan worden ze desperaat. Want ze mogen nooit exposed worden. Ze mogen nooit exposed worden. En het mag nooit exposed worden dat dit gewoon het plan is. Dus er wordt 1 ding verteld en er wordt het mediavirus voor gebruikt. Het andere is het doel. Maar het is allemaal zo krankzinnig en zo dom. En ze hebben zoiets extreems moeten doen, zoals met Kiona. Wat echt nergens op slaat. Wat je wel ziet hoe mensen in slaap gesukkeld zijn dat ze er zo in meegingen. Maar er is dus een ontwakening aan de gang van, ja, ik bedoel, zoveel mensen wereldwijd. En dat is het probleem voor deze gasten natuurlijk nu. Dus dat is goed nieuws eraan. Maar dan moet je nagaan hoe lange tijd geleden ook dat met voedsel en het hele ding met de boeren, hoe lang tijd geleden dat al verzonnen is. Growing your own food would be illegal. And if you persist in illegal activities like growing food, then you're a criminal. There was a mention then of weather. W-E-A-T-H-E-R. This was another really striking statement. He said, we can or soon will be able to control the weather. He said, I'm not merely referring to dropping iodide crystals into clouds to precipitate rain that's already there, but real control. And weather was seen as a weapon of war, a weapon of influencing public policy. You could make rain or withhold rain in order to influence certain areas and bring them under your control. There were 2 sides to this that were kind of striking. He said, on the one hand, you can make drought during the growing season so that nothing will grow. And on the other hand, you can make for very heavy rains during the harvest seasons so that the fields are too muddy to bring in the harvest. And indeed, one might be able to do both. There was no statement how this would be done. It was stated that it was either already possible or very, very close to being possible. Nou, dit wil ik ook even zeggen. Dit is dus ook maar weer de vraag in hoeverre, hoe snel dat hierna is doorontwikkeld. Kijk, climate change is natuurlijk zo'n groot ding, maar dat is een politieke agenda om andere dingen weer erom voor elkaar te krijgen. Maar de vraag is,
kunnen ze het weer zo beïnvloeden op die schaal die ze voor ogen hadden? Want nogmaals, ik wil namelijk niet alleen maar... ik wil niet over positief zijn, maar je hoort ook heel veel dingen. Als je iets positiefs eruit wil halen van de afgelopen 4 uitzendingen, inclusief deze dus, is dat sommige dingen het is er niet gelukt. De agenda blijft hetzelfde. En ze hebben echt het systeem zo goed gecreëerd dat mensen de plannen naar dat doel willen brengen, nog steeds. Maar sommige dingen zijn niet gelukt. Dus de vraag is of ze dat hele grote, dat gecompliceerde met het weer, of ze daar al zijn. En of het ze gelukt is. Dat wil ik nog even zeggen. Politics. He said very few people know how government really works. Something to the effect that elected officials are influenced in ways that they don't even realize. And they carry out plans that have been made for them, and they think they are making, that they are authors of the plans. But actually they've been, are manipulated in ways that they don't understand. Somewhere in the presentation he made 2 statements that I want to insert at this time. I don't remember just where they were made, but they're valid as in terms of the general overall view. The one statement, people can carry in their minds and act upon 2 contradictory ideas at the same time, provided these 2 contradictory ideas are kept far enough apart. And the other one, the other statement is, you can know pretty well how rational people are going to respond to certain circumstances or to certain information that they encounter. So to determine the response you want, you need only control the kind of data or information that they are presented or the kinds of circumstances they're in. And being rational people, they'll do what you want them to do. They may not fully understand what they're doing or why. Somewhere in this connection then was a statement admitting that some scientific research data could be, and indeed has been, falsified in order to bring about desired results. And here it was said, people don't ask the right questions. Some people are too trusting. Now, this was an interesting statement because the speaker and the audience, all being doctors of medicine and supposedly very objectively, dispassionately scientific, and science being the be-all and end-all, well, to falsify data, scientific research data, in that setting is like blasphemy in the church. You just don't do that. Anyhow, out of all of this was to, on the political scene, was to come the new international governing body, probably to come through the UN and with the World Court, but not necessarily through those structures. It could be brought about in other ways. Acceptance of the UN at that time was seen as not being as wide as had been hoped. Efforts would continue to give the United Nations increasing importance. People would be more and more used to the idea of relinquishing some national sovereignty. Economic interdependence would foster this goal from a peaceful standpoint. Avoidance of war would foster it from the standpoint of worrying about hostilities. Ik onderbreek hem heel eventjes. Dit wat hij net omschreef, dit was de Kiona-hoax. Dit was de Kiona-hoax. Ze weten hoe mensen reageren op informatie die je ze geeft. Maar wat je nodig hebt ook, is vervalsing van wetenschappelijk onderzoek. En dat doen ze dus ook gewoon. Dat was ook gewoon onderdeel van het plan. Maar het is in essentie omdat mensen rationeel reageren, rationeel op wat ze verteld wordt. Met andere woorden, de alles is echt mensen. Weet je wel, alles wat je vertelt, oké. En mensen zijn rationeel. De meeste mensen zijn rationeel. En het belangrijkste wat hij hier zegt is, mensen stellen niet meer de juiste vragen.
En het hele ding van Kiona, waar ik zo op gehamerd heb altijd, is: je hoeft maar één vraag te stellen, zoals een klein kind. Waarom? Waarom? Je moet een masker dragen. Waarom? Ja, dat helpt. Maar leg me dan eens even uit hoe dat dan werkt. En ik zit hier tot gaten. En je hoeft alleen maar waarom. Maar mensen gaan mee. En dan inderdaad de vervalsing van wetenschappelijk onderzoek. En hij vertelde dat dus aan een aantal andere wetenschappers. En dat is natuurlijk gewoon, dat kon je niet indenken dat je dat zou doen. Maar dit is gewoon het plan. En dit is gewoon de corruptie van het hele geheel. Wat hij net omschreef, dit was Kiona de afgelopen 3 jaar. En nogmaals, dit komt uit 1969 en is gedocumenteerd hier in 1989. We continue. It was recognized that doing it peaceably was better than doing it by war. It was stated at this point that war is obsolete. And I thought that was an interesting phrase because obsolete means something that once was seen as useful is no longer useful. But war is obsolete, this being because of the nuclear bombs. War is no longer controllable. Formerly, wars could be controlled. But if nuclear weapons would fall into the wrong hands, there could be an unintended nuclear disaster. It was not stated who the wrong hands are. We were free to infer that maybe this meant terrorists, but in more recent years I'm wondering whether the wrong hands might also include people that we've assumed have had nuclear weapons all along. Maybe they don't have them. Just as it was stated that industry would be preserved in the United States a little bit, just in case the worldwide plans didn't work out, just in case some country or some other powerful person decided to bolt from the pack and go his own way. One wonders whether this might also be true with nuclear weapons. When you hear that he said they might fall into the wrong hands, there was some statement that the possession of nuclear weapons has been tightly controlled, sort of implying that anybody who had nuclear weapons was intended to have them. That would necessarily have included the Soviet Union, if indeed they have them. But I recall at the time of wondering, are you telling us or are you implying that that this country willingly gave nuclear weapons to the Soviets? At that time, that seemed like a terribly unthinkable thing to do, much less to admit. The leaders of the Soviet Union seem to be so dependent on the West, though. One wonders whether there might have been some fear that they would try to assert independence if they indeed had these weapons. So, I don't know. It's something to speculate about, perhaps. Who did he mean when he said if these weapons fall into the wrong hands? Maybe just terrorists. We'll see. Anyhow, the new system would be brought in, if not by peaceful cooperation, everybody willingly yielding national sovereignty, then by bringing the nation to the brink of nuclear war. And everybody would be so fearful as hysteria was created about the possibility of nuclear war that there would be a strong public outcry to negotiate a peace, and people would willingly give up national sovereignty in order to achieve peace, and thereby this would bring in the new international political system. This was stated, and a very impressive thing to hear then. If there were too many people in the right places who resisted this, there might be a need to use 1 or 2, possibly more nuclear weapons. As it was put, this would be possibly needed to convince people that we mean business. And that was followed with a statement that by the time 1 or 2 of those went off, then everybody, even the most reluctant, would yield. He said something about this negotiated peace would be very convincing. This kind of in a framework or in a context that the whole thing was rehearsed,
but nobody would know it. People hearing about it would be convinced that it was a genuine negotiation between hostile enemies who finally had come to the realization that peace was better than war. In this context, discussing war and war is obsolete, a statement was made that there were some good things about war. One, you're going to die anyway, and people sometimes in war get a chance to display great courage and heroism, and if they die, they've died well, and if they survive, they get recognition. So that in any case, the hardships of war on the soldiers are worth it because that's the reward they get out of their warring. Another justification for war expressed was, if you think of the many millions of casualties in World War I and World War II, well, suppose all those people had not died but continued to live and continued to have babies. There would be millions upon millions, and we would already be overpopulated. So those two great wars served a benign purpose in delaying overpopulation. But now there are technological means for the individual and governments to control overpopulation. So in this regard, war is obsolete. It's no longer needed. And then it's obsolete because nuclear weapons could destroy the whole universe. War which once was controllable could get out of control. And so for these two reasons, it's now obsolete. There was a discussion of terrorism. Terrorism would be used widely in Europe and other parts of the world. Terrorism at that time was felt would not be necessary in the United States. It possibly could become necessary if the United States did not move rapidly enough into accepting the system. But at least in the foreseeable future, it was not planned, and very benignly on their part. Maybe terrorism would not be required here, but the implication being that it would be indeed used if it was necessary. Along with this came a little bit of a scolding that Americans have had it too good anyway, and just a little bit of terrorism would help convince Americans that the world indeed is a dangerous place. 9/11. Or can be if we don't relinquish control to the proper authorities. There was discussion of money and banking. One statement was inflation is infinite. You can put an infinite number of zeros after any number and put the decimal points wherever you want. This is an indication that inflation is a tool of controllers. Money would become predominantly credit. It was already money is primarily a credit thing, but exchange of money would be not cash or palpable things, but electronic credit signals. People would carry money only in very small amounts for things like chewing gum and candy bars, just pocket sorts of things. Any purchase of any significant amount would be done electronically. Earnings would be electronically entered into your account. There would be a single banking system. It may have the appearance of being more than one, but ultimately, basically, it would be one single banking system. So that when you got paid, your pay would be entered for you into your account balance, and then when you purchased anything at the point of purchase, it would be deducted from your account balance, and you would actually carry nothing with you. Also, computer records can be kept of whatever it was you purchased, so that if you were purchasing too much of any particular item, some official wanted to know what you were doing with your money, they could go back and review your purchases and determine what it was you were buying. There was a statement to the effect that any
purchase of significant size, like an automobile, a bicycle, a refrigerator, a radio or television or whatever, might be have some sort of identification on it where it could be traced, so that very quickly anything which was either given away or stolen, whatever, authorities would be able to establish who purchased it and when. Computers would allow this to happen. The ability to save would be greatly curtailed. People would just not be able to save any considerable degree of wealth. There was some statement of recognition that wealth represents power, and wealth in the hands of a lot of people is not good for the people in charge, so that if you save too much, you might be taxed. The more you save, the higher the rate of tax on your savings, so your savings really could never get very far. And also, if you began to show a pattern of saving too much, you might have your pay cut. People would say, well, you're saving instead of spending. You really don't need all that money. But basically the idea being to prevent people from accumulating any wealth which might have long-range disruptive influence on the system. People would be encouraged to use credit to borrow, and then also be encouraged to renege on their debts so that they would destroy their own credit. And the idea here is that, again, if you're too stupid to handle credit wisely, this gives the authorities the chance to come down hard on you once you've overshot your credit. Maar dit is dus informatie uit 1969. En we moeten, ik blijf daarop hameren, omdat dat is meer dan 50 jaar geleden. En de wereld zag er toen heel anders uit dan wat hier omschreven werd. Dit was science fiction, waar hierover gesproken wordt. En alles waar in 1969 over gesproken wordt, is nu onze realiteit. Maar wat we dus ook moeten realiseren, is dat deze gasten, die houden technieken en informatie en wat ze weten, maar voornamelijk technieken en plannen achter om het ze moeten voorlopen. En dat is nog steeds aan de gang. Dus wij lopen nog steeds achter als we gewoon volgen wat we nu meemaken allemaal. Het wordt voor ons gecreëerd. Wat Dr. Richard Day omschreef in 1969, wat er ging gebeuren, was totaal niet wat er toen op dat moment, hoe mensen het idee hadden dat het leven werkte. En zo zie je maar hoe het gecreëerd is. En als je het hoort over inflatie, dit is allemaal wat er nu speelt. En het gaat door. Electronic payments initially would all be based on different kinds of credit cards. These were already in use in 1969 to some extent, not as much as now. But people would have credit cards with the electronic strip on it. And once they got used to that, then it would be pointed out the advantage of having all of this combined into a single credit card serving a single monetary system. And then you don't have to carry around all that plastic. So the next step would be the single card. And then the next step would be to replace the single card with a skin implant. The single card could be lost or stolen, give rise to problems, could be exchanged with somebody else to confuse identity. The skin implant, on the other hand, would be not losable or counterfeitable or transferable to another person. So you and your accounts would be identified without any possibility of error. And the skin implant, of course, would have to be put somewhere that was convenient to the scanner, for example, your right hand or your forehead. At that time when I heard this, I was unfamiliar with the statements in the book of Revelation. The speaker went on to say, now some of you people who read the Bible will attach significance to this, to the Bible, but he went on to disclaim any biblical significance at all. This is just common sense of how the system could work and should work,
and there's no need to read any superstitious biblical principles into it. As I say, at the time I was not very familiar with the words of Revelation. Shortly after that I became familiar with them, and the significance of what he said really was striking. I'll never forget it. There was some mention also of implants that would lend themselves to surveillance by providing radio signals. This could be under the skin, or a dental implant put in like a filling, so that either fugitives or possibly every citizen could be identified by a certain frequency from his personal transmitter and could be located at any time or in any place by any authority who wanted to find him. This would be particularly useful if somebody broke out of prison. There was more discussion of personal surveillance. One thing was said, you'll be watching television and somebody will be watching you at the same time at a central monitoring station. Television sets would have a device to enable this. The TV set would not have to be on in order for this to be operative. Also, the television set can be used to monitor what you are watching. People can tell what you're watching on the TV and how you're reacting to what you're watching. And you would not know that you were being watched while you were watching your television. How would we get people to accept these things into their homes? Well, people would buy them when they buy their own television. They won't know that they're on there at first. This was described as being by what we now know as cable TV to replace antenna TV. When you buy a TV set, this monitor would just be a part of the set, and most people would not have enough knowledge of electronics to know it's there in the beginning. And then the cable would be the means of carrying the surveillance message to the monitor. By the time people found out that this monitoring was going on, they would also be already very dependent upon television for a number of things. Just the way people are dependent on the telephone today. One thing the television would be used for would be purchases. You wouldn't have to leave your home to purchase. You just turn on your TV, and there would be a way of interacting with the television channel to the store that you wanted to purchase, and you could flip the switch from place to place to choose a refrigerator or clothing. This would be both convenient, but it also would make you dependent on the television, so that the built-in monitor is something you could not do without. There was some discussion of audio monitors too, just in case the authorities wanted to hear what was going on in rooms other than where the television monitor was. And in regard to this, the statement was made, any wire going into your house, for example, your telephone wire, could be used this way. I remember this in particular because it was fairly near the end of the presentation, and as we were leaving the meeting place, I said something to one of my colleagues about going home and pulling all the wires out of the house, except that I knew I couldn't get by without the telephone. And the colleague I spoke to just seemed numb. To this day, I don't think he even remembers what we talked about or what we heard that time, because I've asked him. But at that time, he seemed stunned. Before all these changes would take place with electronic monitoring, it was mentioned that there would be service trucks all over the place working on the wires and putting in new cables. This is how people who were on the inside would know how things were progressing. Privately owned housing would become a thing of the past. Cost of housing and financing housing would gradually be made so high that most people couldn't afford it. People who already owned their houses would be allowed to keep them, but as years go by, it would be more and more difficult for young people to buy a house. Young people would more and more become renters, particularly in apartments or condominiums. More and more unsold houses would stand vacant. People just couldn't buy them.
But the cost of housing would not come down. You'd right away think, well, the vacant house, the price will come down, people will buy it, but there was some statement that to the effect that the price would be held high, even though there was many of them available, so that free marketplaces would not operate. People would not be able to buy these, and gradually more and more of the population would be forced into small apartments which would not accommodate very many children. Then as the number of real homeowners diminished, they would become a minority. There would be no sympathy for them from the majority who dwelled in apartments, and then these homes could be taken by increased taxes or other regulations that would be detrimental to home ownership and would be acceptable to the majority. Ultimately, people would be assigned where they would live, and it would be common to have non-family members living with you, just by way of your not knowing just how far you could trust anybody. This would all be under the control of a central housing authority. Have this in mind in 1990 when the census comes out and they ask how many bedrooms in your house, how many bathrooms in your house, do you have a finished game room? This information really is personal and of no national interest to government under our existing Constitution, but you'll be asked those questions and decide how you want to respond to them. When the new system takes over, people will be expected to sign allegiance to it, indicating they don't have any reservations or holding back to the old system. There just won't be any room, he said, for people who won't go along. We can't have such people cluttering up the place, so such people would be taken to special places. And here I don't remember the exact words, but the inference I drew was that at these special places where they were taken, then they would not live very long. He may have said something like disposed of humanely, but I don't remember very precisely, just the impression that the system was not going to support them when they would not go along with the system. That would leave death as the only alternative. Somewhere in this vein, he said there would not be any martyrs. When I first heard that, I thought he meant that people would not be killed, but as the presentation developed, what he meant was they would not be killed in such a way or disposed of in such a way that they could serve as inspiration to other people, the way martyrs do. Rather, he said something like this, people will just disappear. Just a few additional items sort of thrown in here at the end, which I failed to include where they belong more appropriately. One, the bringing in of the new system, he said, probably would occur on a weekend in the winter. Everything would shut down on Friday evening, and Monday morning when everybody wakened, there would be an announcement made that the new system was in place. During the process of getting the United States ready for these changes, he commented everybody would be busier with less leisure time and less opportunity for people to really look about and see what was going on around them. Also, there would be more changes, more difficult to keep up as far as one's investments. Investment instruments would be changing, policies, interest rates changing, so that it would be a difficult job just to keep up with what you had already earned. Interesting about automobiles, it would look as though there were many, many varieties of automobiles, but when you looked very closely, there would be great duplication. It would be made to look different with chrome and wheel covers and this sort of thing, but looking closely, one would see that the same automobile was made by more than one manufacturer. This recently was brought home to me when I was in a parking lot and saw a small Ford, I forget the model, and a small Japanese automobile, which were identical, except for little things like the number of holes in the wheel cover and the chrome around the plate and the shape of the grille. But if you looked at the basic parts of the automobiles, they were identical. They just happened to be parked side by side where I was struck with this, and I was again reminded of what had been said many years ago. I'm hurrying here because I'm near the end of the tape, and let me just summarize by saying to hear all of these things said by one individual at one time in one place
relating to so many different human endeavors, and then to look and see how many of these actually came about, that is, changes accomplished between then and now, and the things which are planned for the future. I think there's no denying that this is controlled, and there is indeed a conspiracy. The question then becomes what to do, and I think first off we must put our faith in God and pray and ask for His guidance. And secondly, I think do what we can to inform other individuals as much as possible, as much as they may be interested. Some people just don't care because they're preoccupied with getting along in their own personal endeavors. But as much as possible, I think we should try to inform other people who may be interested, and again, put our faith and trust in God and pray constantly for His guidance and for the courage to accept what we may be facing in the near future, rather than accept peace and justice, which we hear so much now. It's a cliche. Let's insist on liberty and justice for all. Kippenvel op het eind. Ik zweer het je serieus. Ik zit hier met kippenvel. Wat een goed advies. Wat een wijsheid op het eind. Ik bedoel, het is, je kan het niet ontkennen. Dit is informatie van 54 jaar geleden. Dr. Richard Day leeft niet meer, 89 gestorven. Dr. Lawrence Dunegan leeft niet meer, 2004. Maar het is wat zij achter wilden laten voor ons, om te weten dat dit is het spel dat gespeeld wordt door een groepje wat maar één ding wil, en dat is bevolkingscontrole. Hoeveel mensen er op de planeet zijn, en de mensen die op de planeet zijn, die willen ze onder controle houden. En ze hebben een plan voor de mensen. En ze hebben een plan om voor hun op duivelse manier de controle te houden over alles. Dit zijn zieke geesten, dit zijn zieke mensen. En dit is waar we in zitten. Het is niet anders. Dit is wat het is. Maar na 4 verjaardagsshows aan jullie gegeven te hebben als cadeau, ben ik bang? Nee, ik ben helemaal niet bang. Is het teleurstellend dat het zo moet gaan? Absoluut, absoluut. Het zou zoveel mooier kunnen zijn allemaal. Wat is het negatieve wat ik hieruit haal? Uit het hele verhaal. Weet je wat het negatieve is? Dat mensen het niet willen zien. Dat zoveel mensen het niet willen zien. Zelfs na die bullshit van Kiona. Het negatieve is dat er heel veel mensen, die zitten ook deze uitzending weer te bekijken daar in Den Haag op die ministeries en zitten aantekeningen te maken en die willen mij misschien weg hebben en die saboteren mij misschien al langer dan dat ik denk. Die zitten me af te luisteren, maar zitten ook jullie af te luisteren. Dat is het negatieve. Het negatieve is dat er mensen zijn die op andere mensen inhakken, terwijl ze demonstreren voor hun vrijheden en voor hun rechten. Het negatieve is dat mensen zo zwak zijn dat ze heel makkelijk tegen mensen die echt voor het juiste gaan, voor het goede gaan, dat het juist heel makkelijk is die mensen tegen die mensen op te zetten en dat die mensen daadwerkelijk als een wapen gebruikt worden om die mensen uit te schakelen die daadwerkelijk voor het goede opkomen. En die graag willen laten zien aan mensen, zo werkt het echt. En kijk, er is een veel mooier leven. En je wordt gecontroleerd. En je wordt bespeeld. Dat is het negatieve. Ik kan nog doorgaan, er is heel veel negatief. Maar wat is het positieve eraan? Heel veel van wat we gehoord hebben de afgelopen 4 afleveringen, ze zijn er dus nog niet. En waar komt dat nou door? Waarom moeten ze iedere keer iets extreems uithalen om de agenda dichter bij hun doel te brengen?
Waarom lukt dat niet? Omdat er mensen zijn. En er is wat ik altijd noem, die muur van menselijk bewustzijn onder een groep mensen die het tegenhoudt dat zij zullen slagen. En het positieve is, dat hoeft de meerderheid niet te zijn. Wat is dus het positieve? Zij hadden hier in de jaren 60, dit is informatie van 54 jaar geleden, ze hadden al lang waarschijnlijk gedacht dat ze er waren. En we zijn nu in 2023 en ze moeten de meest domme dingen uithalen om daar te komen. Tuurlijk hebben ze resultaat geboekt. Maar iedere keer lukt het ze net niet. En ik blijf zeggen dat dit zo'n ding is. De kans die we nu hebben is dat ze vlak voor die finishstreep, voor die finish, weet je, die band van de marathon. En dat ze net struikelen en dat iemand anders met de winst vandoor gaat. Die kans hebben we echt, want het is overduidelijk nu van hoe ontzettend gemanipuleerd ons idee van de realiteit is. Het is zo dom waar ze mee bezig zijn. En het is duivels en het leidt tot niks. Het is tegen de creatie in. Het is tegen alles wat goed is. Dus dat kan niet slagen. En dat is een positief ding. En het andere positieve ding is, nogmaals, waarom heb ik dit gedaan? Ik heb dit gedaan omdat ik wil dat iedereen dit weet die hiervoor open staat. En die zoekt naar antwoorden en die nu ook door gaat zoeken. En dat je weet dat het al zo'n oud plan is. En dat je het nu weet en dat je dit kan gebruiken en dat je hier krachtig mee verder kan gaan. Dat is ook iets positiefs uit dit hele verhaal. En wat Dr. Lawrence Dunegan echt perfect verwoordt, is waar het uiteindelijk om gaat, is maar één ding. En dat schreeuw ik straks op het eind van de show. Maar ik wil jullie bedanken. Dit was mijn verjaardag. 50 jaar ben ik dan zogenaamd in de mensentaal op deze planeet. Who cares? 50 jaar. We go on. We go on. We geven nooit op. We laten ons niet te onder krijgen. We zijn misschien sadder but wiser. Maar we zijn sterker dan ooit. En ik blijf zeggen tegen al deze mensen die deze plannen hebben en iedereen die alles maar uitzoekt. Fuck you. Het gaat ons en mij maar om één ding. Vrijheid. De media toont zijn ware gezicht. Maar Robert Jensen buigt voor niemand. Steun het echte geluid via Jensen.nl en wees onderdeel van de vooruitgang. Dit is mijn verjaardagsweek. Ik word 50 deze week. En zoals jullie weten, wij doen dit hier compleet onafhankelijk en puur door steun van jullie. Dankzij jullie kan ik dit voor heel veel mensen laten zien. Als je mij wil feliciteren met mijn 50ste verjaardag en je kan het en je waardeert het. En als je ons wil supporten met €50, dan zijn we zo dankbaar. Voor mijn verjaardag. 50 jaar word ik, 50. Dank jullie wel als jullie het willen doen. €50 voor mijn 50ste verjaardag. En here we go. Ga naar Jensen.nl en steun het echte geluid. Het vrije geluid laat zich niet censureren. Stikstofprobleem. We are in the beginning of a mass extinction. We come to Iraq with respect for its citizens.
They can produce weapons of mass destruction. Meneer Bruins krijgt u een briefje in uw handen geduwd. Ja, inmiddels tellen we door corona 10.000 lege stoelen aan de kersttafel. President Kennedy is dead. He was killed by a lone assassin. Lee Oswald has been shot. Desperate Afghans clinging to a US military plane. Hier is echt uit en na is hier getoetst. Before the storm. Not again. No. We penetrate the cabinet. The Bilderberg Group. A new world order. Build back better. The Russian plan. Breaking into the Capitol. And if you take the vaccine, you're protected. And we've got to look at least 3 sides of tower number 1. Welkom, strijders voor onze vrijheid en onze rechten. Dit is de Jensen Show. Robert Jensen. We gaan vandaag horen van 2 mensen die niet meer leven of niet meer onder ons zijn, of hoe je dat ook wilt zeggen. Deze mensen zijn een deurtje verder of een stapje hoger. Maar zij hebben vlak voordat zij ons verlieten, hebben zij statements gegeven. Zij hebben een boodschap achtergelaten. Zij wisten namelijk welk duivelsspel er met de mensheid wordt uitgehaald. Dat wisten zij van insiders, dat wisten ze zelf. En ze wilden die informatie delen. Want ze vonden dat belangrijk. En dat is een hele moedige stap om te nemen, omdat het natuurlijk geheime informatie is. Dit is wat ze niet willen dat wij weten. Wat willen ze niet dat wij weten? In essentie is het, waar wij het hier natuurlijk ook vaak over hebben. Er is een groep die al heel lang onze perceptie van de realiteit weet te beïnvloeden. En daardoor kan je mensen hun gedrag veranderen. Als mensen denken dat iets echt is, wat niet zo is, maar wat voor ze gecreëerd is, dan gaan ze er wel naar handelen. We hebben natuurlijk heel duidelijk gezien in de hele Kiona-periode. Er is een angstbeeld ontstaan voor iets verschrikkelijks wat er niet was. Maar mensen gingen zich toch anders gedragen, lieten zich opsluiten, lieten zich vaccineren voor iets waar je voor 100% bijna 100% als je het hebt overleeft. En alleen maar een oudere groep die kan er aan overlijden, maar ook niet eens 100%. Dat is gewoon. Het is één grote farce, maar het is gecreëerd. Het is een beeldvorming en dit wordt gecreëerd door mensen. En heel veel dingen van die we denken dat hebben plaatsgevonden. Grote events, om het maar zo te zeggen. Waarvan we dachten dat ze echt zijn. Kom je na een tijdje achter dat het toch heel anders in elkaar steekt. Dat kan je, als we het redelijk recentelijk bekijken. De moord op John F. Kennedy. Ach, Lee Harvey Oswald was de enige die hem doodschoot. Was maar 1 iemand. Ja, die kogel ging wel van zo. Wat onmogelijk is. Maar het was Lee Harvey Oswald. Dat verhaal werd naar buiten gebracht. Nou, inmiddels weten we dat het onzin is. Iedereen accepteert gewoon dat de Amerikaanse overheid hier zelf een grote rol in had in de moord op haar eigen president. En dat toen eigenlijk een soort van coup d'état was. En waar we nog steeds heel veel last van hebben. En het zijn dezelfde groep mensen die dit toen de tijd van elkaar kregen. En die nog steeds met ons aan het, ik kan het niet anders omschrijven, aan het fucken zijn. Ze spelen met ons idee van de realiteit. En het moeilijkst aan mensen om uit te leggen is omdat mensen echt rationeel zijn. En met rationeel bedoel ik gewoon dat mensen als iets een beetje logisch klinkt, dat ze denken, oh ja, dat klinkt wel logisch. Goed voorbeeld wederom. Er is een killervirus. En laten we maar thuis zitten, want dan steken we elkaar niet aan met dat killervirus. Oh ja, dat is wel logisch om thuis te gaan zitten. Inderdaad, dan kan je elkaar niet besmetten. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Dat slaat helemaal nergens op. Het is complete nonsens, complete onzin. Nooit bewezen dat dat zo werkt en het werkt helemaal niet zo. Laat staan dat er geen killervirus was. Maar je krijgt wel dat idee. En wat mensen denken, en dat is hun realiteit, dan moet het toch waar zijn. En als je ze confronteert met gewoon daadwerkelijk feit na feit, bewijs na bewijs, dat het inderdaad gewoon ten eerste het niet klopt, hun beeld van de realiteit. Dat is al lastig voor ze, maar als je dan ook nog eens vertelt dat dit bewust gedaan wordt door een zeer klein groepje
mensen die hier veel belang bij hebben dat dit allemaal ontstaat en dat we constant in crisis zijn en dat we klein gehouden worden. Dan is het helemaal, nee, dat kan niet, want dat is veel te ingewikkeld, zeggen ze dan. Mensen denken dat het dan, ze beroepen zich op dat het is willekeur. Het gebeurt gewoon. Ja, het zijn hele complexe dingen, van allemaal dingen bij elkaar. En ja, het is willekeur. Ja, nee, dit is geen plan. Terwijl de realiteit is, de echte realiteit is dat dit is zo'n strak uitgevoerd plan. Het is zo goed bedacht. Dat plan wordt gewoon uitgevoerd met zo weinig ruimte dat het niet kan slagen. Dus er is weinig ruimte voor falen, want het mag niet falen. Dus het plan is zo goed uitgedacht en al zo lange tijd geleden en stapje voor stapje rollen ze dat plan uit. En vandaag weer bewijzen dat het daadwerkelijk een plan is en wat nog steeds voor heel veel mensen moeilijk te behappen is. Maar het is goed om te weten, het is goed om te horen voor mensen die wakker zijn, die het nu wel eens langzamerhand doorzien en doorprikken, die al een hele lange tijd voelen van nee, dat klopt gewoon niet, het is niet logisch. Dan weet je waarom het niet logisch is. Omdat het een plan is. En het is een plan om je compleet in verwarring te maken, te brengen. En het gaat maar door, het wordt maar erger en erger en erger en erger. Maar aan ons de taak om de leugens te doorprikken, om rustig te blijven, kalm te blijven, met open ogen naar situaties te kijken, met een open mind naar situatie te kijken en natuurlijk met een kaarsrechte rug blijven staan op deze planeet en je niet onder laten krijgen. En ook zeker niet bang zijn, want dat heeft totaal geen zin en dat is ook totaal onnodig. Dus we krijgen vandaag weer te horen, en dit doe ik eigenlijk als vervolg op mijn verjaardagsuitzendingen. En dat was natuurlijk het bijzonder interessante relaas van Dr. Lawrence Dunegan. Die had gedocumenteerd in 1989 een presentatie die hij gekregen had met een paar collega's. Hij was dokter, kinderarts. En hij had in 1969 in Pittsburgh een presentatie gekregen van Dr. Richard Day. En Dr. Richard Day was een insider. Die wist precies wat de plannen waren. En die besloot een klein groepje mensen van zijn peers, zoals dat heet in het Engels, zijn collega-genoten op een bepaald niveau, te vertellen van ja, kijk, dit is het plan wat ze hebben. En ze zijn zo ver al dat het eigenlijk niet meer fout kan gaan. En hij heeft in 1969 uitgelegd wat allemaal zou gebeuren de jaren daarna. Nou, daar heb ik mijn verjaardagsuitzendingen aangewijd. Daar heb ik heel veel reacties op gehad. Dus die zijn echt gigantisch veel bekeken. Maar het was voor mensen ook een bijzondere confrontatie. Want wat daar gezegd werd in 1969, gedocumenteerd in 1989... dan zie je nu nog steeds dat het uitgerold wordt. Het is toen al voorspeld. Dus het is zo'n plan. Het zit zo strak in elkaar. Ze hebben, zeg maar, het is met een militaire precisie wordt het gewoon uitgerold over ons heen. En het is belangrijk om te weten waar ze naartoe willen. Het is belangrijk om te weten wat hun eindspel is. Want dan kan je daarop voorbereid zijn. Maar je kan ook nog eens een keer tegengas geven. En we kunnen dit nog stoppen. Hoe moeilijk ook, omdat ze zo'n enorme voorsprong hebben. Maar we zitten in de fase dat ze het allemaal moeten tonen wat ze willen gaan doen. En dit is duivels. Dus die Dr. Lawrence Dunegan, die dat dus genoteerd had. En in 1989, vlak na de dood van Dr. Richard Day. Hij heeft gewacht tot Richard Day is overleden. Want hij wilde hem niet in gevaar brengen. Omdat hij die informatie gedeeld had. Dus het was natuurlijk enorm indrukwekkend wat je daar hoorde. Wij hebben nog meer materiaal gevonden van Dr. Lawrence Dunegan. En dat aan het eind van de uitzending zullen we daar nog even wat van laten horen. Want dat gaat over dat deze groep mensen zichzelf zien als God. En hoe ze natuurlijk religie dan ook weg willen hebben, want zij zijn God. Hoe je met woorden veranderen gewoon iets voor elkaar kan krijgen. Gewoon weer al die voorspellingen die allemaal uitgekomen zijn. En de Dr. Richard Day leeft niet meer. Lawrence Dunegan leeft niet meer. En ook de persoon die we als eerste gaan behandelen, die leeft ook niet meer. En dit is ook zo'n klokkenluider, om het maar zo te zeggen. Want dus de mensen die ook allemaal denken van ja, het is allemaal maar willekeur. Het is zo ingewikkeld allemaal. Dit kan niet door één clubje mensen zijn. En sowieso moeten er dan zoveel mensen sowieso toch wel van weten. Waarom klappen die mensen niet uit de school?
Nou, zoals ik gisteren mijn e-mail naar jullie ook al schreef. Er zijn in mijn optiek 3 redenen voor. Waarom klappen niet meer mensen uit de school? Ten eerste is dat sommige mensen kunnen daadwerkelijk een geheim bewaren. En niet iedereen is zo'n oude roddeltante die ongeveer de hele mensheid is. Er zijn mensen die hebben zo'n belang, of die staan onder druk, of worden bedreigd, of zijn ook zo bang. Die gaan echt niet naar de kroeg op vrijdagavond zeggen, hey, weet je wat weet je, ze hebben gewoon dat en dat hebben ze in scène gezet. En de plannen die ze hebben en een chip. En dat het geld gaat weg. En dat hebben ze allemaal uitgerold. Dat hebben ze al zeg maar bijna 100 jaar geleden verzonnen. En dat gaat stap voor stap voor stap. Nee, de wereld is niet zoals die echt is hier. Dus sommige mensen, er zijn mensen die kunnen echt goed een geheim bewaren. En die hebben ook helemaal geen belang bij om het te vertellen. En nogmaals, die kunnen ook bang zijn. Die kunnen ook gechanteerd worden. Het tweede is het hele idee van waarom komen er geen mensen naar buiten? Nou, dat bewijs ik vandaag weer. Er zijn wel mensen naar buiten gekomen. Maar het is voor mensen gewoon niet te bevatten dat dit het plan is. En mensen kunnen het niet en willen het niet. En zijn er bang voor of lopen ervan weg. Of ik vind het makkelijk om te roepen, je bent gek, je bent een complotdenker. En that's it. Zodat er weggekeken wordt. Dus er zijn wel mensen. Nou, er is ook een derde reden waarom niet meer mensen. Ze zijn er dus wel, maar waarom er niet meer naar buiten treden? En daar kom ik zo op. Maar allereerst, voordat we gaan beginnen, wil ik jullie bedanken voor jullie donaties deze maand weer. We liepen heel erg achter en we lopen ook nog wat achter in mei, maar we zijn goed ingelopen. En dank jullie wel, want jullie weten, ik kan dit alleen maar doen door donaties. En deze informatie die jullie vandaag ook weer gaat krijgen, is zo belangrijk. Maar dat kan nooit in de mainstream media. Ik kan nooit meer werken in de mainstream media. Het kan nergens. Het kan niet eens op YouTube. Op de manier waarop wij het presenteren aan een grote audience. Het is heel lastig. En ik kan dit alleen maar doen door jullie donaties. Dank jullie daarvoor. Blijf ons alsjeblieft steunen. Het is voor ons iedere maand weer. Begint het weer opnieuw. We moeten de rekening betalen. We moeten alles doen. We moeten in de lucht blijven. We hebben een team. We zijn druk bezig. En we gaan ook door. Maar donaties zijn ons allerbelangrijkste. Voor mij om door te kunnen gaan. Dus dank jullie wel daarvoor. Maar ga naar Jensen.nl. Dan zie je hoe je ons kan steunen. En als je deze informatie waardeert. Die we vandaag weer delen met jullie. En als je waardeert dat deze geheime informatie. Ja, dat voor ons ook wel natuurlijk iets is om dat gewoon te broadcasten. Dan zijn we heel blij met jullie waardering. En we hebben natuurlijk ook de Stop de Leugens kledinglijn. Want dat is waar we natuurlijk mee bezig zijn. We willen dat het stopt, die leugens. En dan moet je ze doorprikken en dan moet je ze dus exposen wat er daadwerkelijk aan de hand is en wat het plan is. Nou, de eerste, dus zo nog Dr. Lawrence Dunegan met interessante informatie. Maar de eerste is Aaron Russo. Aaron Russo is een Amerikaanse filmproducent. Hij is overleden in 2007. Of hij was een Amerikaanse filmproducent. Overleden in 2007. Hele interessante vent. Hij heeft een aantal. Dus dit was ook een Hollywood insider. Hij heeft bijvoorbeeld zijn bekendste film, denk ik zijn succesvolste film was Trading Places. Heeft hij geproduceerd met Eddie Murphy. En hij heeft toch wat andere dingen. The Rose en Rude Awakening. Een aantal andere grote Hollywood producties. Echt een producer. Dus echt een Hollywood insider. Hè? Als je dit soort films met dat soort budget en dat soort succes, dan ben je wel echt een speler. Hij is ook een manager geweest van heel veel Hollywood A-sterren. En hij is op een gegeven moment wilde hij de politiek in. Want hij kwam er ook achter dat er iets niet klopte aan de wereld. En toen is hij dus gestopt met Hollywood. En uiteindelijk is hij gegaan voor een aantal politieke positie. Zoals bijvoorbeeld hij ging voor het gouverneurschap van de staat van Nevada als republikein. Uiteindelijk is hij daar niet gekomen omdat hij kanker kreeg. En dat was natuurlijk een probleem. Hij is op 24 augustus 2007 gestorven. En een paar jaar voor zijn dood heeft hij dit interview gegeven. En dit is weer overduidelijk bewijs dat er mensen op de achtergrond, de elitefamilies en andere griezels nog steeds aan de touwtjes trekken. Maar we kennen ze niet. We kennen misschien wel wat namen,
Maar we weten niet op welke posities ze nou daadwerkelijk aan die touwtjes trekken. Maar hij kon het heel goed uitleggen. Want hij raakte bevriend, Aaron Russo, met Nick Rockefeller. En Nick Rockefeller is gewoon een van de telgen van de Rockefeller-familie. En dat is niet de bekendste. We kennen natuurlijk de allerbekendste recentelijk was David Rockefeller. Die griezel met het bloed doorlopen ogen. Maar die is overleden. Maar dan denken we, omdat we ook niet zo heel veel op Wikipedia lezen over deze mensen of over een Nick Rockefeller. We denken dat deze mensen helemaal, dat die er niet zijn. Ze worden echt gewoon verborgen voor ons. Maar Nick Rockefeller is een van de Rockefellers die echt aan de touwtjes trekt op de achtergrond. En Aaron Russo raakte bevriend met hem. Het werd een hele aparte vriendschap. Want eigenlijk probeerde Rockefeller Aaron Russo hem in het clubje, natuurlijk niet op het topclubje, op het hoogste niveau, maar wel ergens daaronder in de invloedssfeer. Omdat hij waarschijnlijk dacht van met zijn verleden, met zijn hij zag iets in die Aaron Russo. Dus Aaron Russo gaat vertellen wat hij altijd besprak met Nick Rockefeller. Aaron Russo is nooit helemaal meegegaan. Sterker nog, hij heeft gezegd van ik ga niet met jou mee, Nick. Hoe goed ze bevriend ook waren en hoe erg Nick het ook geprobeerd heeft om hem zeg maar in het kwade clubje te betrekken. Aaron Russo heeft dat nooit gedaan. Hij heeft het tegenovergestelde gedaan. Hij heeft op een gegeven moment gedacht, ik ga het nu allemaal vertellen wat ik weet en waar het naartoe gaat met de mensheid en wat deze gasten van plan zijn. Nou, wederom. Dit is dus bijna 20 jaar geleden, dit gesprek, dit interview. Je gaat weer eens horen hoe alles waar we nu in zitten precies voorspeld is. Het is niet een voorspelling, want het is een plan. Het wordt uitgerold. Dus het is hetzelfde wat in 1969 al door Dr. Richard Day verteld werd aan Dr. Dunegan. Terwijl Dr. Richard Day had dat waarschijnlijk al 10 jaar daarvoor of 15 jaar daarvoor gehoord. Maar het is zo'n goed plan en het wordt zo langzaam uitgerold over ons met echt een overduidelijk doel. En dat komt ook weer naar voren hier bij Aaron Russo. Dus hier is Aaron Russo aan het woord en hij begint eventjes te vertellen van hoe hij eigenlijk met Nick Rockefeller in contact kwam. Maar hier zit ook een heel, en dat is zeker interessant anno 2023, de rol van het financiële systeem. En dat is ook, denk ik, voor veel mensen een eye-opener. Aaron Russo. I had a friend, Nick Rockefeller, okay, who was one of the Rockefeller family. And he, when I was running for governor in Nevada, he came to me, introduced himself to me through an attorney. And we became friends. We started talking about things. And I learned an awful lot from Mr. Rockefeller. And one of the things that we used to talk about was the ultimate plan of the banking industry, what they wanted to accomplish. And the goals of the banking industry, not just the Federal Reserve System, but the private banks in Germany and England, all over Italy, all over the world, they all work together. They're all central banks. And they're all part of the Communist Manifesto. You know, central banking is one of the major planks of the Communist Manifesto. We talk about America being a capitalistic country, but yet at the same time we have a central bank that plans everything for us, right? And the graduated income tax is another plank of the Communist Manifesto, right? So right there you have two major planks of the Communist Manifesto that have been brought in because of the Federal Reserve System, okay? So the ultimate goal that these people have in mind is the goal to create a one world government run by the banking industry, run by the bankers, and they're doing it in sections. The European currency, the euro, and the European Constitution is one part of it. Now they're trying to do it in America with the North American Union, right? And they want to create a new currency called the Amero, right? And the whole agenda is to create a one world government where everybody has an RFID chip implanted in them. All money is to be in those chips, right? There'll be no more cash. And this is giving me straight from Rockefeller himself. This is what they want to accomplish. And all money will be in your chips. And so instead of having cash, anytime you have money in your chip,
they can take out whatever they want to take out whenever they want to. If they say you owe us this much money in taxes, they just deduct it out of your chip digitally. Total control. Total control. And if you're like me or you, and you're protesting what they're doing, they can just turn off your chip. And you have nothing. You can't buy food. You can't do anything. It's total control of the people. And that chip's connected to a database that has your purchasing records, what you do, what everything. you sell. Everything is in there, you know? And so they want a one world government controlled by them, everybody being chipped, all your money in those chips, and they control the chips, and they control people, and you become a slave, you become a serf to these people. That's their goal, that's their intentions. I met Rockefeller through a female attorney I knew, who called me up one day and said, one of the Rockefellers would like to meet you. I had made a video called Mad as Hell, and he'd seen the video and wanted to meet me, and knew I was running for governor of Nevada. So sure, I'd love to meet him. And I met him, and I liked him, and he was a very, very smart man. And we used to talk and share ideas and thoughts. And he's the one who told me 11 months before 9/11 ever happened that there was going to be an event. Never told him what the event was going to be, but there was going to be an event. And out of that event, we were going to invade Afghanistan to run pipelines from the Caspian Sea. We were going to invade Iraq, you know, to take over the oil fields, establish a base in the Middle East, and make it all part of the New World Order. And we'd go after Chavez in Venezuela. And sure enough, later, 9/11 happened. And I remember he was telling me how you're going to see soldiers looking in caves for people in Afghanistan, Pakistan, and all these places. And there's going to be this war on terror, of which there's no real enemy. And the whole thing is a giant hoax, you know, but it's a way for the government to take over the American people. He told you it was going to be a hoax. Oh yeah. Oh yeah. Dat is toch ongelooflijk, hè? En het ding is, de war on terror. Weet je, het is hetzelfde wat we dus net hebben gehad de afgelopen jaren. De strijd tegen het virus. Samen krijgen we het virus eronder. Strijd tegen een virus. Het is iedere keer een vijand creëren. Gewoon in de perceptie. Niet in de realiteit, maar in de perceptie. De oorlog tegen terreur. Terreur. Dus terreur is overal, maar terreur, wat is terreur? Het is een perceptie. En zo hebben ze dat geleerd door de jaren heen. Dat mensen zo makkelijk te leiden zijn op die wijze. Creëer een perceptie van de realiteit voor ze. En ze lopen daar wel achteraan. En je hoort het dus gewoon, hè? Meer dan 20 jaar geleden. En je hoort ook in de stemmen van hem en ook in de... gewoon, als je het tijdbeeld een beetje terugvoelt, om het maar zo te zeggen, voor zover dat kan. Je merkt het, dat klinkt eigenlijk, een chip, ja, ze zeggen het, de chip, dat is wat ze willen en dat is waar ze naartoe gaan. Dat leek toen onmogelijk of zo ver weg. En ook helemaal niet zo van, hoe gaat dat dan werken? Maar het grappige is dat in 1969, tijdens die lezing van Richard Day, die zei ook al, uiteindelijk komt er een chip in de hand van mensen en in het lichaam, want dan zijn ze helemaal te controleren. En je ziet dat alles daar nu naartoe aan het gaan is. En daarom is het ook mensen die dit onderzocht hebben, dat zijn geen zieners, dat zijn geen helderzienden. Dat zijn gewoon mensen die de research gedaan hebben en die geluisterd hebben naar dit soort mensen. En nog meer mensen waarschijnlijk op de achtergrond gesproken hebben. En dan kom je achter dat dit gewoon een plan is. En dan is het plan ook redelijk makkelijk te voorspellen. Zeker als je na een aantal jaren ziet, en dat zien natuurlijk nu ook heel veel mensen. Ik vind zelf dat Kiona-verhaal, dat het zo absurd is dat zoveel mensen hier wakker over geworden zijn, dat het allemaal niet meer klopt. Maar je ziet gewoon theaters hier voor je ogen uitgespeeld worden. En het komt allemaal uit. Maar dat we weten, en dat is zo belangrijk, we weten dat die chip en het einde van cash, dat mag er natuurlijk nooit komen. Want dat is daadwerkelijk hun eindspel. Hier meer van Aaron Russo. Yeah, there's no question. He says, there's going to be war on terror. And he's just laughing. There's no, who are we fighting? I mean, why do you think 9/11 happened and then nothing's happened since then?
Do you think that our security is so great here that these people who pulled off 9/11, who were able to, can't knock down another plane? Come on, it's ridiculous. 9/11 was done by people in our own government and our own banking system to perpetuate the fear of the American people into subordinating themselves to anything the government wants them to do. That's what it's about, and to create this war, this endless war on terror. And that's why and that was the first lie. And the next lie was going into Iraq, you know, to get Saddam Hussein out with his weapons of mass destruction. That was the next lie. Now, specifically, this was a little over 6 years ago. This was 11 months before 9/11. Yeah. And Nick Rockefeller, who's a lawyer, he's become your friend over the previous years, and he's saying to you that there's going to be this big event, and then out of that we're going to have a war on terror, and it's just going to go on and on. Right, an endless war on terror without any real enemy that you can never. So you can never define a winner. And did he say that it's going to be perfect because you can't define an enemy? It just goes on and on. Yeah, because you can't define a winner. There's no one to beat, so it goes on and on forever. And they can do whatever they want. They scared the hell out of the American public. Look, this whole war on terror is a fraud. It's a farce. It's very difficult to say it out loud because people are intimidated against saying it. Because if you say it, they want to make you into a nutcase. But the truth has to come out. That's why I'm doing this interview. The fact of the matter happens to be that the whole war on terror is a fraud. It's a farce. Yeah, there's a war going on in Iraq because we invaded Iraq. And people over there fighting, you know. But the war on terror, that's a joke, you know. And until we discover what really happened on 9/11 and who was responsible for 9/11, because that's where the war on terror emanates from. That's where it comes from. It was 9/11 that allowed this war on terror to begin. And until we get to the bottom root of 9/11, the truth of 9/11, we'll never know about the war on terror. Aaron, you said that he was, and I think it's important, and I know this about the Rockefellers from Dr. Dennis Cuddy and many others who literally, you'll be 20 years old in a lunch line at college, and no, it's David Rockefeller. And here's here, I mean, they're experts at recruiting and getting what they call players, and that clearly he was, I mean, I want to make it specific and just get you to reiterate what you said last night about you got 30% of the vote, you were having an effect, you made mad as hell, they knew that you'd started the Constitution Party, they knew that you were somebody who was taking action and getting things done, you'd already made some big films, had a lot of other successes, so they were trying to recruit you, and didn't it come down to the point of, hey, we are here to recruit you, and don't worry, your chip's going to say, don't mess with us, you know, this guy's don't touch. Yeah, yes, that did happen. I was definitely being recruited, but it's more subtle than that. Well, in your words, just go through the process, and then what he said. Well, what it is remember, we were friends, and he used to come to my house a lot. We'd have dinner, we'd talk, and he'd tell me about business investments, how you get involved in, you know, or they would help me with this business investment or that business investment. And was I interested in joining the Council on Foreign Relations? You know, I would have to get a letter to join them, but was I interested in that? And, you know, just stuff, you know, leading you on. And I used to say to him that I never really did that because that wasn't where I was coming from. You know, as much as I like you, Nick, you know, your ways and my ways, we're on the opposite side of the fence. You know, I don't believe in enslaving people, you know, and he would come back with, oh, I do? Or? Well, it would be more like, you know. It's better for them. Well, it's more like, you know, how do I put it? It was like, what do you care about them? What do you care about those people? What difference does it make to you? Take care of your own life. Do the best you can for you and your family. What do the rest of the people mean to you? They don't mean anything to you. They're just serfs. They're just people. You know, it was just a lack of caring, you know, and that's just not who I was. It was just sort of like cold, you know. It was just like cold, you know. And I used to say to him, what's the point of all this? You have all the money in the world you need. You have all the power you need. What's the point? You know, what's the end goal? And he said the end goal is to get everybody chipped, to control the whole society, to have the bankers, the elite people, you know, the bankers and some governor controlling the world.
And I said, do all the people in the Council on Foreign Relations believe this way you do? He said, no. You know, most of them believe they're doing the right thing. A lot of them believe it's better off being socialistic. You know, we have to convince people that socialism is really capitalism. Because America's becoming a socialist country. It's a communist country today. Well, one of the things they told me was that... Oké, ik onderbreek heel eventjes. Wat dus overduidelijk is, en hij legt het, vind ik, heel goed uit, is dat wij betekenen echt niks voor die gasten. Het is echt slaven en we kunnen zo weggevaagd worden. En ze zetten ons zo 3 jaar thuis en ze ontnemen je gewoon alles. Het interesseert ze echt helemaal niet. Want deze vraag krijg je natuurlijk ook vaak. Waarom zouden deze gasten het doen? Ze hebben al het geld in de wereld. Nou, dat is dus één ding, dat als mensen gewoon te veel geld hebben, dan bestaat geld niet meer. En wat je dan wel hebt, dat krijgen ze... sommigen gaan daar niet in mee, die vallen dan af. Maar de echte griezels, dan gaat het om macht. Dat is het lekkerste wat er is. En mensen controleren. En zorgen voor pijn en lijden. En daar krijgen ze energie van. En ik vind dat Rousseau dat heel goed omschreef. Het is overduidelijk dat hij echt zo gezeten heeft. Wat interesseert jou die mensen nou? Denk aan jezelf. Denk aan je familie en het kleine clubje hier. We zorgen voor elkaar. En de rest, who cares? Lach ze uit. Het zijn slaven. Het zijn domme schaap. Zo kijken ze naar de mensheid. He was at the house one night and we would talk and he started laughing. He said, Aaron, what do you think women's liberation was about? And I said, I had pretty conventional thinking about it at that point. I said, I think it's about women having the right to work, getting equal pay with men, just like they won the right to vote, you know? And he started to laugh. He said, you're an idiot. And I said, why am I an idiot? He said, let me tell you what that was about. We, the Rockefellers, funded that. We funded women's lib, you know? And we're the ones who got all over the newspapers and television, the Rockefeller Foundation. He says, and you want to know why? He says, there were 2 primary reasons. And one reason was we couldn't tax half the population before women's lib. And the second reason was now we get the kids in school at an early age. We can indoctrinate the kids how to think. It breaks up the family. The kids start looking at the state as the family, as the school, as the officials, as their family, not as the parents teaching them. And so those are the 2 primary reasons for women's lib, which I thought up to that point was a noble thing. You know, when I saw their intentions behind it, where they were coming from when they created it, the thought of it, I saw the evil behind what I thought was a noble adventure. Aaron, did you know that Gloria Steinem, in one of her own books, now admits the CIA funded Miss Magazine? No, I had no idea about that. No, I never heard that. Yeah, we're going to... CIA funded Miss Magazine? Funded Miss Magazine with the stated goal of taxing women and breaking up the family. No kidding. I never heard that. Well, Nick told me. I mean, I know it, but not because I know the CIA was involved in it. Well, see, the whole thing is these people control the money, so they make all the rules. You understand? And they put whatever rules they want into effect. And the truth is, America has really become a socialist, communistic country. And everybody says it's a capitalistic country. It's not a capitalistic country. You know, how could it be capitalistic when you have a central bank? That's the first. It can't be. You know, It's a planned economy. It's a planned economy. It's a phony. If they want to create prosperity, they just print dollars. They just make dollars or put digits into the economy, and now you have prosperity. You don't have real prosperity. You don't have real manufacturing. You just have money being injected in. It's an infusion of credit, which only makes the government go into more debt. Into more debt. The Federal Reserve is poison to our country. Of course it is. It's poison. Whoever makes the money makes the rules. Rothschild said that. And they make the money. Why are we allowing these private bankers to make the money for our country? It makes no sense. Why are we paying interest to these banks to make money for us when the government can do it itself without paying interest and without all that debt? There's no answer to that question, and it's the question no politician will raise. Everybody talks about America's debt, how much debt we're in. We're in debt because we have to borrow money. But we don't have to borrow money. They designed it so we go into debt. Exactly. We can create the money and back it by goals so they can't create too much of it. So you don't have the inflation. And do what the founding fathers gave us.
But instead, the bankers make the money, they control the government, they buy the politicians, they tell us who gets into office. You have computer voting, that's a fraud. They do whatever they want to do to us. They do whatever they want to do to us. And it has to stop. My friendship with Nick Rockefeller. Oké, daar gaat hij zo over. Wat vind ik, dat is statement. Maar het hele idee, moet je nagaan, dat alles ligt in de handen van die gasten die dat geld controleren. Maar het is niet de overheid. Het is niet de mensen waar wij voor stemmen. Het is zo'n farce. Overheden kunnen geen geld drukken. Ze moeten naar de bank gaan voor leningen. Het is weggehaald. Er wordt zo uitgelegd hoe ze dat voor elkaar hebben gekregen. Maar dit is waarom het zo'n toneelstuk is en waarom het zo'n onzin is. En de overheid kan niet zelf geld printen. Het moet naar de bank. En de bank, ja, die hebben eigenaren. En dat zijn de gasten die aan de touwtjes trekken. En voor de rest is het poppenkast. Daarom kunnen ze niks. En gebeurt er ook niks. En verandert er nooit wat. Want het plan wordt gewoon uitgerold. Maar hoe het zover heeft kunnen komen, en dat inderdaad daar niet gewoon de hele dag over gesproken wordt, van hoe kan het nou zijn dat de overheid niet zelf geld kan printen? Hoe kan dat nou? Was one where we expressed ideas to each other and thoughts and philosophies, and he wanted me to become part of what they were doing, and for me to become a member of the CFR, and offered various business opportunities for me to get involved in. And for me to not take up the fight or the battle that I've been taking up in the past. To drop that idea, because what was the point of my fighting for the people? I was a guy who was very successful in the movie business, and I saw the truth of what was happening. I tried to express it to the people, and rather than having me express it to the people, they wanted me to join their side because I was a mover and a shaker, and rather than me opposing them, to join them. It was real simple. And he tried to recruit me into that situation, and I didn't go for it. Did he get angry when you didn't go for it? No. And, it's like, I remember one time he said to me, you join us, so you have an ID card there, and, you have a chip, and your chip will say KMA on it. And I said, what does KMA mean? He said, it means kiss my ass. And anybody stops you, a cop or whatever, and you show them your card or your chip, and they'll know to leave you alone, because you're one of us. Why are you fighting for the people for? What is that about? The people are just, they have to be ruled. They have to be, the Constitution, what you're standing for, is only for a few people. It's only a few individuals that can live that way, and we believe that it's best for society to be ruled by an elite people who control everything. And I said, I don't believe that. I believe God put me on this earth to be the best person I could be, and put everybody on this earth to be the best they can be, not to be a slave and a sheep to you and these people. And I don't understand why you want to control everything. What is the need for that, And I asked them, do all the people in the Council of Foreign Relations feel the same way you feel? He said, no, a lot of them think they're doing the right thing. They think that socialism is the best way to go. They think that, that they're doing the right thing. But the people at the top, they all know the truth of what's happening. And that's what it is. So it's compartmentalized within the elite structure as well. Of course it is. I mean, all the people that are in the CFR, was that 2,000-3,000 people? I have to go to, like, Dan Rather. They don't know what's going on. They join the CFR because it's prestigious. They think it's good for business, it's good for this. They don't know what's really happening. The evil that comes out of it, that's emanating out of it. And to me, the biggest evil is what's happening right now, because what happened on 9/11 is a phony, and we've never learned the truth about 9/11. That's the question I wanted to follow up on. He tells you 11 months before there's going to be an event, all this is going to happen. What did you think on the morning of 9/11? Where were you, and did you think about Nick Rockefeller and what he had told you when you saw those towers fall? No, I was actually in Tahiti when 9/11 happened, and I got a call from my son. And my son said, the Twin Towers, they were just attacked, and they were falling down or something. So what are you talking? I was in Tahiti, I was asleep. And he
says, yeah, they were hit by a plane, da, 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 da. And so where I lived, where I was in Tahiti, there was no television. So I had to run around the other side of the island to a hotel where they had, and it was all on television, you know, and that's when I first saw the stuff on TV about it. And I didn't immediately equate it to Nick, you know, but when I realized that we were going to go into Afghanistan, Iraq, and as that developed, I realized what it was. How could there be a war on terror and actually say that we're having a war against terrorism and leave the borders wide open? If you were the president of the United States, or I were the president of the United States, and 9/11 really happened the way they want us to believe it happened, the first thing you would do was shut down the borders so people couldn't get in the country to harm you. But they left the borders wide open because the bankers want the borders open because they want a one world government. They want a North American Union. They don't want borders here. The 9/11 was only a manifestation. It was done to create a fear in the American public, right? So that we will obey what they want us to do. And take Richard Reed, the shoe bomber. Here's a guy who was 6'6", ugly as could be. I heard he smelled. Okay, he sits in coach on a plane, lighting matches to put his shoe on fire, surrounded by people. It's idiotic. If you were going to blow up a plane, you go into the bathroom, you close the door, and you put your shoe on fire. You're not going to sit there surrounded by people lighting matches on a no-smoking flight. They want you to believe this nonsense. It's ridiculous. 7/7's come out now, and the majority of the British people think it's an inside job, and all the evidence points towards it being an inside job. Yeah, I mean, what happened in London? Yes. All this is nonsense. It's just keep people in fear. It's this endless war on terrorism that doesn't really exist, so people will submit to whatever the government wants them to submit to. Searches, check your shoes, have ID cards, put chips in you, you know, where you become servants to the elite. That's what this is all about, you know? Restore America's republic to what it's supposed to be, get the bankers out of our government, get the bankers out of our government. Government should stop borrowing money from the banks. Government should make its own money, restore the republic, individual freedoms. That's what this country's about. And until we do that, we're gonna be slaves. I mean, to me, I see people like Bill O'Reilly on television, right? And I see how much they control the media. Like there's this girl on Bill O'Reilly the other night from an organization saying the world can't wait. And this girl was spot on. Everything she was saying was the truth. And all Bill O'Reilly could do was call her a lunatic. He couldn't challenge the facts. They just call people names. They can't, and until we just find that, look, this world, we're heading into a world of danger, possible nuclear wars, you know, because the banking industry is trying to take over the world. 9/11 is the beginning of the war on terror. That war on terror is leading us into Iraq, which is the next lie. So you had the lie of 9/11, how that happened. Nobody knows how Building 7 came down. Okay, we know 9/11 was a fraud. The American people don't know it, but more and more of them are believing it. Okay, so that was the first lie. Besides the inception, I'm not going back to the inception of the Federal Reserve, that original lie. But 9/11 was the first lie in this present state we're in. 9/11 is the kickoff of the war against the American people and the people of the world. 9/11 was a phony. It's a fraud. It didn't happen the way they told us it happened. Now, because of 9/11, we then had the authority to go into Afghanistan and Iraq. Iraq didn't have weapons of mass destruction. Okay, so that was the next lie. Now they're talking about going into Iran. Now, how would you feel if you were Iran and you had this big, powerful country, America, go into your next door neighbor, take over their oil fields, right? Wouldn't you be worried that what they were going to do to you? Of course you're going to be worried. But the people of America don't think about it from Iran's point of view. They think about it from our point of view. So now we're going to send more troops into Iraq and keep building up because they want Iraq and the Middle East to become part of the New World Order. And Iraq was using, Saddam wanted to start using euros instead of dollars, right? He was messing up their whole consumption. Iran wants to start using euros instead of dollars. They have. Okay? So I'm saying what they're trying to do is preserve their power. And one lie leads to the next lie, leads to the next lie. And until you get to the root cause of 9/11,
which is supposedly the war on terror, will never solve our problems here. Should we send more troops into Iraq? Should we not send more troops into Iraq? Well, the fact is, that it all goes back to this war on terror. Where did 9/11 come from? That's the root cause of everything. And until we have a full investigation, find out why Building 7 fell down, why they shipped all the steel out of America so quickly, from the buildings, why all the things that don't make any sense about 9/11, until we find out why it really happened, we'll never understand why there's a war on terror. And we'll never be able to prove that the war on terror is a phony. Nick and I discussed many things. One of the things we discussed, or he brought up in conversation, was reducing world population, and felt that there were too many people in the world. In a way, I agree, there are too many people in the world, but I don't think I have the authority to say who's going to die and who's not going to die, But they felt that they wanted to reduce world population, and he felt that it should be reduced by half. He even mentioned to me once they were having a real problem trying to solve the Israel-Palestinian problem. And he talked to me once about they were playing with the idea of bringing Israel to Arizona, and taking all the people from Israel and giving everybody $1 million and setting up Israel in the state of Arizona. Unbelievable. To end that problem, because that's a problem that they're not in charge of, in a sense. They're not controlling that problem. They're very arrogant. They can do whatever they want to do. We've given these people the authority to create money out of thin air, and through that device, they control everything. And if you want to win the battle to stop that, you have to deny them the ability to create money. It's only because they can make money that they have all this power. They literally have the money machines. They have the money machines. They can print it. They can do whatever they want to do. They own everything. Aaron, we'd take over pretty quick if we were the guys that issued the money. Everybody had to come give us real assets for the use of this money we just printed up. People. I tell people, why in the world does the American government borrow money from the banks when they have the ability to create it themselves without borrowing it and paying interest on it? Why? And nobody can answer that question. Not one politician ever raises that. Why does the American government borrow money when they can create it without paying interest? Well, we did create it up until 1913. And so people say, well, because if the American government does it, it'll create inflation. That's the answer. I say, well, let's look at it. The American government has the Federal Reserve do it, which creates the same inflation as if they did it. But also with the inflation, now you're getting massive debt. So with the Federal Reserve, you have inflation and debt. Now, if the American government made the money, backed by gold, which limited the amount they could make, you wouldn't have debt and you wouldn't have inflation. What did Rockefeller tell you about the Federal Reserve and their family owning part of it? Well, he said the New York Fed is the main controlling interest of the Federal Reserve System. They control the bulk of it. So the New York Fed is really the Federal Reserve System. Even though there's 12 different banks, it's run by the New York Fed. And the New York Fed is basically the Federal Reserve System. So who's ever running the New York Fed is where, and the families that control it, control the New York Fed. And they're the main engine behind the Federal Reserve System. And that's a wing of the Bank of England. Well, the Bank of England and the Federal Reserve are partners, and the Bank of England is a private bank, and so is the Bundesbank in Germany, and the bank of all the banks of the G8 countries are all private banks. They're private central banks. And look, what happened in Europe? Didn't Europe vote down the European Constitution? Yes. They're still doing it. Didn't they vote down the euro? They're still doing it. They don't care what the people vote. They do whatever they want to do. What we want doesn't matter anymore. It's their agenda, it's their plans that matter. Isn't that prima facie evidence of a tyranny? Well, there's no question we're in tyranny. There's no question we're living in a world where the American citizen is no longer a free individual human being to do the things that they wish to do. We're slaves, and it's getting worse. What do we got to do to bring these people down? In my opinion, you must shut down the Federal Reserve System. And I think that there has to be an uprising. There has to be an uprising. People have to stand up. I can't do it alone. You can't do it alone, Alex.
And we need to get a majority of people, not a majority of people, but... It was 5% won the war against the British, a highly motivated group. But I agree, people have got to get angry first. I mean, not just, we know it's corrupt and that lackadaisical. We got to get pissed. People don't seem to have the courage to do what they have to do, you know? I want to say you've got a lot of courage. Well, thank you. You know, I don't know if I have a lot of courage. I just have I want to thank you for what you're doing for my family. Well, I have a sense of conscience and I have a sense of justice. You know, I get nervous about what I do, but I do it because there's no other choice. You know, I couldn't live with myself if I didn't do it, you know. But the fact of the matter is, I mean, I've ostracized myself pretty much from Hollywood. You know, people are afraid to deal with me in Hollywood a lot because of what I do and the things I say. You know, I don't go along with routines. You know, a lot of people in Hollywood know the truth. They're not willing to stand up and speak about it. You know, and I know many of them have seen my movie, you know, and they know I'm right, and they won't talk about it because everybody's afraid. Everybody's afraid because they think that this money they get, these Federal Reserve notes, are really money, and they think they have a comfortable lifestyle, and they're afraid to change. You know, they're afraid to stand up for what's right. And until people are willing to stand up and have the courage to do what they need to do, it's not going to change. And hopefully, you know, what you're doing, what I'm doing, what other people like us are doing, can affect the change that people will stand up and say, hey, I've had enough. The thing is, we have one advantage. That they need us to cooperate. See, if we don't cooperate with them, they can't win. And so they always need our cooperation to go along with their programs. So they try to sell us. Right. They try to sell us. Democracy, this majority says this, believe in this, do that. The war on terror, you know, we got to be scared. You know, they're always trying to do things to sell us so that we'll go along with them. And once we learn not to cooperate with them, then we win the game. And that's the point. Don't cooperate with them. Don't go along with the program anymore. Stop it. Join forces. You and I should run for president and vice president and take over this country and bring freedom back to this country. You know, that's what it takes. Two people like you and I, statesmen who believe in freedom, who believe in Thomas Jefferson and the Constitution and the founding fathers to make this country whole again. Because right now it's in the grip of the evil ones, you know? And the only way to stop that is for good men to stand up. What Edmund Burke said, evil can only thrive when good men do nothing. Yes. Right? We got to do something. En dat is het natuurlijk. En dat blijft het altijd. Is wat hij ook zegt van wanneer houdt dit nou eens op? Ja, we moeten meedoen. En als we stoppen met meedoen, dan houdt het op en snel ook. Het was hetzelfde met Kiona. Mensen vroegen altijd bij hoe lang gaat dit duren? Ja, totdat wij zeggen genoeg is genoeg. We doen niet meer mee. En dat duurde vrij lang. Maar het gebeurde toch. Dus dat is het. Aaron Russo overleden 2 jaar na dit interview. Dus dat is ook vrij snel. In 2007. Maar een paar dingen er nog even uithalen van wat ik heel opvallend vind. Is natuurlijk, hij hamert natuurlijk erg op dat 11 september. Dat niet klopte. Dat verhaal niet klopte. En wat is er daadwerkelijk gebeurd? Daar moet een onderzoek naar gedaan worden. Want alleen dan wordt ook die war on terror exposed. En dat soort dingen. Nou leven we in 2023. Er is nog nooit een onderzoek gedaan naar wat er echt gebeurd is die dag. Waar hij hierop vroeg. En dat is hetzelfde wat ze nu natuurlijk proberen met Kiona. Om ervoor te zorgen dat er nooit een echt onderzoek van waar komt het nou vandaan? Hoe erg was het? Hoe is het nou ingebracht? En steeds raak je verder en verder verwijderd van het moment van de gebeurtenis. Van het event. En mensen willen ook altijd gewoon graag door. En mensen willen het gewoon vergeten. En het ding is zo belangrijk om weer altijd terug te gaan naar die punten. Om helder te blijven zien van wat er daadwerkelijk gebeurt op dit moment. En wat er gebeurd is. En dat niet klopt. En dan ben je ook weer beter voorbereid van als ze weer met iets komen. En ik vind het ook wel een mooie dat zij dus als het ware, hij noemt dat een KMA-chip. Dus die gasten hebben een Kiss My Ass badge, als het ware. Dus als zij worden aangehouden door de politie, als er iets aan de hand is, iets naars, ze laten alleen maar zien Kiss My Ass en ze komen overal mee weg. En daarom worden deze mensen ook nooit echt vervolgd. En nooit.
Zij zijn in totale controle van het systeem. Kiss my ass. En dat was dan ook mijn derde punt. Dat als mensen vragen van... maar waarom klappen niet meer mensen uit de school? Kijk eens eventjes heel kritisch naar jezelf. Of stel jezelf deze vraag eens. Als jou geboden wordt wat Aaron Russo geboden werd. Kom nou in de club. Je krijgt zo'n kiss my ass pasje als het ware. Ze kunnen je nooit meer raken. Je bent compleet beschermd. You're one of us. Je komt in al die... we brengen je overal binnen. Big business opportunities. Je mag op de Council for Foreign Relations, heel prestigieus, in New York. Daar mag je deelnemen. Daar voegen we je toe. Stel jezelf de kritische vraag. Hoeveel mensen zeggen daar nee tegen? Hoeveel mensen zeggen nee tegen een kiss my ass pasje? Ja, ik ben hetzelfde als Aaron Russo. Vrijheid en ik geloof niet in slavernij. Ik vind het verschrikkelijk allemaal. Die gasten, ik wil er niet bij horen. Ik zal me er nooit gelukkig in voelen. Maar hoeveel mensen zouden er toch niet voor gaan? En die klappen dan ook niet uit de school. En ik vind het ook wel, dus ze hebben het vaak over die Council of Foreign Relations. Dat is eigenlijk vrij onbekend in Nederland, maar eigenlijk ook weer gewoon wereldwijd. Niemand weet wat die gasten doen. Maar dat hebben die grote industriële gasten, de krachten, hebben dat opgezet volgens mij ergens in de jaren 30 of zoiets. Ik weet niet precies, maar zo rond die tijd. De Council of Foreign Relations, die heeft uiteindelijk, de Rockefellers hebben dat allemaal overgenomen. En dat is waar... Het is een carousel van mensen die uiteindelijk in de overheid belanden op belangrijke posities. En als ze ergens goed hun baantje gedaan hebben, dan komen ze op de Council of Foreign Relations. Dat is waar op de topplekken, dat zegt hij ook zo goed, er zijn 3000 leden van de Council of Foreign Relations. Maar natuurlijk alleen de top weet wat hier echt aan de gang is. Alleen de top. Maar heel veel mensen die denken van, oh, prestigieus. Ik ben op de Council of Foreign Relations. Oh, wat fantastisch allemaal. Heel veel journalisten die worden daar ook voor uitgenodigd. Dus die zijn natuurlijk ook dan in de pocket. En die vinden het allemaal prachtig. Maar de Council of Foreign Relations. Nee, het is maar een praatgroepje. Ja. Maar net zoals met Klaus en Davos. Op het topniveau wordt alles natuurlijk gewoon besloten. En als je ziet in de Council of Foreign Relations, bijvoorbeeld Larry Fink, de baas van BlackRock, die alle businesses in handen hebben. En die er ook voor zorgen dat we nu alleen maar transgenders in commercials zien. En die dwingen namens adverteerders precies af wat de content moet zijn. Larry Fink van BlackRock, die zit dus gewoon hoog in het bestuur van de Council of Foreign Relations. En hij zit in het hoogste bestuur van de World Economic Forum. Larry Fink staat op de website. Je ziet de foto's nu in beeld. En zo zie je maar, het is één groot clubje. En er zit er natuurlijk altijd nog een laag daarboven. Zoals boven Larry Fink, die daadwerkelijk aan de touwtjes trekt. En de Council of Foreign Relationship, dat is waar de buitenlandpolitiek van Amerika al zo lang besloten wordt. Het is daar, het is niet het ministerie van Buitenlandse Zaken in Amerika. Nee, het is daar. Daar gebeurt het en daar zitten de echte spelers. En die bepalen natuurlijk het buitenlandse beleid van Amerika. En dan natuurlijk ook meteen de NATO erbij. Want de NATO is gewoon Amerika. Maar het begint daar. En hoeveel mensen weten dat ze daar zitten? Dat het zo werkt. En heel goed dat Aaron Russo dit zo allemaal zo overduidelijk en heel mooi verteld heeft. En ter nagedachtenis van Aaron Russo hebben we dit uitgezonden. En overigens het interview dat je hoorde. Ik zeg het nu pas. Dat werd gedaan door, inderdaad, Alex Jones. Dan zie je ook hoe lang Alex Jones er al mee bezig is. En wel begrijpelijk dat hij af en toe uit de bocht vliegt als je al zo lang hier onderzoek naar doet. En dan word je op een gegeven moment natuurlijk ook, dan zie je het misschien ook niet meer zo zitten. Maar je ziet, Alex Jones heeft echt gedegen onderzoek gedaan. Die weet echt waar hij het over heeft op heel veel vlakken. Wauw. Ik vind het toch altijd weer, ook weer, zoals jullie ook zo zijn, een confrontatie met hoe het gewoon echt in elkaar zit, hoe het gewoon echt werkt. En het is ook zo logisch, want je ziet het gewoon voor je neus. Je ziet het gewoon echt in real time, zie je het gewoon afspelen. En het gaat maar door. Nog een klein stukje van Dr. Lawrence Dunegan, had ik al beloofd. Dat is dus, het is slechte kwaliteit.
Maar dat maakt het ook wel vrij bijzonder. Want ja, dit zijn natuurlijk niet content die overal te vinden is. Of die ze ook willen dat zoveel mogelijk mensen horen. Maar Dr. Lawrence Dunegan die heeft dus in 1989 gedocumenteerd wat hij gehoord heeft in 1969 van Dr. Richard Day. Een insider van deze griezels ook. En hij heeft daarna, na 1989, wij denken dat het ongeveer hetzelfde jaar is, of het jaar daarna, een interview gedaan met iemand. En dat is Randy Engel. En ik wil er toch een paar korte dingetjes nog even uithalen, want dat is wel interessant. Dat een van de dingen is ook wat daar bij Richard Day, wat gewoon echt het doel was. Mensen van een bepaalde leeftijd kun je niet meer veranderen. Dus je moet op de jeugd focussen. The emphasis on youth. This was stated explicitly. People beyond a certain age, they're set in their ways. You're not going to change them. They have values. They're going to stick to them. But you get to the youth when they're young, they're pliable. You move them in the direction you want them to go. So this is absolutely correct. They're targeting the young. They figure. You old fellows that don't see it our way, you're going to be dying off, or when the time comes, we're going to get rid of you. But it's the youngsters we have to mold in the impression we want. Yeah, right. Which is common sense. I think most totalitarians have. Now, there's something about the homosexuality, I think. Ja, dus even de eerste, dat is zo duidelijk. En dat zegt Nick Rockefeller dus ook tegen Aaron Russo. We moeten de kinderen, als ze jong zijn, en dat is goed. En dat is ook de reden waarom we wilden dat die familieunit zeg maar uit elkaar ging. En dat vrouwen gingen werken. Ten eerste 50% van de bevolking kunnen we nu belasting laten betalen. Extra, vrouwen. Maar nog belangrijker, kunnen we de kinderen in school veel beter indoctrineren. Het is allemaal het plan. En dit is dus uit 1969 komt deze informatie. Het is echt focus op de jeugd. Je moet je kinderen in de gaten houden. Wat is dat toch ongelooflijk. En nu gaat het even over homoseksualiteit. Expand on. I don't think this came out of the original paper, but there was, first of all, we're going to promote homosexuality, and secondly, we recognize that it's bizarre, abnormal behavior. But this is another element in the law of the jungle, because people who are stupid enough to go along with this aren't fit to inhabit the planet, and they'll go by the wayside. I'm not stating this precisely the way he said it, but it wasn't too far from there where there was some mention of diseases being created. And when I remember the one statement and remember the other statement, I believe that AIDS is a disease which has been created in the laboratory. And I think one purpose that AIDS serves is to get rid of the people who are so stupid as to go along with our pro-homosexual program. Let them wipe themselves out. Another theme. Dus dat is ook zo'n ding over homoseksualiteit, maar het geldt voor meer dingen. Is dat, kijk, dus van de ene op het andere moment, en daar gaan ze het zo ook over hebben, is er een moment gekomen, nou is het oké. Dus het was eerst, mocht het niet, was slecht. En dan wordt er besloten, oké, het is wel oké om homoseksueel te zijn. Nou, dat is het natuurlijk, maar het wordt ergens een keer besloten dat het opeens kan. En mag. En dan wordt het gebracht met van het is voor de vrijheid van mensen en voor de vrijheid van mensen hun gevoelens. En dan kunnen mensen zichzelf zijn. Wordt heel mooi gepackaged. Maar daadwerkelijk de reden waarom ze het vrij en normaal maken, of dat ze toestaan, is om iets anders voor elkaar te krijgen. Dus dat wordt dan gewoon ook hier gezegd dat homoseksualiteit moet gepromoot worden. Want dan komen er minder kinderen op deze planeet. En de man-vrouw situatie wordt weer verstoord. Dus het is eigenlijk alleen maar een positief ding. En ik vind dit hetzelfde wat je zo vaak ziet ook tegenwoordig. Nog steeds, anno 2023. Zie je klagende mensen uit die A, B, C, D tot en met Z community. Van er is niet genoeg inclusiveness en we worden zo tegengewerkt. En dat komt door de blanke heteroseksueel of dat komt door de heteroseksuele of dat soort dingen. En dan zie je dus dat het ook als werking heeft. Het eerste zeg je mensen van oké, prima, het is vrij en de gevoelens en dit is voor jou en dit is goed. Terwijl de agenda erachter donkerder is dan wat dan ook. Maar tegelijkertijd creëert het niet in een maatschappij dat die groep die dan bevrijd is, dan zijn ze in eerste instantie misschien blij, maar dan is het
nooit genoeg. En dan gaat toch mensen worden weer tegen elkaar uitgespeeld. Van ja, het komt door de blanke heteroseksueel. Dat dit niet, dat zus niet, dat zo niet. En hetzelfde geldt met immigratie. Dat als zeg maar immigratie in een land wordt toegestaan. En het wordt natuurlijk bewust gedaan om een land te veranderen en te verstoren. Nou, dat voelt de lokale bevolking, hè? Die voelt dat natuurlijk, dat hier iets aan de hand is. Die raakt geïrriteerd. Dan raakt de immigrant, die ook maar gewoon gekomen is, die raakt dan ook geïrriteerd en boos. En waarom word ik niet geaccepteerd? En dan wordt daar ook weer gestreden tegen elkaar. Dus iedereen blijft maar tegen elkaar strijden. En die gasten zitten op de achtergrond en die laten het zo allemaal gebeuren. Verdeel en heers. En dit is weer een van de dingen. Want kijk, ik neem het de immigrant niet kwalijk dat hij zich zo voelt. Want die komt ook maar en die wordt uitgenodigd als het ware. Ik neem het de lokale bevolking niet kwalijk. Want die wordt verstoord. Maar tegelijkertijd, het gebeurt allebei tegelijkertijd. Ik neem het ook de homoseksueel niet kwalijk. Dat ze vinden dat er nog niet genoeg acceptatie is. Maar ik neem ook de heteroseksueel die ook zegt van ja, hallo, het is, de meerderheid is man, vrouw. Het ding is, we worden zo tegen elkaar uitgespeeld. En dit houdt pas op als we zien dat we echt allemaal in hetzelfde schuitje zitten. We hebben allemaal te maken met dezelfde gasten die ons eronder willen krijgen. En pas als we dat gaan zien, dan houdt het ook meteen op. Want tot die tijd, het is zo dom. We moeten zien dat we allemaal dezelfde vijand hebben. Dat hebben we met z'n allen gemeen. Hebben we met z'n allen gemeen. En het is zo duidelijk te zien. We worden tegen elkaar opgehitst, tegen elkaar opgezet. Het is niemands schuld, het is niemands fout. Maar we gaan erin mee, want we doorprikken één ding niet. En dat is dat we dezelfde vijand hebben. En we hebben dezelfde strijd. En nu over het veranderen van woorden en wat je daarmee kan doen en het spelen voor God wat deze gasten hebben. The notion of God is eternal and the teachings of Jesus Christ is eternal and therefore the teachings of the church is eternal. Depends on the authority of God and God brings about change in God's way. What this boils down to me is these people say, no, we take the place of God. We establish what will change and what will not change. So if we say homosexuality or anything is moral today, wasn't yesterday, but it is today, we have said so, therefore it's moral. And we can change tomorrow. We can make it immoral again tomorrow. And this is the usurpation of the role of God to define beyond what the ordinary person is supposed to believe. So the idea is that if everybody's used to change, most people aren't going to ask, well, who has decided what should be changed and how it should be changed? Most people just go along with it like hemlines and shoe styles and that sort of thing. So it is a usurpation of the role of God. And if you read the Humanist Manifesto, and somewhere early in the introductory part of it, they say human intellect is the highest good. Well, to any human being, what you call the highest good, that's your God. So to these people, human intellect, being the highest good, is God. And where does human intellect reside? Well, in the brain of one or more human beings. So these people, in effect, I don't think they would be so candid as to say so, but whether they know it or not, what they're saying is, I am God, we are God, because we decide what is moral today, what is moral tomorrow, what's going to be moral next year. We determine change. Because words carry meaning. There's the dictionary definition, but I think we all know certain words carry meaning that is a little bit hard to put into words. But they carry meaning. So yes, that's controlling the language. You think in your language, you think yourself in English or Spanish or whatever languages you're familiar with, but when you think, you talk to yourself, and you talk to yourself in words, just the way you talk to other people. That's right. And if you control the language with which one person speaks to himself or one person speaks to another,
You've gone a long way toward controlling what that person is able, what he's capable of thinking. And that has both an inclusionary and an exclusionary component to it. You set the tone with... Take the word gay, for example. Take the word gay. Now, they probably had a committee working for months to pick out which word they were going to use. And gay carries a connotation which, first of all, is inaccurate. Most homosexuals are not at all gay. They tend to be pretty unhappy people. Yes. Despite all the publicity telling them that they can and should feel comfortable what they're doing, most of them deep down inside don't accept have a conscience which says otherwise. Yeah. And homophobia is another. Sex education is not education. That's right. It's conditioning, and we should never use the term sex education. It's a misnomer. If they control the vocabulary, then they control the way we can think and the way we can express ideas among ourselves and to anybody. En dit is een heel interessant punt. 2 dingen. Dat het veranderen van taal, dat is ook zoiets wat ons maar overkomt. Hè? Opeens een bombardement. En wij denken dat het spontaan gebeurd is. Homoseksualiteit, dus dat heeft het woord gay gekregen. Maar gay is het Engelse woord voor vrolijk. En vrolijk? Dus het is eigenlijk zo, als je gay bent, dan zou je Nederlands moeten zeggen, ik ben vrolijk. Maar het is natuurlijk vrij raar. Maar dat vrolijk heeft natuurlijk een bepaald imago en een bepaald gevoel krijg je daarbij. Maar je verandert de taal en je verandert gewoon daarmee ook weer een perceptie van iets. En wie verandert dat dan? Wij denken dat dit zomaar gebeurt, dat het spontaan ontstaat. Oh, dat is wel blijven hangen. Nee, dat wordt echt ingebracht. Daar wordt over nagedacht. En breng het zo erin. En dan gaan de mensen zo erachteraan lopen. En die gaan daar dan zo in mee. Want wat deze mensen dus allemaal gemeen hebben. En dat komt hier ook goed naar uit. En dit is de laatste soundbite. Is dat zij spelen voor God. En ze noemen zichzelf... Zoals Nick Rockefeller zegt van ja, weet je, er moet gewoon, mensen zijn gewoon dom, schapen. En die moeten gewoon aangestuurd worden door een bijzondere groep mensen, de elite. Met andere woorden, er is niks groters dan dat zij zijn. En als ik 1 ding kan analyseren over de grootste zwakte van deze griezels, dan is het dat. Want dat is namelijk een enorme zelfoverschatting. Dat je groter bent dan God. Dat er niks groters is dan wat jij kan bedenken. En ik weet dat heel veel mensen zijn helemaal meegegaan. En die zitten vast in hun hoofd. Die kunnen niet indenken dat er iets groters is dan zijzelf. En dat zie je heel erg in de klimaatbeweging. Dat mensen daadwerkelijk denken van wat ik hier aan het doen ben, dat beïnvloedt dit enorme grote geheel, waar ik zo'n minuscuul onderdeeltje van ben. Nog niet eens een zandkorrel, niet eens een miljardste van een zandkorrel ben je als je kijkt hoe groot het allemaal is. Maar wij zijn dat aan het doen. Het is een zelfoverschatting. Het is ego, het is het menselijk ego en het is het vastzitten in je hoofd en denken dat alles wat er gebeurt en alles te controleren is en alles te begrijpen is met wat hier gebeurt. Terwijl dit maar zo weinig vertelt over de echte waarheid. Dit is zo insignificant en dit is zo beperkt. En als je niet ziet dat we onderdeel zijn van iets groters, als je niet al die componenten bij elkaar zet, al die onderdelen van het menselijk bestaan, als je dat niet begrijpt. En maar vooral als je niet overgeeft dat er iets groters is dan wat jij kan bedenken, en dat je vast blijft zitten in het ego, dan ben je zo makkelijk te sturen. Want je gooit er wat in, met wat manipulatie. En als een computer, je hoeft niet eens een chip te hebben. Je bent al voorgeprogrammeerd. Je drukt op enter en je gaat lopen. Maar het is voornamelijk de zwakte ook van die griezels. Dat zij ook denken dat zij groter zijn dan wat. En het is ook, ik heb ook altijd het idee dat deze mensen worden ook zo oud, omdat ze natuurlijk andere medicijnen hebben. Maar ze zijn ook zo bang voor de dood. Ze hebben helemaal niet dat begrip van als ze uit deze wereld zijn waar ze dan zo'n controle over hebben. Maar ook nooit helemaal. Hè. Ze moeten altijd meer. Als ze dan
doodgaan of zo. Ze hebben daar geen concept van. Want ze begrijpen niet het geheel. En de tijdelijke menselijke beleving, tijdelijke bewustzijn wat we hier hebben. Zo denken ze niet. Dus ze zitten ook enorm gevangen, deze griezels. En dat is ook waarom ze niet zullen slagen in wat ze uiteindelijk voor elkaar willen krijgen. Want deze mensen slagen nooit in wat ze voor elkaar willen krijgen. Ze komen wel steeds verder. En ze richten een enorme hoop schade aan. Maar het gaat ze uiteindelijk niet lukken. Door die zelfoverschatting. Dit was de speciale uitzending van vandaag. Weer heel veel informatie. Ik moet dit ook altijd even verwerken. Zo. Ik denk dat het bij jullie ook zo is. Om weer even geconfronteerd te worden met hoe belachelijk we in de maling genomen worden en misleid worden. En hoe gevaarlijk dat spel ook is. Maar laten we niet bang zijn. Als je waardeert dat je dit allemaal gehoord hebt, wil ik je vragen om ons financieel te steunen. Een donatie te doen. Omdat dat de enige manier is waarop we dit in de vrije media kunnen doen. Met eigen websites, eigen servers. Anders kan je dit soort informatie niet delen. Waar vind je het ergens anders? Waar vind je dat nou ergens anders dit? Ga naar Jensen.nl, daar zie je dat je het kan, hoe je dat kan doen. En wij danken jullie enorm voor jullie steun. Dat we zover al gekomen zijn. Meer dan 3 jaar zijn we al zo bezig. En we willen en gaan door. Met het stoppen van de leugens, het exposen van de leugens. En gewoon tegengas geven. Want wij gaan niet mee. En die plannen van die griezels, die mogen nooit uitkomen. De media toont zijn ware gezicht. Maar Robert Jensen buigt voor niemand. Steun het echte geluid via Jensen.nl en wees onderdeel van de vooruitgang. Ik zeg ook altijd van, ik ga hiermee door tot de dag dat ik sterf. Of dat de schoen van de militair in mijn nek staat. De belangrijkste les die we de afgelopen jaren hebben geleerd is dat we vrijheid niet voor lief moeten nemen. Maar dat geldt voor meer dingen. Er zijn heel veel mensen die denken dat bijvoorbeeld de Jensen show, waar ze altijd naar kijken, dat dat altijd zal blijven. Dat dat er gewoon is. Dat het een vanzelfsprekendheid is. En dat is het niet. Wij hebben jullie steun keihard nodig. Jullie weten het, we doen het niet met subsidie van de overheid. We willen juist kritisch zijn op de overheid. En niemand in de mainstream media kan het meer zijn. Wij wel. Hier, de jongen. Iedere Nederlander eens per maand testen op corona. Iedere Nederlander minstens eens per maand een coronatest. Ook als er geen klachten zijn. Iedere Nederlander, 17,3 miljoen. Why don't you just go fuck yourself? We willen niks te maken hebben met adverteerders, grote bedrijven, want we weten, de kern is dat het kwaad. Moderna is not a real company. It is a shell company for the US military and intelligence agencies. Nogmaals, neem het niet voor lief dat wij hier altijd zijn. Dat is echt niet zo. Het leger. Oh jongens, daar zijn ze weer. Zijn ze weer Jensen.nl in de gaten aan het houden. We kunnen het alleen maar doen dankzij jullie. Als jullie blijven waarderen wat we hier aan het doen zijn, gaan wij door. Wij geloven hier bij de Jensen Show echt dat onze beste tijden nog voor ons liggen. En daar zijn we bereid voor te vechten, maar we nemen niet voor lief hoe hard het gevecht is en hoe moeilijk het is. Ga naar Jensen.nl, steun ons en red het vrije woord. Het vrije geluid laat zich niet censureren.